Hey, hallo en welkom bij de livestream van vanavond. We zijn vandaag weer terug op het internet. Hey, leuk jou te zien, want ik zie jullie absoluut. Ik kan jullie echt allemaal face-to-face zien natuurlijk. Nee, dat is niet waar. Hey, welkom. Leuk dat je er bent. Ik hoop dat jullie genoten hebben van de sneeuw. Ik weet niet wat ik anders moet zeggen. Ik hoop dat jullie genoten hebben van de sneeuw. Ik heb namelijk, ik in ieder geval wel, zoals eerder zou zeggen. Nee, ik heb behoorlijk genoten van de sneeuw. Ik heb even een beetje, een break kan ik niet echt noemen. Maar ik heb vooral gewoon even een tijdje niet achter mijn computer gezeten. En met een tijdje bedoel ik 2-3 dagen. Maar met 2-3 dagen vind ik toch wel best wel even lekker. Even een beetje in de sneeuw, een beetje op de bank te hangen, serie kijken. Meer kan je ook niet echt doen, hè. Maar ik vond het wel lekker. In ieder geval, hey jongens, welkom. Leuk dat jullie allemaal zijn. We gaan vandaag, het programma voor vanavond is Roerveen. Ik dacht, weet je wat, we gaan dus gek doen. Altijd dat andere, komt altijd dat Minecraft en Roblox en FIFA en zo op mijn Fortnite. Ik weet, jullie kennen mij een echte Fortnite YouTuber. Ik dacht, ik ga een keer wat anders doen, namelijk GTA. Ik dacht, weet je, kan geen kwaad als ik een keer wat anders doe. En ik ben absoluut niet mijn tijd nu aan het rekken, zodat ik mijn GTA kan updaten en 5M kan opstarten of zo. Nee, ik dacht, ik weet je wat, ik ga gewoon leuk met jullie praten, want dat wil ik ook wel eens een keertje doen, hè, in plaats van de tijd te rekken, zodat ik rustig aan mijn 5M kan opstarten, mijn GTA nog even snel kan updaten en de server even kan zien. Nee joh, ik zit al lang in de server toch, ik ben niet op dit moment, op dit specifieke moment, ben ik niet aan het joinen. Dat is niet waar. Dat was niet het intro-schermpje wat je juist hoorde. Nee, dat hoorde jij niet, oké? Okay? Nee, we zijn de game aan het opstarten, jongens. Ik zal even voor jullie de game zelfs op beeld brengen. Ik moest blijkbaar nog mijn GTA, moest ik even updaten en zo. Kijk, en daar hebben we hem. We hebben een muziekje en al. Maar dat is copyright, dus dat een probleem niet opgelost. Hé, hey, ik zie Justin ook in de chat. Ik zie Rini in de chat. Rini zit overigens naast me, dus ze zwaait soort van, maar dat kunnen jullie natuurlijk niet zien. Zwaai even alleen met je hand in beeld. Gewoon even zwaaien, dat je er bent. Of je ijsje laten zien, dat mag ook. Kunnen mensen jouw likafdrukken zien? Nee. Op het ijsje? Je hand dan, even zwaaien. Kijk, René is er weer. Hallo, kijk, en dit is niet mijn hand. Oh, nu, het leek net of het mijn hand was. Kijk, zie je? En de andere is hier. We zijn van, wat is dit ook weer voor zijn? Weet ik veel, aliens. Aliens, jongens, we zijn part of the conspiracy. En wat een donatie. We hadden ook een lidmaatschap gekregen, zag ik. Hey, Marcus van Plakkers. Wanneer komen je merch? Zegt ik krijg echt een broed hier. Ik weet niet waarom, het is zo'n simpele naam. Woutetvl. Hoe spreek ik dat verkeerd uit? Huh? Woutetvl? Hoe spreek ik dat verkeerd? Dat is zo simpel. Donatie, dankjewel voor de 3 euro donatie. Ja, die naam, hoe spreek je dat uit? Woutetvl. Woutetvl. Mijn zus is achternaam. Ja, weet ik, maar ik had veel te veel moeite terwijl het helemaal nergens voor nodig was. Kijk, jongens, het is mijn nieuwe skin. Kijk, hij was even onzichtbaar. Nee, dankjewel voor de 3 euro donatie, want ik zou. En wanneer mijn merch komt, geen flauw idee. Hey, ik heb er überhaupt nog niet eens over nagedacht. Ik heb er een beetje over nagedacht, maar niet in de serieuze manier van. Hé, hey, ik moet echt merch gaan krijgen. En waarom lag ik voor mijn gevoel? Ik lag niet. Ofwel, nee, ik lag niet. Daarna nog van Blackbird, 3 euro, Marcus, let's pomp een nice stream. Nee, dat komt goed, die gaan we pompen. Die gaan we helemaal speciaal voor jou pompen. Maar we hadden ook een lidmaatschap. Maar die krijg ik dan weer niet te zien. Als in, hoezo krijg ik die nou weer niet te zien? Sponsors, die hoor ik toch ook gewoon te zien, of niet? Hè? Refresh. Ja, kijk, sponsors zie ik nu ook, jongens. Die kan ik ook nog af. En Andries6 is een nieuw sub. Andries6, dikke shout aan jou. Dankjewel voor het sponsor worden. Ik kan helaas niet zien wat voor sponsor je bent. Maar dat maakt in principe niet uit. Hè. Sponsors zijn de sponsors zijn. Volgens mij lijk ik niet, jongens. Dat zal wel. Ik heb geen idee. Voor mijn gevoel lijk ik een beetje. Maar dat zal wel niet. Willem! Oh nee. Hey. Oh nee. Hey Willem. Jezus. Hallo. Hoe is het met je? Sorry, mijn hele stem is gelijk van trap, man, dat je zo schreeuwde. Holy shit. Nou, zijn stem niet meer. Nee, jouw stem klinkt goed. Hoezo? Ja. Vond je vorige stem wel leuk, oprecht. Wat? Hey. Hou je mond. Nee, dat hoort hem niet. Dat hoort hem niet. Zo, mijn stem is gelijk helemaal schoon. Ja. Hoe doe jij dat? Ja, gewoon. Aard van het beestje. Aard van het beestje. Hey, hoe is het, Willem? Wat ben je doen? Eigenlijk best goed. Willem is even aan het praten over een hele mooie McLaren B1 2013 variant. 2013, wel een beetje oud. Ja. Van wie is hij? Van mij. Deze knaap. Van jou? En je wil hem overkopen of zo? Ja.
Nou, ik denk dat Willem het geld daarvoor heeft. Nee, dat denk ik niet. Nou, Willem op zich, als hij alles verkoopt wat hij heeft. Ja, die bouw ik ja, die? Hoe duur is Willem deze? Willem heeft al een nieuwe bolide. Echt? Dat. Ja, dat is eigenlijk net gekocht. Maar wat is, hoe duur is deze? 1,1 miljoen. Willem, je hebt het geld niet. Kom, we gaan. Ja, precies. Nee, maar Willem heeft een nieuwe bolide. Wil je hem zien? Wat is een bolide? Een auto, een bolide. Ja, okay. Maar deze klinkt gewoon beter. Wat? Nou, dit is geen auto, meneer. Dit is een winkelkar. Ja, mijn bar. Dat klinkt wel goed, Willem, moet ik zeggen. Ik klinkt oprecht goed. Want jij wist niet welke sneller was oprecht. Heeft dit ding nog pk's om te gaan? Hij probeert het hier. Hij gaat heel langzaam. Ja, hier, harder kan hij niet. Ja, oké, Willem, pak hem. Ja, pak je ding maar. Yep. Yo. Ik denk dat deze ook wel wat mooier is. Hij is wel iets duurder. Willem! Ja, ik hou deze wel. Willem! Willem! Hallo. Nee. Ja, ik ben al uit. Wow, ik dacht even dat dit ook Willem was. Wat de oh mijn god. Oh! Oh, reis door! Reis door! Ja. Huh, maar wat voor soort... Wat is dit? Mercedes of zo? Ja, S65. Is dit die ene die ik bijna van meest had overgekocht? Wat als ze ook had gekocht? Zullen we hem eigenlijk samen met jou gaan tunen? Voor een kleurtje. Voor een kleurtje. Ja. Ja, sure, prima. Hè? Weet je wat? Ja, prima. Ik ga je slechte hulp geven. Slechte invloed ga ik voor je zijn. Dat is niet erg. Dan gaat Willem eerst even pinnen. Ik ga een slechte invloed. Je kan je pinnen. Ja, weet Willem. Ja, prima. Oh, snift. Even kijken. Wagen om die auto te stelen, ouwe. Nee, grapje, grapje. Ik ben zo alweer van stoel. We hadden nog een donatie van Wouter. Wouter. Oh, was een typfoutje. Het was gewoon Wouter VL. Waarschijnlijk staat VL voor achteraan. Vlierman of zo. Geen idee met de V. Sorry, was typfout. Dank je voor de 3 euro. Na de mas met 5 euro. Wat vind jij mooi? Jou. Bro. No, homo. ik wacht even. Ik moet even wat in mijn hoofd voorlezen voor mensen. Oké. Okay. Mijn uitkering. Mas, 5 Hallo euro. Hallo mensen, bedankt voor de uitkering. Groet Willem. Groet Willem. Mas met 5 euro, geef Willem een kopstoot. Oké, Willem, ik moet je zo meteen wat geven. Oké. Komt goed. Dankjewel voor 5 euro, gaat het goed komen. Gamers aan de gang met de 3 euro. Abonneer op Gamers aan de gang bij 420 subs, 10 euro giveaway. Hey, dat vind ik een hele goeie. Als je 420 haalt, dan krijg je een zieke 10 euro giveaway. Dankjewel man voor de 3 euro. En ik shout-out naar jou, slash jullie. Wat is dat, gamers? Rodney. Met de 5 euro komt hij hoor, een rijmpje. Roos zijn rood, buiten is ze vorst. Bij Willem zit de tonkenboon in de haar op zijn vorst. Ah, gadverdamme. Wie is het dan? Dit is politieagent Harold. Die ken je toch wel? Ja, Harold. Harold de agent, die wordt echt chagrijnig als hij nu niet doorrijdt. Ja, heel erg snel doorrijden. Meneer, meneer de agent. U moet die... Oh, hoort het niet. Oh, pas op, joh, gek! Yo, meneer man, de agent, hem niet aan. Kunt u een boete geven aan Willem? Hij heeft tonkenbonen in zijn borst. Borsthaar. Hij heeft tonkenbonen in zijn borsthaar en stinkt. Ah, flikker op, man. Is dit letterlijk wat je moest zeggen? Nee, ik moest het geven. Dat was wat anders. En dan een 5 euro donatie van dinges. Willem! Ja, dat vind ik heel goed. Dankjewel voor de 5 euro donatie. Ja, dat geef ik je zo. Rustig aan. Dankjewel voor de 5 euro donatie. En inderdaad, hé. Nee, niet op die manier. Waarom moet het altijd een mes zijn of zo? Ja. Dat jij je vuurwapen nooit gebruikt. Oh, ja toch. Ja toch, je stapt in feite, dan kan ik het je even geven. Oké. Okay. Weet je dat het echt een anticlimax gaat zijn? Het is eigenlijk helemaal niet zo heel grappig, besef ik nu. Maar hè, het moet. Zo moet. Ik krijg er geld voor. Tonk! Hier. Kut Willem jongen. Kut Willem jongen. Hier, Willem jongen. Duidelijk. Nee, oké, we gaan je auto pimpen. Oh, precies. Wat? Hier, daar ben jij toch niet knock-out, ja, maar niet dood aan. Hey, dat is best iedereen, slecht gedaan. Heel veel groetjes aan thuis. Maar, ja, dag. Dat weet je niet. Heel veel groetjes aan thuis. Heel veel groetjes aan thuis. Doei plakkers. Hij gaat ook gewoon echt weg. Hij gaat ook gewoon echt gone. Werd hij op terug? Werd die deur gaat zo meteen weer open? Die deur gaat open. Hij gaat niet echt gone. Dat geloof ik niet. Ja, daar heb je hem alweer. Daar heb je hem alweer. Kut Willem, jongen. Goeiedag, ambulance Roeveen. Maar wij kunnen u helpen. Ja, ik had een of ander, ik weet het niet. Lul in mijn nek of zo. Nou, wacht, dat was jij. Dat ik een lul zijn geweest.
Gast, er moet even voor de goden, zeg maar. Kijk, dat je bewusteloos raakt is logisch, maar dan ga je niet aan dood, volgens mij. Een klap in je nek. Lijkt me toch? Hoezo ga je aan dood? Ja, klein drukje dat Willem heeft ontdekt. Je raakt bewusteloos, maar dood. Maar ja, dat is, dat weet ik niet. Geen idee. Boeien. Boeien. Oké, maar wat is een leuk kleurtje? Zalm. Zalm? Zalm. Duidelijk. Dan gaan we zalm kleuren. Zalm kleuren. Doe de groeten aan Willem van Keanu. €3. Hey Willem, groeten van Keanu. Hallo Keanu, groetjes terug. Nee, Keanu. Keanu. Zo. Kia straks. Kia zometeen. Kia zometeen. Dankjewel Kia zometeen. Nee, Keanu voor de €3 naar het en de groetjes omspuiten. Terug. Omspuiten. Primaire kleur. Omspuiten. Standaard mat zwart. Ja. Nee, zwart met een zalmkleurtje eroverheen. Ja, what the fuck is een zalm? Doe, nee, wit met een zalmkleurtje. En wat is een zalmkleurtje? Die staat volgens mij bij paars. Of bij rood. Of roze. Maar herkent hem, als je hem ziet, herken je hem. Het is zalm. Een exotisch zalm parlemoertje. Ja, zalm. Zalm. What the fuck is zalm, gozer? Oprecht, je bent nog je weet toch zo wat? Je weet letterlijk een vis ja, in het weet water wat een vis is. Is een zalm. Ja, nou, gozer. Zalm. Zalmkleur. Ja, gozer. Wat is... Er is toch geen zalmkleur, ouwe? Wat had ik dan op mijn RS-safe, of heb zelfs? Dat is geen zalm, ouwe. Dat is gewoon rood. Dat is zalm, vertrouw me. Nee, jij noemt dat zalm. Hier, alleen het is gewoon rood. Laat mij het aan personaliseren en kijken. Dat kan jij niet. Tuurlijk wel, als ik op de bestoel... Nee, jawel. Dat is Willem's auto, dat kan jij niet. Jawel, dat kan wel. Dat kan serieus. Nee, laat Willem nou gewoon... Willem gaat niet die zalmkleur aannemen. Ja, zoek hem in ieder geval. Zoek zalm. Oké, dan gaan we elke pol... Ga naar paars eerst. Want ik zie nog niks. Ik zie wit. Willem gaat ze allemaal langs. Ja, ik zie goud, nog niks. Grijs, zilver. Ga naar. Nee. Paars. Oranje, pompoen. Ik zie niks, zalm. Ik zie wit. Heb je hem? Oké, wacht. Dan moet je naar. Fuck, nou is Willem het kwijt. Kut. Oh ja, oké, nou weet Willem het. Zalm. Ja! Dat zalm! Gaan we niet. Hoezo hey, niet? Hé, wordt gebeld door de Jody Blanco. Hé, Jody Blanco. Hé, tijger. Waar ben jij? Met plakjes in de auto die erachter... Ik hoor mee, maar ja, is toch goed. Het ANWB-gebouw. Even de auto tunen. Zalmkleur. Oké. Ja. Kan jij mijn gun toveren? Wat? Doe me zo. Dat heb ik gehoord. Nou, doei. Dat hebben bijna 3000 mensen gehoord, jongen. Willem kan inderdaad een .50 kaliber sniper doen. What the fuck? Nee, maar we gaan geen zalmkleurtje. Hoezo niet? Kom op, dat is echt Willem. Dat flex je als Willem. Nee, jongen. Oké, doe dan heel donkergroen. Oprecht, wil je nou gewoon een auto verkrachten? Gewoon niet mee. Gast, nee, vertrouw me. Doe heel donkergroen. Zwart? Nee, Willem. Zwart met een donker parlemoergroen kleurtje. Vertrouw me. Ja, maar het ding is dus... Oké. Vertrouw me, Willem. Net zoals dat je me met Sam vertrouwde. Hey Walnut, vond je laatste enkele video geniaal? Zeg dingen, zeg met 5 euro. Dat was een leuke video. En mijn laatste video... Deze een keer die mijn auto stilte zo. Ja, die is mooi. Maar dan met een donkergroen parlemoertje. Vertrouw me. Dat gaat mooi zijn. Bij Mercedes is dat altijd mooi. Moet je wel de goede donkergroen hebben. Deze is mooi. Die is mooi. Oké. Hey Blanco. Wat rijd jij nou weer in? Ja, kijk dit. Exact deze. Exact deze. Dit is toch mooi. Dit is echt fucking lelijk. Ha. Ja, jij bent ook lelijk. Waar rijd jij nou weer in ineens? In een, wat is dat ook weer? Ik ga geen jou, ik was bijna zeggen Jaguar. G-klasse. Ik vertrouw het allemaal niet meer. Dat is een G-klasse. Mooie G-klasse. Ja, dankjewel. Wat ben je lang weg geweest? Wie? Jij. Ja. Je moedervriend. Klopt. Je moedervriend. Maar wanneer? Leuk. Kijk, dat zeggen we niet meer tegenwoordig. Nee, dat is echt... Ben ik weg zo lang weg geweest dat gewoon weg is? Je bent echt... Je leeft nu in de middel, joh, tegenwoordig. Ik leef niet meer in... Wanneer dan? Wanneer leef ik? Hé, wanneer? Oprecht, wil je uit die ding gewoon? Jongen, geef me even. Ik moet even wennen aan de nieuwe tijd van de nieuwe zaken.
Maar is er nog iets gebeurd? Ja. Ja, wat dan? De Riddler is dood. Dat geloof ik niet. Nee, dat is ook zo niet. Ik kan dat zeggen. dat geloof ik niet. Sinds wanneer is het gebouw hier blauw? Of ligt dat aan mij? Wat? Dit was nog nooit blauw? Jawel. Nou, we hebben niet altijd blauw geweest. Nee, allemaal. Nooit zo blauw als dit. Jawel. Kijk, er staat ook ANWB-reparaties APK helemaal overal nu. Oh, wat leuk. Zie je? Dat is Willem niet eens opgevallen. Dat is nieuw. Oh. Nou, nu niet meer. Nu staat er Maibatsu Motors. Kijk, en nog iets verder, dan verandert het hele gebouw naar Maibatsu Motors. Blanco, kom eens even links van Willem staan. Ja. Is er nog iets speciaals gebeurd of zo? Laatste tijd. Is er nieuws? Hoe bedoel je? Ja, gewoon. Ja, ik ben weggeweest. Ik heb een winterslaap gehouden. Oh, nee, we hebben een beetje rollen uitgedacht voor de juwelier. Ja. En voor de rest niet heel veel geks, denk ik. Gewoon rustig. Nou, er is wel een hele hoop gebeurd, maar niet heel bijzonder. Oké. Okay. Prima. Ja, ik was er winter slapen, dus geen idee wat er allemaal gebeurd was. Ja, precies. Ja, ik hoorde jullie allemaal zwart. Althans, ik hoorde alleen Willem, maar geen flauw idee waar het over ging. Wat? Ja, weet ik veel. Willem zei wat, weet ik veel, iets met een achtergrond of zoiets. Huh? Of dat je iemand zag. Meneer. Ja, een gast. Nee, wanneer bedoel je? Sorry, wanneer bedoel je? In de auto, ik rij achter je. Oh, we hebben het over het ANWB-gebouw. We hebben het over het ANWB-gebouw. Dat als je dichtbij komt, verandert het ANWB. Als je ver weg rijdt, is het Maibatsu, wat is het? Oh ja, Maibatsu, dat was het, ja. Maibatsu. Ze noemen je ook al je matties, Maibatsu. Maibatsu. ja. Maar verder, niks gebeurd? Niks bijzonders wat ik moet weten? Denk het niet. Ik moet zeggen, ik vind de auto niet mooi. Niet de kleur, maar ik vind de auto gewoon niet mooi. Ik vind de kleur ook echt pauper lelijk. Ja, Willem vindt hem ook lelijk. Fuck jou, plakkers. De kleur... ik bedoel, de auto vind ik gewoon niet mooi. Nee, dit is nooit blauw geweest. Ik durf te wedden dat dit sinds kort door de gemeente is aangepast van AMB. Dat het blauw is. Hij is wel hoe snel dit ding. Ja, dat en wel. En hij is 4 persoons. Dat is ook een feit. Dat is toch een goed feit. Maar in ieder geval jongens, welkom allemaal bij de stream. Leuk dat jullie er zijn. We hebben 2.7k kijkers die meekijken. Ben je nou nieuw? Check of je bent geabonneerd. Je naam komt boven beeld. We brengen deze even naar 103.000. Dan gaan we zo redden. Dat redden we makkelijk. Dus check of je bent geabonneerd. Je naam komt boven beeld. Kleine moeite. En dan kom je in beeld. En hebben we 103.000 abonnees. Doe ook gewoon blauw. Let it in, let it go. Zullen we een Camorra kleurtje doen, Jordi? Nou, moet je niet gewoon een normale plaats van per lesson kleur aanpassen? Ja, nou zitten we dus zeg maar vast op deze groene teringkleur. Oh ja. Ja, lijp man deze. Beetje poepachtig. Hebben jullie wat gepland voor vandaag? Kun je deze auto niet grijs maken ofzo? Jawel. Oeh, doe een wit parelmoer. Parelmoertje. Parelmoer. Jongens, ik heb een nieuw netvlies. Je hebt een nieuw netvlies en hoe voelt het? Ja. Nieuwe bril gekocht gewoon. Ja, ik heb een nieuwe bril gekocht. Nice. Of rood. Het is een beetje, laten wat we is zeggen... er of rood? Je kan met deze auto niet of rood, Willem. We gooien je uit de gang. Gore tonkelboon. Ja, ik kreeg net te horen dat Willem in zijn borst daar tonkelboon heeft. Ja, dat klopt. Hey Willem. Ja. Roosterdood, ja, Willem is een held. Ja. Alleen in het weekend verkoopt hij zijn billen onder de brug voor wat geld. Ah, Willem. Wat? Wist jij dat rozen zijn rood? Willem is een held. Alleen in het weekend verkoopt hij zijn billen onder de brug voor wat geld. Hoeveel heeft diegene moeten betalen om dat te voorstellen? Deze 5 ouwe? Euro. Oké, duidelijk. Dan kan die 5 euro direct naar Willem zijn. Hier, Willem, ik zal wat overmaken. Komt dat is goed, doe maar. Heb ik die kut taco's nog? Nee, die heb ik inmiddels al weggegeven, die taco. Maar ik heb wel wat anders voor je. Kut! Nee, ik eet hem op. Hij is weg. Oh, nee! Wat? Oh, hij is verdwenen. De pizza is verdwenen. Maar heb je wel wat gepland? Of zo? Of... Geen idee eigenlijk. Wat zijn de rollen van de... We hebben wel iets leuks op de planning. Als diegene er is. We hebben namelijk iemand nieuw. Iemand nieuw. Niet binnen de gang. Oh, hij is niet. Godverdomme. Nee, er is namelijk iemand die... blijft trouwens even zitten, Willem. Ja. Er is namelijk iemand die informatie vandaag heeft gegeven aan Willem. Over? Over de Riddler. Over de Riddler. Maar we weten toch al behoorlijk veel over de Riddler.
Ja, maar er was dus blijkbaar iemand met een submachine gun, een SMG en een soort masker. Nee. Oh. Mees had een LMG. Oké. Okay. Maar hij had een SMG. En Wat is het verschil? Nou ja, een LMG is een light machine gun en de SMG is een submachine gun. De submachine gun is vooral gebruikt voor korte afstanden en wat minder zwaar kaliber. En net als een Uzi of zo. Ja, dat is inderdaad een submachine gun. Maar je hebt ook een MP5, je hebt ook een Tech-9, je hebt ook een Mac-11. Ja, net zoals in Cisco. Precies. Ja. Dat zijn allemaal submachine guns. Ja. Snert. En wie had de submachine, die had Mace? Nee, die had dus, maar die gozer waar we niks vanaf wisten. Oh, die had een submachine, dat is een Uzi of zo. Ja. Wat voor wapen had hij? Weet je ook precies wat voor? Nee. Hij zei alleen submachine gun. Voor de rest weten we niet. Dat zag Willem te laat. Maar hij heeft het niet gezien, loser. Maar hier stopt Willem wel voor. Ja. Maar, verder? Ja, en dus een masker. En een masker. Dus het gerucht gaat dat hij voor de Riddler werkt. Ja. En dat het dus een mogelijke dreiging zal zijn. Oké. Maar de Riddler heeft toch niks tegen ons? Ik heb hem letterlijk gered met Piet. Ja, dat kan wel zo zijn, maar je weet hoe die is. Oké, welke guy is letterlijk nu aan het bumper? Ja, dat is Blanco. Dat is een kut auto die veel te duur is, die ik ook wil, maar niet kan kopen. De real van dingen is, ik heb je gehoord van 4 kraanvogels in Blijdorp, die zijn kapot... Wat? Hey, heb je gehoord van de 4 kraanvogels in Blijdorp, die zijn kapot gevroren? Nee, of is het iets wat ik niet snap? Maar dankjewel voor de 3 euro. Nee, geen idee. Momentje. Nee. Wat ga je doen? Lutte gast! Ik ga toch niet zomaar zijn auto aanrijden, jongen? Hé, hey, kijk, ik zie een soort van Henkies auto. Maar, verder, is er nog meer info? Even over dat eiland, ben je al op de hoogte? Ja, maar dat kunnen we nog niet heen, toch? Nee, daar hebben we helaas nog geen intel over. Nee. En de bankoverval zal binnen kortste keren uitgevoerd worden. Bankoverval, klinkt leuk. Juwelier. Juwelierzoverval. Oh. Kunnen we even langs de weg gaan staan? Ja, kom anders op, rode garage. Ja, prima. De garage is altijd een leuk plekje. Ik heb wel heel veel uitkering gemist dat ik zo lang weg was. Dat is een feit. Ik was letterlijk maar 3 dagen weg trouwens. Ja, maar volgens gevoel was je echt 2 weken weg. Hoezo? 3 dagen weg? We misten je. Oh. Jullie misten jullie toekomstbaan. Gozer, hou je smoel, ouwe. Jullie fucken mij ook altijd met dat je mijn baan af kan nemen, jongen. Ja, dat is trouwens waar. Gun mij ook even, gewoon. Nee, Willem trouwens ook gewoon een keer gedaan, hoor. Geen spijt. Hey. Stop. Nee. En Willem is er trots op. Maar ik was oprecht maar 3 dagen weg. Ah, gast, dat kan je niet maken, jongen. Willem heeft hem niet eens geraakt, gewoon. Ja, bij mij wel. Oh, de eikel, ouwe. De eikel. Ze waren vergeten het water af te sluiten. Ik heb geen idee, kraanvogels. Kapot gevoel. Ik snap. Nee, als het een joke is, snap ik hem niet. Als het een feit is, snap ik het ook niet. Ik ben echt idioot. Maar dankjewel voor de donatie. Hey, jongens, ik snap iets niet. Hey, heb je gehoord van de 4 kraanvogels in Blijdorp die zijn kapot gevroren? Ze waren vergeten het water af te sluiten. Is dat een joke of is dat iets serieus? Hoeveel is hiervoor betaald? Nee, oprecht, ik ben echt een idioot. Okay, met nog één min 10 IQ die dit niet snapt op het moment. Oké, dus nog één keer. De kraanvogel, maar... De kraanvogel? Ja, water af te sluiten. Ja, een kraan af te sluiten, maar dat joke... De clue is niet zo grappig dat ik erom moet lachen, voor mijn gevoel. Of ik mis een andere clue. Dat is het ding. Ik snap een kraan en water afsluiten, maar... Dat is de clue. Kraanvogel. Ik snap er nog steeds echt geen fuck van, ouwe. Ja, ik snap... Kraanvogel is de sloot. Is wat? Mijn IQ stak met een minuut hier, dat ik het niet snap. Ja, ook. Kraanvogel, is dat legit een vogelsoort? Ja, dat is trouwens wel een vogel. Ja, hoe moet ik dat nou weten? Ik ben geen vogel-expert. Ik ben geen vogelspotter. Ik heb panda. Ja? Dat is dat een kraanvogel? Oh, die heet een kraan! Ja! Oh ja! Waar dom ben jij? Ja, dat is een vrouw in mijn hoofd. Hoi, Rini. Rini hoort je niet. Dat is een stem in mijn hoofd alleen. Geef het even door. Hoi, Rini van Willem. Wat je allemaal denkt. Nou? Ah, ze zegt hoi terug. Maar kraanvogel, ja, kraan. En de watertap. Ja. Ja. Er bestaat geen... Wacht. Even denken, ja, wie is er eigenlijk allemaal? Nee,
werkt niet. Helaas, ik had het ook al geprobeerd. Fuck out. Wat zijn er weinig mensen aan bezig, ouwe. En verder gooi je het ook hoor. De breekslijst is 10 euro. Hey, de film Terrifier al gezien. Nee, we hebben wel een clipje op YouTube. Kut, joh, jongen. We hebben wel een clip op YouTube gezien om even te kijken wat was een of andere scène in een. Nou, op, jongen, echt. Een of andere scène in een café of zo. En dan zat iemand heel. Die clown zat vet creepy te kijken of zo. We hadden een scène gezien. Film, jongen. Hou je hart vast binnenkort. Ja. Is waar. Blijft het 12 uur live donor compilatie. PS, de groetjes aan Henkie. Ja, groetjes gaan komen. Nog niet aan de donor begonnen aan de compilatie, omdat ik ja, best wel druk was de laatste tijd. Hey, wat is er nou? Wat zit je te lachen? Oh, niks. We hebben gewoon even een pretje. Ja, ik wil zeggen, ik heb gewoon een binnenpretje. Ja. Wij zien namelijk iets wat jij niet ziet. Jullie zien iets wat ik niet zie. Ja. Hoe maakt dat geluid? Oh, ja. Ik klop op Willem zijn borstkast. Maar, ja. Wat zien jullie dat ik niet zie? Waar jullie dat net ook aan het doen? Oh, Willem wordt gebeld door een ander. Oh, je vieze jongens. Spreekt met Willem. Ik ben blij dat je. Dank je altijd voor de 10 euro donatie, Colin. Ik ben blij dat Jordi en Willem snappen. Zegt dingen. Zee dingen, dank je wel voor de 3 euro. En ze snappen hem inderdaad. Daarna is Jochem Hansen is een nieuw sub geworden. Dank je wel, man, voor de donatie. En voor het lid worden, lidmaatschap. Gemiddelde nood. Dikke shout aan jou. Wat is er? Jou? Kijk, eigenlijk. Ik kom de grap van net. Willem heeft een nieuwe bolide gekocht. We hebben lol. Oeh, auw! Wacht, blijf staan. 12. Nee, ik ga het niet doen, grapje, ik ga het niet doen. Ding is 3 euro uitleg als je buitenkraan vergeet af te sluiten en het gaat vriezen, gaat hij kapot. Ja, ik snapte die clue wel, maar. Spreek een woord in na de piep. Maar ik vond zeg maar de clue. Ja, het spijt me, maar. Ik dacht dat er nog iets zou zijn wat grappiger zou zijn, maar. Hè, Jordi vond het me meest, dus je hebt toch iemand laten lachen. Je hebt toch iemand laten lachen. Ik ga Jordi's auto slopen. Absoluut. Mag lopen van de kant. Ik ga Jordi's auto slopen. Onder. Hij had het niet door, Jawel. Wat ben je doen? Je bent. Je wordt gebeld. Gepakt. Ja, ja, maar. Dank je wel voor die 3 ordinatie dingen. In totaal 22 euro al. Dikke shout aan jou, man. Dikke shout aan jou. Bijna 3000 kijkers. Check even of je bent geabonneerd, jongens. We hebben bijna die 103.000 abonnees. Kleine moeite. Check het heel even. Je naam komt boven in het mini-beeld, volgens mij. En je kan het. Check even of je bent geabonneerd. Je kan het. Ik moedig je aan zelfs. Hé, daar ga je. Ik ga dus net even Piet bellen. Hoe zit het met de status van dat iedereen weet dat Mason weer terug is in de stad? Niet boeiend. Nee, maar met de rest, met Piet en zo. Hoe bedoel je? Nou, gewoon weten wat vonden zij. Je hebt met hun, heb je al gesproken met ze en zo? Of? Ja. Niet echt daarover. Niet daarover. Het is een beetje overgevlogen, laat het daarop houden. Ja, ook is het niet nog nodig om daarover te praten, denk je? Of? Nou, we hebben wel dingetjes gezegd, maar dat niet omtrent Mason. Nee, oké. Als je nou bedoelt. Heeft iemand nog iets gehoord van hem? Of van Edward? Mason niet. Nee. Edward ook niet. Ja, ik hoorde net al iets van Willem, maar dan moet Willem maar zo over tegen jou ook vertellen. Over nog een persoon met een masker en een LMG of SMG of zo? Ja, we gaan niet 10 minuten. Geen idee. Moki Jordi heeft gisteren 100 tot 250 euro. Ja, ik had het gezien, jongen. Dat is insane. Dik verdient ook wel. Lekker voor hem was het ook gewoon. Dankjewel voor jou 3 euro naast overigens. Maar insane. Heel raar is, hoor. Wat? Zeker even. Ik heb nieuwe oren. Ja, klinkt raar, hè? Meestal als je nieuwe oren hebt. Ja, maar normaal. Nieuw gehoorapparaatje. Ja, normaal hoor ik bij mijn, oude oren mijn stem zelf. Maar nu hoor ik dat niet meer. Ja, ik vind dat chiller hoor, als je het zacht hoort, je eigen stem. Ja, ik ook. Wacht 2 seconden. En dankjewel voor de 3 donaties. Inderdaad, Jordi had zieke donaties gekregen. Daarna de breekslijst met 15 euro. Binnenkort komt een dikke dono. Hey, rustig aan, Colin, met je geld. Absoluut. Doe rustig aan, man. Niet te gek doen. Ook een beetje aan je eigen geld en zo denken natuurlijk. Maar dankjewel voor de 15 donaties. Ben nu topdonateur met 25 euro. Dikke shout aan jou, dankjewel. Voor de insane support die je hebt, man, Colin. Echt dikke shout-out aan jou. Je bent er ook altijd. 3 minuten, 20 seconden. 1, 2, 23 seconden. Wat is dit, Willem? Waarom hoor ik je? Harco, hallo. Hallo, Harco. Ik ken je niet. 10. Ja, nee, Harco. We gaan niet 10 minuten bellen. Mij te verbazen dat dit veel tijd
altijd veel gezelliger. Die rekt het altijd naar 10 minuten. Ja, dat is een feit. Maar hebben we... Wacht, ik ga even iemand bellen. Ik ga even iemand bellen. Even kijken wie er allemaal in de stad zijn in de tussentijd. Ik zie Rick, Samuel, Piet, Mees, Lucas, Ola, Oleg, Jerry, Jeffrey, Bert. De hele gang is er eigenlijk. Wat is de rest van de gang aan het doen? Als iedereen er is. Hey Jordi, wat is iedereen doen? Ik zeg het. Want iedereen is in de stad, volgens mij. Ik heb nieuwe vuisten. Je hebt nieuwe vuisten. Hoe gaat het nou echt met je Willem? Maar hoe, wat is iedereen aan het doen? Dorbo, je weet het niet. Willem heeft haast. Ja, ik heb het al met een minuut kunnen rekken. Ik ben blij. Ik vind het goed genoeg. Het is mooi geweest. Ik ook. Ik wens jou nog een fijne dag, beste. Tot ziens. Dag, Arco. Groetjes van Makkers. Groetjes van Makkers. Geen idee, Arco is me. Oké. Hij krijgt geen groetjes terug. Ja, jawel. Nee, ik hoorde niks. Sorry. Ja, man. Je krijgt een knuffel en een kus. Oh, oké. Hé, je had haast, zei je. Dat is niet waar, zeker? Nou, dat is trouwens niet waar. We willen gewoon van hem af zijn. Maar, wat is de rest doen van de groep? Ik denk op Blokkenpark staan. Gewoon staan en uitkering harken. Uitkering harken. We gaan vragen of we met Benny te geloven mee mogen. Hoezo wil je met Benny te geloven mee? Omdat Willem een stage heeft geregeld. Je hebt een stage bij de ambulance. Ja. En is Benny te geloven er nu? Maar weet je hoe... Ja. Niet no offense naar de ambulance. Weet je hoe... Saai. De ambulance kan zijn. En Benny te geloven is de leukste ambulance die er is. Ja. Ambulance hier is een woord, toch? Ja. Maar... Je spreekt met de duivel. Oh mijn god, ik hoor Harko. Wacht even hoor. Hallo, hoe gaat het? Ik hoor Harko Darko. Zo. Hallo? Ik ga vragen, ik ga de rest bellen in tussentijd. Ben niet te geloven, is stoppen. Maar, horen jullie mij? Hallo? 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 Ja. Jullie horen mij niet. Of we ontvoeren een onbekend agent. Ik hoor gewoon niks. Voice chat. Of on. Hallo? Horen jullie mij? Dus jullie zijn aan het fucken, hè? Willem? Alsjeblieft, fuck me niet. Jordi? Mijn mond beweegt, ik weet dat jullie me horen. Ja, ze horen me gewoon echt niet. Ze horen me gewoon niet. Ze horen me gewoon echt niet. Of on. Nee, met blink nu. Hallo? Hoorden jullie mij? Ja, jullie horen me. Oh mijn god, ik dacht dat jullie met me aan het fucken waren. Maar, Je hoorde me drie keer niet, of twee keer. Ja, ene Joen of zo wou ik nog eens een keer hebben. Wie is Joen? Ja, die had eerst liep die helemaal te trash-talk over darkness. Ja? En nu in één keer zegt hij niks meer, horen we niks meer van hem, dus we eigenlijk weten wat hij zijn schild aan het voeren is. Is hij in de stad of niet? Ik denk het niet. Ik ken zijn nummer niet. God. Ik heb zijn nummer niet. Wie is Joen? Met wie gaat hij om? Ashlyn. Is Ashlyn in de stad? Nee. Nee. Wie gaat hij nog meer om? Weet ik niet. Hebben we Ling Ling al? Weet ik ook niet. Ling Ling is wel in de stad. Is Ling Ling in de stad? Zal ik even wachten? Moeten hier mensen? Nog niet, er moeten wel meer mensen. Maar ik denk eerst even, ik zal Piet wel even bellen. Ja, dat. Zal ik Piet ik even bellen? Ik weet niet of hun. Ik weet niet of hun iets hebben gedaan. Ah, hij is in gesprek. Piet is in gesprek. Piet, je bent een vieze naf dat je in gesprek bent. Pieter. Hallo. Pieter de Belg. Wat? Vlaamse Mees. Piet. Ja. Gast. Verkoop je RS7? Ja, die wil ik verkoop. Ik ga Rick even bellen in tussentijd. Want Rick die had mijn RS7 op autoscout gezet. En ik vraag me af of hij er al nieuws over heeft. Rick is in gesprek! Waarschijnlijk is Rick met Piet in gesprek. Dat zou me niks verbazen. Kut Rick, jongen. Ik wilde Rick net bellen. Rick is moe. Bye. Niet doen. Jullie hebben hem door zijn been geschoten. Ja, tuurlijk. Ik heb het bij jou al een paar keer gedaan. Niet doen. Dan ging ik het niet meer doen. Wie? Willem. Wie? Niemand vroeg hierom. Wanneer vroeg ik hierom? Oh, ja, ik snap het. Oké. Okay. Dan gaan we kijken. Goed. Sta op dan. Ah, kut. Nou, noob. Loser. Get juked. Stop, jongen. Jordi beschermen. Dat is je mijn pakken, Jordi.
dan gaan we toch Alexander bellen. Nieuws, Jordi? Wow. Oké, ik ga dan Alexander heel snel bellen. Dan bel ik je. Wat is gaande? Wil hem even stoppen? Ja, nou, Alexander gaan wij gewoon helpen. Oké, ik ga snel bellen. Ja, dus is iets heel anders. Daarnaast kan via dat we iemand achterin een Human Lab busje. Zo, in een Human Labs busje moeten hebben. En de bestuurder is waarschijnlijk Alexander. Heb je dat tegen ons? Ja, tegen ons. Wacht, nog één keer. Ja, wacht, ik ben even Alexander. Moeten we naar Human Labs dan? Moeten we een busje regelen? Ik weet niet, ik snap er geen kut van. Moeten we een busje regelen? Nee, er is iemand in een busje en er zit een raar persoon achterin en die moeten we bevrijden. Richting Human Labs. Oké, stap vast in de auto dan. Ik rij wel in je auto, dan kan jij bellen. Hey? Ja, maar hij neemt niet op, dus dan hebben we er ook niks aan. Hij neemt niet op, maar die gast zit achter in de busje en die moeten we bevrijden. Nee, dat is dus het hele ding. Degene die voor in het busje zit, kennen wij goed. Ja. En degene achter in het busje moet bevrijd worden. En dat is een monstertje of zo die net op Blokpark liep. Een monstertje? Ja, een monster. Dat moeten we dat monster daar wegkrijgen. Nee, want degene die voorin zit, kennen wij heel goed, Willem. Ja, wie is dat dan? Dat ga ik niet zeggen. Alexander zeg ik trouwens. Wie in de fuck is Alexander? Oh. Ik snap hier echt geen ene bout van, man. Wie is Alexander? Wie is een monster? Nee, dat is de guy die je tegenkwam toen in pakkethuis. In pakkethuis, waar heb je het over? Een paar dagen terug. Ben ik een gast tegengekomen? Ja, in pakkethuis. In pakkethuis. Welk pakkethuis? Gozer, heb je echt het IQ van me? Ja, maar gast, welk pakkethuis? Ja, dat zeg maar achter auto AB. Daar, weet je wel, pakkethuis. Ja? Ja, oh, waar, ja, nightclubje en zo. Ja. Ja? Ben ik daar iemand tegengekomen? Dat was een guy genaamd Alexander. Oh! Alex. Nog wat. Alexander, ja. De. Ik weet wie je bedoelt. Ze bedoelen, Alexander is natuurlijk tegenwoordig de dokter, de surgeon Lovski. Die heet Alexander. Zo, dat helemaal goedemorgen. Ik moest even nadenken wie dat ook weer was. We moeten Alexander helpen, boys. Oké, waar? Nou, waar is hij dan? Volg mij. Ik ga even mijn auto wegzetten. Kom even porto, Jordi. 239. Moet ik ook porto? Even? Ja, misschien wel handig. Ja. Nou, willen we zien. Tap uit. 239R. Volgens. Zo. Hallo? Porto aan Max Porto. Hallo? Ja. Top. Nee, dat is een surgeon, jongens. Alexander is inderdaad de surgeon. Wat nog een 300-natie wandelt. Je hebt toch ook vissen? Weet je welke soort? Ik ga morgen Cyclades ophalen. Ik weet niet wat het is, maar ik heb slijderstaart, maar dan met grote ogen. Heet die ook een telescoopvissen, noem je het volgens mij. Dat zijn... Ik heb er 4 inmiddels. Dat zijn echt super cute. Jordi, dat is echt leuk. Dat gaat hij ook doen. Ja, ik ga instappen. Maar dat zijn sluierstaar met grote ogen telescoopvissen. Dankjewel voor de 300 donatie, dinges. Dinges 0033. Diego 1 euro. En zo naar Stefano Hagen. En zo naar Tim. En zo naar Diego D. En daarna nog. En zo naar Tank Gamer. En zo naar Stefano Hagen 17. Hij heeft een uitgebroken iemand. Die monster dus. Een monster. Ja, wacht maar. Het wordt ook gekker en gekker vandaag. Ja, het wordt een soort lipo. Die is ontsnapt of zo en die moest terug naar Human Labs. Dankjewel voor de donatie, Diego. Twee keer, niks aan het iemand hadden tegengegaan. Dus wij hebben een monster. Okay. Alexander. Oh, ik word ik weet inmiddels wie Alexander is. Dus. Yo, Alexander. Oh, mijn haar is... Ik heb een plukje achterop, jongens. Ik ga Rick bellen, hij komt goed. Zometeen. Ja. Komt zometeen goed. Ja, er staan al een paar mensen daar in de buurt. Ze nou weer al naar binnen. We hebben 103.000 dikke shout aan jullie. Dankjewel voor het abonneren. Ben je nog niet geabonneerd? Check het dan heel even. Kleine moeite. Brengen we hem even naar de 103.000 en 100 abonnees. In deze gaan we nog wel redden. Dat gaan we vast wij nog wel redden. Sandy, check even of je nog niet bent geabonneerd. Je nou komt boven. Okay, daar, sorry. Top. Daar boven Wild Hosting nu die 1 euro heeft geabonneerd. Kom je in beeld. Ga nu naar wildhosting.nl. Hou het pakket. We hebben KVK. En geven de beste support. Ja, klopt. Hey, dik shout aan jullie. Dankjewel voor de zelfpromotie en voor 1 euro. Oké, dan komen wij eraan. Jojo. Wat is een monster? Wie is een monster? En ik heb echt een normale. Kijk, wel de subject, maar what the fuck? Ja, ik zeg gewoon monster omdat het gewoon een
een rare gast als ik net op Blokparks gelopen. Ja, oké, okay, het is gewoon een... het kan bewijzen van net zoals de subject van Edward toen de tijd. Gewoon een heel raar persoon. Geen flauw idee, denk het. Kan. Ja, maar zoiets kon, zeg maar. Zou zeker kunnen. En is dat gerelateerd... Het beetje kan alvast gaan rijden naar de poort. Is dat gerelateerd aan jouw verhaal wat je laatst vertelde, Willem? Of letterlijk politie net? Politie reed nu weg van Humane Labs. Wacht dan maar even trouwens. Kan ik ergens was bij helpen? Wacht, was ik Jordi? Ja, we moeten die politie eerst langs laten rijden. Daar heb je hem, hier heb je hem. Ja, we zijn nu Humane aan het rijden. Oh ja, nu kan je Bert. Kan ik ergens bij helpen? Kan. Ja, je kan dan. Gaan Bert. Geen idee, ik heb niks, weet zelf niet eens wat er gebeurt. We moeten alleen eerst even kijken of er geen inval komt. Iets bij Human Labs aan de hand. Wij gaan nu naar de ingang. Samuel, je kan 103.000 maar meestal, jongens. Zo gaat het lekker door, hè. Zo gaat het lekker door. Als jullie een rode G-Wagon kunnen zien, zeg dan even dat hij weg moet gaan. Dat is Louis dan. Ja, die werd achterna gezeten door die politieagent volgens mij. Nee. Wie was die G-Wagon dan? Dat is Louis, maar die werd niet achterna gezeten. Okay, we zijn bij Humane Labs. Dit is ook vorige keer waar we met Riddler geëindigd hebben, soort van. Naast op het eiland natuurlijk hadden we ook dit plekje nog hier. Hier hadden we ook een goede fitting. Ja, we moeten naar de poort rijden, weet je goeie wel, fight. Waar je auto kan parkeren. Goed, dus wij wachten op de parkeerplaats. Daar is een C7. Ja, rij maar gewoon naar de poort. Ja, dat zijn wij. Humane Labs. Wat is er aan de hand? Ga nou links, dat je naar binnen kan rijden, kneus. Iets voor Humane Labs. Kom naar binnen, naar ingang. Moet ik daar naartoe komen? Nou hoor. Ja, iedereen naar links. Iedereen moet naar Humane Labs komen. Oké, dan moet ik even een andere auto trekken. En we denken dat hier iemand is, of? Wacht even hoor. Ja, hier gaan we Alexander gewoon even helpen. Oké. Okay. Oei. Ik kom er dan. Busje. Ik heb niks bij me, in ieder geval. Nee, ik ook niet. Kut. Oh, is dat... Heb jij iets, Willem? Wat heb jij bij je? Een bel. Oh, ja. Hé, hey, waar de fuck is mijn shit? Je doet lijf, maar... Ja, maar hè, als zij iets anders hebben dan een bel. Het busje is al geopend. Wacht, ik check even het busje voordat we gaan. Jordi, wacht. Busje is open. Ja, check even het busje voordat we gaan. Het ziet eruit dat er alleen maar dozen in zitten. Ik zet de motor even uit van dit busje. Ik probeer wel zo min mogelijk op te vallen, jongens. Voertuig ja, ik ga alleen maar in mijn Ferrari. Zo. Oké, we gaan Alexander hier helpen met een monster. Dus AK de search in, maar we noemen vanaf nu Alexander. Oké. Wat de actuele leuke zie gaande. Afluiden. Nee, niet zo rennen jongens. Niet zo rennen, rustig gaan. Hé, rustig gaan. Niet rennen hier. Het is glad. Ja, jongen. Het is niet glad. Jawel. Oh mijn god. Wat zijn we aan het... Ik snap nog steeds niet wat. Kan iemand uitleggen wat er gebeurt? Ja, geen idee. Niemand snapt wat we hier doen. Nee, maar we moeten wel iemand helpen. We moeten iemand helpen. Oké, okay, jongens, ik heb geen idee wat er gaande is. Als ik het jullie uit kon leggen, had ik het gedaan, maar we moeten Alexander helpen. Ja, ik had ook gewoon gelopen, het liefst. Oh. Hier moeten wij. Ja, maar anders moet ik kom nu de poort ja, door, dus okay. Niet schrikken. Ja, wij zijn nu zijn al heel diep zijn binnen. Al vast beneden. We lopen nu door naar het onderste level. Weet je ook waar we heen gaan? Nee. We weten niet, we rennen maar gewoon. Ja, waarschijnlijk moeten we naar het onderste level. Oh, Jesus Christ! Oh, helemaal dit. Iedereen schrok gewoon. Iedereen schrok. Oké, kan jij ons uitleggen wat de fuck we doen hier? Ik? Ja, jij. Wat doen wij hier? Wij zijn met z'n allen heen gegaan. Ja. Ik zal even de rest op wegwezen. Ik hoor in één keer dat iedereen me achterna komt schreeuwen. In één keer zie ik een rode G-klasse achter mij, zie ik een blauwe Corvette. Ik dacht, what the fuck is dit? Ik bel naar Piet. En Piet zegt dan tegen mij, bel naar Mees. Wordt hij in één keer gebeld door Bert, dacht ik. Of Jordi, ik weet het niet meer uit mijn hoofd. Ja. Iedereen schrok. En nee, ik kwam jullie mee betrekken, omdat ik een soort van experiment... Ja, logo. Er was een experiment ontsnapt. Had jij een experiment bij je? Ja, nee, ik had die niet bij... Ja, om terug naar hier te brengen, maar die was ontsnapt. Ah, oké. Okay. Dus moest het even... En ik weet niet of dat die besmettelijk was, dus dat was ook even een ding. Ja. Gast, die schrok me echt. Nou, het enige weet ik wel een enge jumpscare doen. Wat is hierachter dan? Dat is niet goed voor mijn hart. Wat is hierachter? Hierachter? Dat is mijn lab. Kom maar even benieuwd. Oh, heel benieuwd. Oh, ik kon nu trein oprijden. Ja, we zijn nu benieuwd. Ja, het is eigenlijk niet noodzakelijk, maar... Nee. Ja, ik ben erop. Ja, prima. Is hier je lab, zo? Is dit je lab?
Dit is jouw. Ik ben een Oleg aan alle eenheden. Ik ben represent. Ja, ik zou even oppassen. Oh, wacht dan. Er zit iemand in. Oh. Wie is dat? Wie de fuck is dat? Ja, dat is dat subject van net die ik naar hier heb gebracht. Mag wel hem aanraken. Is het een subject van? Ik weet of... nog niet of dat die besmettelijk is. Wat is het? Wie is het? Ja, we hebben hem zo gevonden op straat. Je hebt hem zo gevonden op straat? Ja. What en toen hebben we hem naar hier gebracht, hebben we een paar experimenten gedaan. Maar die zijn nog aan het analyseren, dus ik ben nog aan het kijken of dat die besmettelijk is of niet. En als die niet zo geschaad is... What the fuck? Oké. Ja, hij heeft wel wat gekke vingers. Mijn mede-dokter heeft even een vinger van hem afgesneden om een dialyse te doen. Dus, klinkt bruut. Jezus Christ, als je zo hey, hallo, wil je is, geen wat... foto's trekken? Dit is allemaal top secret, vriend. Willem is een fuck, hij staat op. Hij staat op. Oh mijn god, wat is dit, jongen? Hé, hey, terug je hok in, vriend! Nou, mooie lab medewerker ben jij. Oeh, fucking shit. Werk jij überhaupt al hier, of is dit... dit is mijn lab, ja. Die ik hier huur. Oh, oké. What the fuck, jongen. Had je alleen niet beter de lage ramen kunnen blinderen? Vriend, denk je dat ik geld poep? Als jij kan voorschieten, wil ik het graag laten doen. Moet ik even kijken op mijn rekening. En wie zijn dat? Is dat de rest? Ja. Dat wordt het niet. Dat zijn de mannen. Hoi. Blijf uit maar, de brug met die gast. Ja, hij heeft al kan hij praten, of? Ja, hij kan praten, maar hij is, hij mompelt een beetje. Hij mompelt. Hij is het een man of een vrouw? Het is een man. Het is een man. Transgender. Voor zijn geaardheid. Is dat nou een transformer of zo dat hij aan heeft? Ja, wat heeft hij aan? Nee, hè. We weten het zelf nog niet 100% wat het is. Dus laten we zeggen dat een groot vraagteken is. Willem doe nou niet eigenwijs. Willem? Oké, Willem doet het niet. Maar je hebt hem gefeerd ofzo? Of? Ja, heeft hij iets bij zich? Hij neemt af en toe een hakbel mee, maar die heb ik nu even ook in de bus gelaten. Dus. Kan hij een kunstje? Wat? Kan hij een kunstje ergens op? Rick, jongen. Ik zou misschien kan hij wel een koprol ofzo. Ik moet zo nog even aan jou vragen. Aan mij? Ja. Voor dat zo meteen. Ik weet één ding, hij is één keer agressief geworden, word je dat niet is blij van. Is niet. Willem, zorg alsjeblieft niet dat hij agressief wordt met dat plan van je. Dat ding wordt niet agressief. Nou oké, kom, voor één keer dan. Hé, je mag heel even recht staan. Ja? Als je één gekke ding doet, of je maakt een verkeerde beweging naar hem, het boeit me vrij weinig, maar je krijgt een kogel door je kop. Is dat begrepen? Hoi, zo. Die komt even binnen. Oh, wat de fuck was dat? Het klonk alsof er een rioolput openging. Hey, fijn man. Het klonk alsof er een rioolput openging. Wat voor monster. Wat nou, is als dit, jongen? Iemand mag één vraag stellen. Oké. Willem! Wacht, weet je zeker dat we Willem deze vraag willen laten stellen? Nee, vraag stellen. Nee. En dan kiezen we Willem. Nee. Willem gaat vragen of hij een kunstje kan. Nee, we vragen om wat ben je. Vraag voor wie die werkt ofzo. Hij werkt sowieso voor iemand. Als dit. Okay, of hij is gewoon echt gestoord. Wat hij is. Ja maar dat... Wat ben je? Oh mijn god. Dat vraag ik mezelf ook af, meneer Hunt. Hoe de fuck ken je Willem? Ik ken Willem niet. Met zijn dat was de ene vraag die je mocht stellen. Ja, kutzooi. Nou, mag we nog een vraag stellen? Mag ik dan beantwoorden of wil je terug even je luie kot in? Nog eentje dan. Oké. Eentje dan. Teambespreking. Kom jongens, kom. Bier heb ik, meneer. Schuin nog steeds even. Even teambespreking. Oké, wat vragen we? Moet iets serieus, niet... Ik weet oprecht nog steeds niet wat het is. Vraag voor wie die werkt. Hij werkt sowieso voor iemand. Hij is geen... Wat zijn functies? Ja, maar... Nee, maar het is nu... Bert gaat met Loe niet. Loe heeft zo informatie over hem, zegt ik weet nog amper niet eens wat je bent. Maar het... Okay. Het is dus een subject. Toch? Of zoiets. Waarschijnlijk. Een soort ongeluk. En dat zou dus... een creatie van de Riddler kunnen zijn. Vraag... Nee, maar daarom vraag ik van wie ben je? Wie heeft je gemaakt? Ja, dat is ook zo'n... Het moet echt een hele specifieke vraag van... Heel specifiek moeten zijn. Nee, wat nou als je gewoon vraagt van... Vertel eens iets over jezelf. Ja. Dat is een hele open vraag. Dan kan hij heel veel over jezelf vertellen. Ja, als hij er zin in heeft. Ja, hij klonk vrij aardig. Willem zat je weer een foto te maken. Was een toffe gozer. Nee. Ik wil een biertje mee wil drinken. Wat doen we? Wat vragen we nou? Ik heb geen idee. Willem had wel een foto gemaakt. Kunnen we vragen... voor wie werk je? Kut, Willem. Als je erachter komt, hè, dat je een foto gemaakt hebt. Willem. Oh, wordt hij boos. Ik weet
Voor wie werk je, misschien? Werk je voor iemand? En zo ja, voor wie? Ja, dat vind ik een hele goeie. Iemand anders iets beters misschien nog, of? Heeft hij voor mij een stuk hout. Hoe staat het voor... Nee. Oké, dit zeg ik tegen hij. Klinkt al een stuk minder... Ik zou dat... Voor wie werk je? Angst aan jagen dan ik dacht. Ja, iemand toevallig. Ja. We hebben een vraag. Willem, ga maar. Heeft hij een stuk hout bij? Een stuk hout? Ja. Net. Hout. Ja, hij heeft honger. Hij eet hout blijkbaar. Pardon? Hij wil de stok eten. Ja. Duidelijk. Willem, we hebben een vraag. Willem, we hebben een vraag. Bob, je vraag stellen en dan geef ik hem zo meteen wel eten. Oké, maar die stok krijg je niet. Voor wat werk je? Voor wie wat? Ik werk voor... Frins Prins. Blokkenpark Buurtsuper. Wat? De landsuper? Die heb ik net gezien. Die staat op Blokkenpark. Nee, voor wie? Gebouw. Vins Super ofzo. Vins nee, Super. Prins. Hoi. Hallo. Hey Piet. Hoi. Hey, Piet, waar ben jij nu? Willem heeft weer een nutteloze vraag gesteld. Blokkenpark? Kan jij kijken of daar een Vins Prins staat bij Blokkenpark nu? Jullie zijn uit op Vins Prins. Zoek even een Vins Prins voor me. Hoezo? In de winkel. Stuur eens die guys hier aan praten. Leg ik je zo meteen uit. Jongens, wat een kut. Blijf hem. Hey, afstand houden jongens, hier. Kom maar. Hey, wat is er gaande? Wat is er gaande? Waar gaan ze heen? Waarom gaat Sander omhoog? Hij gaat eten. Varken. Hij gaat eten? Wat gaan ze doen? Dat had je niet moeten zeggen. Move. Joh, hij heeft toch niks bij zich. Je wordt op een houten stokje bijten. Het is gewoon letterlijk. Het is gewoon een zombie, ouwe. Maar, wat is dit, nee, jongen? Oh, Willem, god. Maak hem nou niet. Kom eens, Jordi. Godverdomme. We kunnen hier ook gewoon door de ramen kijken. Wat fuck is dit? Dit is een mooie lab, trouwens. Hoor. Oh. Ja, maar moeten we dit serieus nemen? Of? Kansloze vraag was dit. Wat, voor wie werk je? Ja, hoezo? Ik kon jullie ook al van het begin vertellen dat dat niet voor de Riddler was, hoor. Nee, maar nu weten we dat het een Vins Prins is. Of is dat een bullshit? Dat zou je eruit zien? Daar hebben we geen kut aan. Vins Prins, Blokpark, hij heeft zo'n tokje outfit. Piet gaat nu kijken, nou, blijkt wel. Oh, zo die guy met die gele outfit? In dat nieuwe gebouw. Nou, dan gaan we naar hem, hier, daar hebben we een lead. Die neppe Stef. Dan gaan we naar hem. Ja. Dat is godverdomme waarschijnlijk gewoon de mascotte, man. Die ga ik even zoeken, waar is er mee? Daarom, kunnen we dit nou serieus nemen of niet? Ja, denk het wel. We gaan het gewoon doen. Proberen in ieder geval. Alles wat je zegt moet je gewoon serieus nemen op dit moment, denk ik. Ja, ja, dat denk ik niet. Leg ik zo meteen gelijk uit. Moet ik hem ontvoeren? Nee. Maar waarom de fuck zou die tokkie zo'n unit van een guy hebben? Ja, ik zeg toch als mascotte? Als mascotte? Ja, hij staat hier. Wat is er aan de hand? Ja... Wat ik dan weer doen? Hou hem in de gaten. Alexander in de gaten iemand... bezig. Laat even één iemand praten. Hey, meisje, je moedervriend. Ik zal hem gewoon in de gaten houden totdat wij er zijn. En dan, Er is een of andere grote zombie figuur die zeg maar op een subject of zo weet ik wat leek. En, ja, wat is er mee? Die zegt dat hij voor hem werkt. Maar ja, ik weet niet of we dat serieus kunnen nemen. Maar hou maar even bezig. Waar komen we nu aan? Bedoel je bij Jat? Indiaan. Waar komen jullie van met die zombie figuur? Nee, we komen zonder hem. We komen nu gewoon zelf erin. Ja, maar waar komen jullie van? Hoe komen jullie Your Main Labs. Oh, je bent bij Nick geweest? Ja, bij Jongen, hij was net aan het praten met die winkel, jongen. Ik snap het. Dat is echt hem niet. Ik snap er dan ook echt geen reet meer van. Oké, ik zal het even snel uitleggen. Ja? Nou, Piet zeker. Alexander had dus iemand. Wat de fuck komt er aanrijden? Wat is dat nou weer? Wat de hel? Wat is dat? Huh? Dat gaan we even kijken. Is dat... iemand rijdt altijd in een vrachtwagen, dat is toch die Frits? Dit is Frits. Wie is ja, Frits? Lijkt... Moesten we Frits nog niet hebben, jongens, ofzo? Maar is dit... Wie de fuck is dit? Wat is ik dit? Laat hem met zijn werk doen, maar misschien komt hij voor Alexander. Wie de fuck is dit? Ik ga Alexander even bellen. Ik zag hem net op de heenweg hier en toe ook al rijden. Toen reden we nog op de snelweg. Wat de actuele neuken? Geef hem wat ruimte, geef hem wat ruimte. Maar wie is dit? Die werkt voor? Oh, het busje daar naar buiten? Oh. Huh. Hey, Alexander, is dat van jou? Ik vertrouw deze situatie niet helemaal. Is dat van hem, Jordi? Nee. Wacht. Vertrouw jongens, niet kom. Helemaal. Even spieken. Huh? Hallo?
Wat een actuele leuk is dit. Lekker met z'n allen. Rick, kom eens. Yo. Is net geslagen door iemand? What the fuck? Dit is heel simpel hoor. Het is letterlijk niks bijzonders. Het is letterlijk gewoon de vraag. Jij hebt mijn auto op autoscout gezet. Ja, klopt ja. En? Ik heb hem net... Ja, nog niks. Nog niks? Nog niks? Geen nieuws? Ja. Niemand die auto wil kopen? Nee, nog helemaal niemand. Ik heb nog helemaal niks. Ja, maar maakt uit. Daar kan je verder natuurlijk ook niks in doen. Ja, misschien moet je nog iets naar beneden zetten. Huh? Ja, misschien de prijsjes naar beneden gooien. Ja, 110 misschien. Je hebt nu op 115 staan. Ja, misschien 110, maar ik wil niet te veel verlies leiden, weet je? Nee, of course. Witte Golf rijdt in de weg. Kijk, ik kenteken 11G386. 11 kerel die hem net heeft geslagen. 11ILG. Kijk, die gas brengen dan. Kom. Ook vandoor, volgens mij. Ik ga vast richting de stad in. Kunnen wij even, voor mij hebben wij hier niks mee te maken. Is een knuppel vast? We komen er nu aan, joh. Ik wou hem eigenlijk scoopen. We komen bij. Zat er nog iemand bij mij in? Of? Nee. Ja, die ziet er wel prima uit, deze Ferrari. Okay. Vind ik wel leuk. Oh. Hoi. Kijk, ik ga maar een blokkenpak gewoon. Ja, is goed. Ik snap hier echt geen reet van. Van ik dit. Ook niet. Is dit serieus iets? Er zit een gast gewoon in een pak die leuk probeert te doen? Ik heb oprecht geen idee. Wie is dit en wat wil hij? En ja, is het serieus iets of? Ja, ik zag net die guy in dat gele pak, zag ik wel net op blokkenpak. Mensen in... Die in dat gele pak net? Ja, die zag ik net op blokkenpak. Dat is Alexander. Ja, die zag ik net op blokkenpak. Zo! Oei. Netjes, nee, ging netjes. Je weet wie Alexander is, toch? Jazeker. Maar wat is er dan mis met? Er is toch niks mis met hem, of zo? Nee, ik zag hem net al op blokkenpark. Mensen onderstralen met een soort gekke blusser of zo. Oké. En hij nam hem mee? Ja, hij zei dat hij iemand in de achterbak had zitten. Ja, dat was die gast net, met dat gekke pak. Ja, dat was die, en die werkt voor een fris nog wat. Wat is het? Ik heb geen idee. Hoe heette die gast nou net? Fris... Finch Prins. Prins? Finch. Ik heb het niet normaal gemaakt, boys. Finch Prins. Top. Kunnen we dat serieus nemen of is dat één grote joke? Ik denk één grote joke. Maar dat was die guy met die Toki outfit, toch? Want die heb ik gisteren eigenlijk uitgevonden. Volgens mij wel. Ja, volgens mij zat gewoon die Barry Batsbak alleen al veel zout. Gaan wij hem gewoon even ondervragen, of niet? Ja, doe maar. Prima. Doe maar. Even instappen in de S-klasse of hij kan jij hem meenemen, Piet? Want hij is jouw mattie geworden nu. Gaan we gelijk met hem praten. Oh, mooi bakje hoor, dit. Thanks, man. Je wilde toch je Lambo juist kopen? Ik wil die Lambo, ja, maar ik had op het moment geen auto. Ik vind deze wel mooier, hoor. Ik vind deze mooier. Ja, hij is wel nice. Ik hou meer van Ferrari dan Lambo. Ik rij hier iets minder boetes mee, dus op zich... Ik ben ook meer Ferrari-fan dan Lambo-fan. Ja, het is een hele fijne auto. En het is cabrio, dus ik kan ook gewoon het dak weer dichtgooien ook. Ja, dat is ook wel nice. Kan je het tijdens de rij dan? Dat is vast niet. Tijdens de rij kan het volgens mij. Dan gaat volgens mij vliegt hij weg door de rij. Nee, kan niet. Ik kan zo eentje maar ik moet zo meteen mijn blokken pakken. Jongens, we hebben 1300 likes. Check of je hebt gelijk. We hebben 3000 kijkers de hele tijd al. Check of je hebt gelijk. En als je checkt of je hebt gelijk, check ook even of je hebt geabonneerd. Je naam komt boven in midden in beeld. Brengen we deze even naar de 103.100 abonnees. Check even of je dat niet Willem, gedaan jongen. Hebt. Met Willem raakt het niet eens. Nee, maar je ging wel echt helemaal zo... En check of je hebt geabonneerd. Vet cool. Gaan we door naar uiteindelijk 104, 105, 106. Door naar 110 en zo gaan we rustig door. Hè. We moeten ergens weer een nieuw goal zetten. Oh, en jij bent een lul, daar rijdt een undercover 330 achter je. Ik kan net zeggen 330 achter. Is dit een undercover voor ons? Lekker voor je. Ja, volgens mij wel. Moet wel. Oei. Ja, moet wel, hè. Willem is de lul. Dit was echt lijf om te doen. Heb je een stopteken? Heb je een stopteken of niet? Ja, ik weet niet of het een undercover is. Volgens mij wel. Geen idee. Boeie. Nog niks. Ja, volgens mij wel. Ik denk dat je geluk hebt. Zou maar in een BMW rijden. Je zou maar in een BMW rijden. Ja, hij is de lul. Ik wil erachteraan rijden. Hij is de lul. Ik wil het eigenlijk wel even zien. Wil je dat? Ja, jij niet dan? Anders rijd ik naar Blokkenpark. Hey, nog ja, politie. Ja, oké, rij maar. Dan ga ik even wat dingen in mijn hoofd voorlezen. Yo. World Hosting, oh dat had ik al gedaan. Tijn Gamer YouTube, 1 euro. Shoutout naar Diego DM en zelf omdat ik ego ben. Just kidding. Love you walnut, no homo. Hey, dankjewel voor 1 euro en voor het
Het Noah allemaal compliment. Noah met de 3 euro. Ben je weer bij? Dikke shout-out aan jou, Noah. Dankjewel voor de 3 euro. En leuk dat je er weer bij bent. Shop, shop, shop. René moet niezen. Met 1 euro. Hi Max, ik heb een webshop en heb beslist 50% van de winst van deze avond aan jou gegeven. Gisteren heb ik ook bij Edo gedaan, maar hij stopte net met streamen. Dus eens kijken op shop, shop, shop. Je hebt 50% van de winst van deze avond aan mij gegeven. Heb je 2 euro deze avond aan winst gemaakt en heb je 1 euro aan mij gegeven. Dikke shout-out aan jou, man. Dankjewel voor de 1 euro donatie. Oké. Okay. Oh. Okay, waar ben jij, Piet? Waar ben jij? Met Barry Batsmak. Vince. Vince Prins. Ja, hetzelfde, Barry Batsmak. Oh, wat fuck. Piet? Kom eens uit. Kijk maar even bij Graas hier. Verdacht. Wat voor auto reed die? Een witte Golf vast of zo, toch? Kijk, daarachter zie ik een wit iets staan. Ga daar eens heen. Achteruit een witte Volkswagen was het, toch? Ja, ik weet niet. Nee, daar reed een guy in die hem had geslagen. Maar hier zit niemand meer in. Dat begon met één. Ik vond zo'n auto lelijk, jongen. Jij hebt pas een lelijk auto. We vragen het even. Ik hey, meneer. Hoop het niet. Kom nou, ja. Zet gas op. Heb jij, Dan wacht even, laat maar. Dankjewel. Zo. Kom, let's go. Waar ben je, Piet? Pieter. Je weet waar ik ben, in die winkel. Gas erop. Oh, je staat in de winkel. Oh, uit. Kom maar. Stop uit. Ik zie scooter, ja. Kom, gas op, Lonnie. Kijk, rustig. Kom. Meneer Prins. Ja. Hey, Lingling, op donder. Ik moet even met Vince praten. Nou, Lingling is hier ook. Lingling is hier ook. Ik heb een hongbalknuppel iemand aanzetten. Twee hongbalknuppels. Ik wil Vince spreken. Oké, wij zijn bodyguard. Hier wat zegt u, meneer, de andere meneer? En Lingling. Zou ik de winkel afsluiten? Ik kan de winkel afsluiten. Ja, doe maar. Komt iedereen hierheen? Oh, jij kwam met hem, hè? Lingling. Wij naderen van andere afspraak met jou. Okay. Ik had net gebeld met je. Je krijgt een stok in je kont. Ik had een afspraak met Vince. Ja, dat klopt. Meneer, hey. Heeft mij net gebeld. Wij hadden een afspraak. Wij hebben een afspraak, dus je kan die knuffel wegdoen. Hé, meneer. Richard Koekjes, aangenaam. Gadverdamme, wat een lelijke naam. Zeg jij Lingling Ping Ping? Oké, haal mij maar op. Ik heb een tuin op je onderdeur heen gedaan. Link Ping. Hey, au! Waarom ben je zo agressief, man? Maar toch? Sorry, mijn excuses. Wat klinkt hij kut? Wat klinkt hij kut, zijn stem? Ze hapert. Niet zijn stem zelf, maar ze hapert. Ja, ja. Ik doe even mijn stem aan uit. Sorry, wat zei je? Gewoon deze flesjes, man. Pak die twee, man. Als hij moet wel eentje meenemen. Hij gaat wel makkelijk. Lekker dat het een blokpak gebeurt. Lekker dat dit een blokpak gebeurt. We kunnen nog een van maken. Om goed te... Wat hebben ze? Hebben ze Loempia hier? Kom, we gaan kijken. Zijn ze welkom wel openbaar. Wat is dit, jongen? Major. Ze zijn net... toekomst. Ga je niks doen, man. Heel goed. Wat is dit, jongens, jongen? Hier, saus. Ga even naar buiten. Mag ik met Chunky. Kom even, ik weet niet wie. Salsa. Wie is dit? Wat? Ik ben Oleg. Ah, oh, top. Dit is veel te druk, dit jongen. Oh. Hallo, oh mijn god, dit is echt veel te druk. Brood. Brood, ja, brood staat daar. Wat is dit? Ja. Jij moet je bek houden, man. Niet zo stoel praten tegen mij. Je weet waar ik ben of niet? Wat zit vaseline? Hoe was dat? Nee. Ik ben hier Piet, wat is dit? Van Black iemand, nee, iemand alles er wacht. Wat gebeurt hier? Ik ga nu voor eerlijk uitkillen. Dit is een tevreden klant. Dankjewel, jongen. Pim Pampet. Ja, dan moet jij niet zo'n stoel gaan doen. Wat gebeurt hier? Nee, ik mag doen dat ik hier ben. Ik ben alleen maar naar hete saus aan het kijken. Ik snap er geen reet van, jongens. Ik begrijp er geen reet van. Maar nou maar Lenlen. Gelukkig nieuwjaar, hè? Als eerste. Ja. En als nieuwjaar, wij geven jou... deze hamburgerknuppel met vaste Ja, kom maar, geef maar. Ons motto is... Ja?
Oh, 40 liter cola. Onze producten geven jou een goed gevoel van binnen. Ja, ik sta klaar. Vangen. Oh, wacht even. Nee, nee. Weet je waar de eten zou ik ga je weg. Ik vind het leuk hier. Ik zou vertellen over een klant van ons. Jongens, laat maar alsjeblieft gaan. Ik hoor het niet. Laat maar alsjeblieft weg. Laat maar alsjeblieft gaan. Alsjeblieft. Heb je het wachtwoord? Ik heb een moment heel erg. Oh, ik ga je naar buiten. Terugbellen. Oh, jongens, wat druk hier. Oh mijn god, wat is dit, Willem? Genadig, maar wat gaan we nou doen? Ja, wat doen we hier? Willem, wat doen we nou? Ja, vraag het niet aan Willem. Willem heeft zijn undercover aanstel aangedaan. Wat nog zie ik je borst daar. Ja, we kunnen even proberen die guy even ergens... Die Fris, die moeten we meenemen. Ja, dat zie ik achter de balie. Dat Fris is eigen balie, die moeten we hebben. Ik vraag over of we misschien... Ja, ik ga een roadtrip met hem doen, dus ik... Fris heet hij, ja? Doe dat zo, ja? Vins of zo. Vins. Dan pak een locatie. Dan moet je gewoon een parkeerplaats ergens op zoeken en zeggen van... Kom, gewoon even het uitzicht genieten. Vins. En dan komen wij er allemaal naartoe. Vins heet hij. Vins Prins. Ja. Kom, Wie is dit? Die zootje. Die scooter voor de deur is van hem. Moeten die gast gewoon hebben. Alleen die gast, meer niet. Ja, maar ik denk dat dit één grote, veelste prank is, man. Ja, ik snap er ook niks van, man. Wat voor kutnaam is dat ook? Vins Prins. Vins ja, maar Prins. Kijk wat voor een pauperdown hier het is. Ik kent geen criminele zaken veroorzaken. Nou, Edward ziet er ook uit als een nerd, maar is ook wel een van de grotere, dus... Ik vind Edward niet heel nerdig, hoor. Jullie allemaal af, jongens, want anders krijg je... Anders krijg je ook weer een gezeik. Nou, gezeik, dan krijg je dat verdachte. Oh, dat kan, het vak. Wat? Ja, dat kan. Je kan je helm... Oh, dat wist Willem. Hey, wie is dit? Samuel, nice. Out to be lelijk. Hallo. Hey, maar wat doen we nou? Gaan we nou iets doen met die gast of... Nou, ja, ik denk, laten we... Ik kan het niet weten wat anders doen. Gaan. Ja, ik vind prima ook wat anders te doen, maar... Ja. Ik weet niet of dat net was. Wat gaan we nou met die guy doen, met die Vince? Ja. Willen we die iets mee doen? Pakken. Die gaan we pakken. Meenemen. Meenemen. Ik wil er bepaald niet heel veel tijd in stoppen als ik eerlijk ben. Oké, misschien is het inderdaad niet waar. Ja, je weet het niet. Je weet niet of het iets is of niet. Dat is een beetje kloten. Ja, maar het is alles om Alexander te helpen. Want misschien kunnen we daar wel iets uithalen en dan kunnen we Alexander helpen. Ja, dat klopt wel. Dat klopt. Ja, klopt. Piet, ben jij nu nog in die winkel? Ja, dat is mooie cool, hè? Ja, hij is nog in de winkel. Ja, dus. Nou, wat doen we? Gaan we hem pakken? Gaan we hem meenemen? Piet zegt dat hij roadtrip met hem gaat doen. Piet wil een roadtrip met hem doen. Ik denk dat het slimste is om hem dan... dat ze dan ergens naar een parkeerplaats, weet ik veel, ergens in Sandy rijden of zo. Om te zeggen van, moet je kijken, dit uitzicht, joh. Ja. En als wij daarheen. Dat we dan... ja, weet ik bij veel. Bij de Roeveenborden, weet je wel. Of bij het Roeveenbord daar, dat vind ik ook prima. Kan je niet... kijken, wat een uitzicht. Weet je die... dat geschilderde shit in het zand? Je bedoelt... naast afslag Sandy. Kan ook. Ik vind de Roeveenborden ook prima, is dichterbij. Roeveenborden zijn dan ook wel dicht natuurlijk. Uh-huh. Ja, maar wie weet, stel het is niks. Dat is gewoon een normale weg daar, hè. Daarboven die hoge paal daarbij. Ja, maar daarom stel het is niks, hebben we ook niet voor niks gelopen. Ja, dat kan op zich wel. Ja, ik vraag kan je niet gewoon het ziekenhuis laten zien, zeg. Hey Joe. Ja, je loopt er zeker risico, hè, als je die jongens aanneemt. Daarom. Maar fijn dat je het zo hebt opgelost. En dat lukt het hier, jongens? Je blijft een topgozer. Ja, ik was aan het wachten. Ik vind hetzelfde. Ik ga er vandoor, want ik hou mensen op zo te zien. Dus, Ja, het is toch elk truc? Waarom mij niet toch? Ja, ik wil wat kopen, jongens. Mannen. Hey, prettige dag, verder. Was er een? Huh? Goeiedag, waarmee kan ik een verdienst zijn? Jezus. Ik wacht nog wel even. Ben je nu? Ik wacht nog even. Die andere wel even voor. Ik zei net, ik heb een onvervolgde. Nice. Wacht man. Ja. Wacht even. Ja. Greeny, kan je zo wat drinken van pakken? Ja of nee? Nice. Amazing. Die één is lekker, die één persoon. Moet je even kijken. Jezus. Hey, hebben we al een idee of iets? Staan we nu dus bij. Dus we staan. Ah ja, of gaan we een roadtrip met hem doen. En dan gaan we daarachter. Piet, als je straks met die vent naar boven de Roeveenborden, daar heb je zo'n elektriciteitsbouw, weet je wel. Als je daar naartoe rijdt, dan is wel een redelijke plek ervoor. Pik, kan je niet gewoon die moskee pakken? Of wat de fuck dat ook is? Die locatie? Ja, openluchttheater, die ja. Waar is dat? Ja, bedoel je die openlucht? Oh, wacht. Dat kunnen we ook al doen, inderdaad.
bij, nee, die, ja. Jongens, die aan die kant. Niet bij het casino. Ja, ik, nee. Die locatie bovenaan de berg, daar bij de moskee, zeg maar. Weet je, die, wat ik bedoel, de oude jobs dealer. Waar Marcus die, ja, die locatie heeft. Of Servatorium. Ja, die, waar Marcus de locatie gesnitst. En dan bovenaan, waar Marcus die locatie heeft gesnitst. Die had eigenlijk samen wel gesnitst, als je het op een bepaalde manier met bekijkt. Met een opname. Dus een bepaalde manier van een bepaald punt, een bepaalde hoek, met een bepaald belicht. Stuur even op met de verrekijker erbij. Hey. Ja, wat? Je weet ook wel die oude jobs dealer, jongen. Waar Eduardo was, jongen. Eduardo. Oude Eduardo. Wat zegt dat dan? Oude Eduardo. Oude Eduardo. Gaan we al dan? Oké. Okay. Kom, we gaan er van zijn. Gaan wij er gewoon van zijn? Ik ga even mijn motor even pakken, kom. Dus ik zet mijn Ferrari even weg. Laat mij je Ferrari rijden, Rick. Komt helemaal goed, vertrouw me. Hé? Hey? Wat moet ik met mijn... Laat mij je Ferrari rijden. Dat kan. Ik kan echt goed rijden. Hé, hey, Rick. Alsjeblieft. Oh, hey, ja. Laat mij je Ferrari rijden, dan zet jij, pak jij je motor. Iemand, stap in. Waarom wil je mijn Ferrari rijden? Kom aan, gun me. Oké. Ik kan goed, ik kan rijden. Blakkers, je hebt nog één kans. Okay. Nee, ik ga hier, kijk. Zijn auto kapot rijden. Maak hem niet te kapot, Max. Nee, nee, nee. Jezus, Willem. Wat? Ja, Willem. Je jank me bijna om. Kan ik dit wel vertrouwen? Nou, nee, komt serieus goed. Komt serieus goed. Dan gaat Willem eerst even tanken. Ik kan lekker boetes rijden nu. Ik tank ook wel gewoon, Rick. Maar je hebt tank. Volgens mij, je hebt tank, tank, tank. Wat? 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 Mij dat nou? Wat ben je in je gat? Oh. Heel meneer? Goed plakkers. Lekker bezig, man. Wat? Wat? Kijk, waar rijden jullie? Bij je moeder. Nee, we zijn nu bij Lach. Gast, wat slipt deze auto, jongen? Shit. Oud Eduardo, uit. Ja, we gaan eerst even tanken, dus no stress. No okay, stress, okay, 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 pak okay, een fles. Okay. Ja, wel daarboven in de stad, hè, oud Eduardo. Ja, ja, ja. Oh, de echte allereerste. Die Max de eerste Eduardo. Ah, okay. Die samen al gesnitst had. Ja, openlichten, ja. Ja, jij met je opname. Observatorium. Fuck, man. Waar die haalt. Oh, kut. Waar ga je helemaal heen, Willem? Ja, tanken. Waarom helemaal hier? Hier, we moeten toch naar dat Eduardo, die zo uitkijkt op die richel, of niet? Ja? Nee, ja. Daarboven in de stad, nee. Jongen. Lul, ja, die bedoelt links. Hij ook. Die bedoelt hij toch ook? Oh, wat fuck? Thorium. Ik, Oh, ja, ja, ja. Willem snapt. Ik kan hier niet oprijden. Jawel. Gewoon gas erop, jongen. Ik ben even tanken bij de 501, toch? Als ik iets aanrijd, is jouw schuld, hè? Ja, boeien. We hebben een randje mee moeten pakken, dat we anders niet konden tanken. Rick, dus sorry voor je bumper. Ah, hey, fireman. Hey. Rijdt hij een beetje Max of zeg je van moe? Ja, maar hij slipt al. Oh, Max ja. Aan het tanken natuurlijk. Hij slipt heel erg. Oh, thanks. Klopt, ja, je moet hem erg leren rijden. Dankjewel, Rini. Thank you very much. Oké, okay, jongens, we gaan naar de oude plek van Eduardo en dan gaan we die Buddy Bats pakken, hoe die heet. Rens, nee, ik ben nu alweer zijn naam kwijt. Vince, was het? Sam, heb jij een auto of niet? Vince Prins was zijn naam. Ik ben op de plek waar we moeten zijn. En dat is? Wat nog een donatie. €5 van Anne. Eduardo. Eindelijk klaar met werken, ben er weer bij een keertje bij. Nu de stream, kijk, lekker bezig, Max. Dankjewel, Anne, voor de €5 donatie. Eduardo MH, niet de laatste. Ik kan het niet meer normaal verlezen. Tijn Gamer, YouTube, 1 euro, rood, rood, violus en blauw. Ik heb geen geld, maar toch doneer ik aan jou. Hey, Tijn, pas op met je geld. Dankjewel voor de 1 euro donatie. Dikke shout-out naar jou. ja. Oh, ik kan niet eens stappen. Stinkt. Ja, klopt. Dat klopt. Shop. Dankjewel voor 1 euro donatie. En pas op met je geld, hè. Rustig aan met je geld. Shop. 1 euro, hey Max. Je hebt het fout. Je hebt het fout voor. De winst die we voor deze avond nog gaan maken, die zullen we jou doneren. Oh, er is momenteel nog een kortingscode van 5%. Max 21. What the fuck. Die nog heel de avond loopt. Dus neem een kijkje. Shop. Hey jongens, als je iets wil leuks verkopen, ga naar shop. Gebruik de kortingscode Max 21. En alle winst, de helft van de winst gaat naar mij, jullie horen het. Ik ben een business guy aan het zijn, hè? Observatorium. Ik ben een businessman. Ik wachtte jou met hem daar ook. Hey, business guy. Altijd die vervelende Chinezen. Ping pang, flikker dit was op, een. Jan. Dit was een uitspraak die niet heel verstandig was, trouwens. Ja. Alle lof naar Chinezen. Oh. Boven. Sukkel. Kan altijd erger, je kan ook altijd Jeffrey zijn. In een Vrijreden 13 livestreamje. Ik wist niet dat je er was, Jeffrey. Oh, zo. Nee, oprecht. Die komt even binnen.
Ik ben boos, Jeffy. Moeten we daar op de parkeerplaats blijven wachten of... Oké, jongens, we zijn onderweg. We zijn onderweg. Dit gaat helemaal goed komen. Ik ben er bijna. Ik ben nu bij. Het is verstandig dat we op die parkeerplaats gaan. Als hij daar langs komt, dan ziet hij dat er ook gelijk. Ja, nee, er staan rijden... gewoon auto's. Als je gewoon in de auto blijft zitten, dan zie je. Kunnen we niet gewoon door naar achter rijden? Ja, je kan daar naar achter rijden. Ja, sorry voor je bumper, Rick. Ja, nou weer eens, man. Hoe vind je hem? Ja, wat chill. Maar dat was een hersenloze die in één keer al op die kutweg hier ging afslaan. Nou weer eens, man. Oeh, en een hersenloze met terugslag, wat een leuk. Ik maar een paar k krijgen om te weer terug. Anoniem, met 25 euro donatie zonder bericht. Kijk, dat... Dat vind ik gek. Dat vind ik oprecht gek. Maar dankjewel, anoniem, mysterieus persoon, voor 25 euro. Je bent nu samen met Colin bij je topdonateur. En ik heb geen idee wie je bent. Maar dankjewel voor 25 euro donatie. Dat is behoorlijk wat geld. 25 euro. Onderschat dat niet, jongens. 25 euro is echt heel veel geld. Dat is een slomme Ferrari voor. Dat moet je echt niet onderschatten. Maat. Nee, dankjewel anoniem voor de 25 euro. Jongens, jullie mogen zelf uit gaan zoeken. Misschien als anoniem ooit nog een keer een 1 euro donatie of zo. Of weet ik wat achterlaat. Dat hij tip kan geven over jullie zichzelf. En dan mogen jullie met z'n allen uitzoeken wie het is. Rijden we nou door naar achter? Ja, hier natuurlijk. Ja, positief. Volg mij maar. We zijn bij Oude Eden, Black Mace. Ja, ja, mailen, zeg maar, stad, ik zie helemaal niks. Wat? Klinkt als een jouw probleem. Ja, inderdaad. Maar, ja. Dank je anoniem voor 25 euro, is insane. Fucking Chinees blijft staan, kerel. Wat een leven. Je moet zelf jouw auto opzetten. Zijn jullie echt linkje bouw, of... Links van het observatorium, daar kan je naar beneden rijden. Ik kan heel goed rijden, Willem. Hey, back. Hey, back. Je rijdt gewoon vol tegen mijn Ferrari, joh. Die Vince komt hier nu heen, hè? Die Vince komt hier nu heen, toch? Ik storing, Rick. We staan aan de achterzijde, weet je wel? Als je altijd als je in zo'n gestolen auto reed, dat je altijd hier naartoe kwam. Waar ben je? Ik denk niet dat je bij de goede staat. Waar sta je mee? Ja, nu op de hier, recht. 2800 mensen kijken mee. Leuk jullie allemaal zijn insane. Ja, hoeveel mensen de laatste tijd altijd gewoon meekijken. Dat blijft gewoon insane. En check of je hebt geabonneerd. Dat vooral, dat lijkt me helemaal leuk. Als je even checkt of je hebt geabonneerd. Dat zou ik ook enorm waarderen. Zou ik even hier staan. Zou ik eventjes hier staan. Nee, hey, mee jongen! Wat nee, is dit? Nee, je rijdt alle auto's. Ik zie niemand, ouwe. Nee, je rijdt alle auto's. Ik rij weg. Je bent 13. Ik zie niks. Het lullig is, hij doet echt zijn best ook gewoon. Dat vind ik nog het lullig aan. Hij doet echt zijn best. Willem! Ja. Hou je gun, ja, maar is dat echt nodig voor een of andere guy? Dat is mooi. Ja, ik doe ook even bij mij. Is het handig dat hij met z'n allen zo staan? Of dat boeit eigenlijk helemaal niks, hè? Het gaat om een of andere Vince. Ja, maar hij gaat zo meteen zelf op de parkeerplaats staan. Dus hij ziet ons hier niet. En dan komen wij daarin rijden of zo. Wat is het plan? Jongens, stap even uit. Stap even uit hier. Wat is het plan? Volgens mij is het plan, Piet neemt hem zo meteen mee voor een roadtrip. Ze gaan hier naartoe rijden op de parkeerplaats. Dan zegt van, hé, wat een mooi uitzicht. Ik denk als wij een mooi uitzicht horen dat wij er naartoe gaan. Ja, daar rijden wij erheen. Over die guy. Oké, over die zombie figuur. Ja. Wat is er nog gebeurd eigenlijk bij de zombie? Ja, ik weet niet of ik het serieus moet nemen, dat is het ding. Ik ook niet. Hij zei dat hij werkte voor een. Vince Prins. Hmm. En wat nog? Ja, ja die ken ik wel. Dat hij hout eet. Die Vince Prince, die ken ik wel. Hout. Maar hoe kan die van Vince... Die Vince Prince is volgens mij echt iemand die je niet serieus kan nemen. Dat is volgens mij echt zo'n Barry Batbank. Dat is zo'n oude man met een nekmatje. Ja, een Barry Batbank, weet je? Ja, van New Kids, ja. Hij gaat niet meekomen. Hij komt niet mee? Niet? Hoezo niet? Hoezo niet? Omdat ik een nep of geen echt persoon ben die ik ken. Hij kent mij wel. Nou, dan nemen we hem toch ook. Ja, maar dan neem je mee. Steven staat binnen. Ja, ik had hem meegepakt, maar Steven staat binnen. Kut. Andries, weer een toffe stream. Gaat ze door. Dankjewel voor de 5 euro, Andries. Dikke shout-out naar jou. En nou, anoniem met 1 euro donatie. Hier is mijn 26e dan. Mijn naam zeg je toch niks. Vandaar anoniem. Doet er verder ook niet toe. Neem een biertje en geniet van het weekend. Hier de 26e dan. En hij weet blijkbaar wel weer. Maar als jij 26 keer gedoneerd hebt.
dan denk ik dat ik je naam wel herken. Dan gok ik dat ik je naam wel herken. Maar, neem er een biertje van. Geniet ervan. En geniet van het weekend, bedoel ik. Gaat helemaal goed komen, man. Dat gaat oprecht. Ik heb een haar in mijn oog. Helemaal goed komen. Dikke Sharon, ja, dankjewel voor de top donator. Je bent nu top donator als anoniem. Ben je top donator? Hoe mooi is dat? Hoe mooi is dat? Nee. Want jullie mogen hem niet. Is Ippie in de chat? Ja, ik zie allemaal Ippie staan namelijk. Ja, het is een beetje ingewikkeld. Het is eerder niet met hem gewoon willen werken. Ja, dat is dat niet vertrouwen. Ja, dat. En dan, dat heb ik hem ook duidelijk gemaakt en toen zei hij, ja, weet je. Piet. Als ze me niet vertrouwen. Ja, ik ga hem nu mee pakken, ik ga hem zo pakken. Okay. Ik ben even plan om te overleggen met iemand. Dat beest. Wat ben je kijken, Willem? Meneer hout eten, flikker. Eigenlijk genieten van het uitzicht. Ja, ja, mooi hè. Op zich is de stad wel mooi. Zo, als je zo kijkt naar de stad. €26, wat zei ik dan? Oh, hier de 26e dan. Hey jongens, mijn IQ, die is min 1 vandaag. Houden we het daarbij, oké? Okay? Houden we het daarbij. Dat mijn IQ gewoon gedaald is tot min 1 of tot min 26, kunnen we ook wel zeggen. En dan, that's it eigenlijk. Een mooi uitzicht ditje. Ja, prachtig hè jongens dit. Ik heb onze goede mate Surgeon gefixt. Die helpt ons even. Spring nog verder dan Willem. Willem, oh mijn god. Ja, oké jongens, we zijn Willem kwijt. We zijn Willem kwijt. Ik kon net een mooie foto gemaakt, daar gaat iedereen doorheen lopen. Willem is ten einde. Kan je dit ding gebruiken? Nee. Dat is je weer. /ET. Gast, nee, dit kan je niet maken. Dit kan je niet maken. Dit kan je niet maken, Willem. Oh, gelukkig. Dat vond ik niet leuk. Sorry, plakkers. Oh, sorry. Nee. Sorry, Willem. Fuck jou. Boom. Au. Jammer, hè. It's the eye of the... Dan gaat hij. Nee. Ga op het drankje staan dan, Willem. Oké. Okay. Kijk, daar gaat hij. Oh, Willem. Oh. Nee. Hier. Oh, kut. Nee. Wat zegt Willem? Wat de fuck er aan de hand is? Nee, er is hier niks. Oh, wat een tijd, jongens. Wat een tijd. Hij was gewoon een beetje in kabouw. Ik ben bezig. Hier heb je Ida ontmoet, dat klopt. Hier heb ik inderdaad Ida ontmoet. Zegt je maar. Toenk. Pleeg van overval ongewapend. Dat heb je echt een goede overval gedaan. Als je ongewapend een overval doet. Holy shit. Klinkt als mijn oude overval. Hey Jeffrey. Hoi. Hallo. Willem, heeft je een hout gegrepen? Nee, Willem. Ik heb je een hout gegrepen. Oké. Je weet hoe dit zit, hè? Je weet hoe dit zit. Ik heb je een hout gegrepen. Kut. Je, doe dan, Willem. Doe dan een tonk op elkaar. Doe. Nee, we gaan dan gaan we. Jawel, kom op. Nee, ik wil een grote kettingtonk. Nee. Ik wil één grote kettingtonk. Nee, we gaan niet. Ik wil één grote kettingtonk. Nee, jongen, we gaan niet tonkelen. Dan moeten we hem weer leuk doen. Kom op. Ik wil tonkelen. Ah, jammer. Andere keer. Ik wil tonkelbonen. Dat gaan we een keer doen als de bodycam niet aanstaat. Ga tonkelbonen. En dan gewoon één gekke pion. Hoe heet dat? Domino? Tonk, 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 tonk. Ja. Wat zeg? Je komt eraan? Komt okay, wij inhoud, komen eraan. Inhoud, jongens. Hutsan, waar is Rick? Waar is Rick? Ben ik veel foto's aan het maken. Die lul die heeft zijn auto op slot gedaan. Oh nee, oh kut. Rick, doe je auto's van ja, slot. Ja, kom eraan. Oh rustig. Kut. Die snitch. Oké. Ja, gaan we zo doen. Ik heb wel iemand ervoor moeten meenemen, maar je vertrouwt hem toch, dus... Maar 26e de donatie was een beetje een stupid iets. Ik dacht, oh sorry, dat was het. Ik weet niet waarom ik dat zei. En wie is het dan, Piet? 26e donatie. Ik was idioot. 26e euro bedoel je natuurlijk. Maar hè? Jij ook nog, man. Hè? Mijn naam zegt toch niks van haar anoniem. Goor, even niet. We gaan nu die gasten... Zo stiekem te doen. Wat? Waar rij je nu? Hé, hey, ik vind het wel leuk om in de stad te zijn. Ik was even 3 dagen, 4 dagen was ik even uit de stad, maar nu vind ik het oprecht wel weer leuk om in de stad te zijn. Ik wil gewoon in mijn hoofd rustig een puddingbroodje vreten. Hebben we dit?
pad. Nee, zo gaan we het gewoon niet doen. Wat? Wat? Aardelijke Danny, stop eens even. Nou, niemand kan dat, niemand weet het. Wat? Zo snel met je refs. Wat vind jij dat nou? Oh nee! Oh, oh, yeah. Oh. Hallo? Je hebt een goed aangepakt. Doe je dit trouwens? Hallo? Hallo. Ja, wat is er? Hallo. Daar ga je, Willem. Ik stop ermee. Slag, Willem. Doei. Hey, scoop z'n auto, Jordi. Mees, scoop de auto. Scoop z'n auto. Waar is Mees? Iemand, Jordi, scoop hem. Ah, hij is er. Ik ben lichtjes kwijt, maar hij zal er zo met... Probeer rustig met puddingbroodje te vreten. Lekker voor je. Oh. Gaan we informatie rijden? Of van de rest van links? We gaan in de kolonne, jongens. Of in de kolonie, wat was het? In kolonie. In de kolonie. Kolonie. Gewoon van rechts naar links. Motor, RS, Ferrari. S-klasse. Hey Willem. Fuck jou. We zijn niet langer vrienden. Zoek maar iemand anders. Zeg dat nou niet, we hebben zijn bodycam nodig. Hey, hou je bek, jongen. Hey, is dat precies. We flikkeren uit. Is die er? Weg bodycam. Ja. Oké, dan komen we. Let's go. Help jongens! Daar zijn we jongens. We gaan beginnen met iets wat ik geen idee van wat het is. Willen jullie me helpen alsjeblieft? Oh. Oké. Okay. Wat moeten jullie nou van mij dan? Pieter is de stad uitgeknikkerd. Oh nee. Daarmee. Ja. Wat wil je nou van mij, jongens, alsjeblieft? Help me. Help me, alsjeblieft. Lukt het? Alsjeblieft, wat moeten jullie nou van mij? Ik ben maar simpele kleine ondernemer, weet je wel. Maar als je Snickers wil, kan je dan krijgen. Gebakken lucht voor de rest van je leven gratis mag je hebben. Wat is je naam? Mijn naam? Ja. Vince Prins? Ja, okay. Weet je dat? Ja, Prins van de buurt, super PP. Ja, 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 ja. Oh. Ik hoor mijn telefoon gaan. Oh. Nee, die heb ik vast vriend, maar ja, die gaan we even afleggen. Ja, ja. Hey, Vince. Ja. We gaan zo meteen even wat dingen aan jou vragen. We wachten even tot dinges terug is. Degene die er net uit is geknikkerd. Oh. Tot hij klaar is met knipperen en dan gaan we even wat vragen aan je. Precies. Max. Ja? Degene die zeg maar de stad uitgaan, ja? Die kunnen even niet terugkomen. Er zijn problemen. Oh. Dus nou, dan doen we het wel zelf. Komt we moeten goed. Het even zo doen. Doen we het hier, jongens, of willen we meenemen? Ja, we doen het zo meteen wel. Komt Piet de stad niet meer in? Nee, niemand komt de stad meer in. Oei, dat verklaart de onderbevolking op het moment, rond dit tijdstip. Ja. Ja, precies. Nou, dan doen we het zo. Oké, okay. Doen we het hier. Neem hem even mee naar achter. Nee, hier gaat hier, prima. Nee, hier is prima. Oké, Vince was het, hè? Ja, Vince. Wie gaat het woord doen, jongens? Hebben we een naam van die gast? Hé, hey, ik denk dat Dinges het wel best kan doen hier. Als, Willem moet heel veel weg. Alexander. Ja. Of Alexander, wil jij het woord? Ik hoor mijn telefoon weer gaan. Alexander? Ja? Ja, ja. Wil jij het woord? Woord? Ja. Jij was met die gast net. Ja, nee, ik moest hem meenemen. Ja, moest hem meenemen. Ik heb een belt, ik hem moest meenemen. Ja, dus. Oké, prima. Hé, ik vergeet ook eens naam, ik had ook eens Rens of weet ik wat. Vince was het. Vince, Barry, ja. Batsbak, ik noem je gewoon Barry. Hé, hey, Barry. Nee, ik heet Vince. Barry. Vince, Prins. wij waren net met een vriend van ons bij een bepaalde specifieke locatie. En daar was een of andere gekke zombie. Geen wat het was, loopt in een groot kostuum, leek wel een of andere mascotte. Ja. En die zegt dat hij voor jou werkt. Werkt hij voor mij? Ja, voor Vince Prins Barry Batsbak van de winkel. Buurtsuper. Van de buurtsuper. Nou,
Kijk, ik heb wel iemand voor mijn werk, hè. Dat is wel een aparte gozer. Maar kijk, weet je, ik werk ook met jongens van de straat. Die geef ik dan een tweede kans, weet je wel. Want ja. Ik heb ook slechte jeugd gehad en zo. Dus ik weet hoe het is. Ja. En die jongen die kwam een keer in mijn winkel. En die zag zo like bleek, jongen. Die zag er niet uit. En, maar ja. En die bestelde bij mij, elke dag kwam hij bij mij pakjes morfo's halen. Weet je wel, ken je die pillen, morfo's? Ja. Zit een beetje morfine in. Ja. Nou ja, lang verhaal kort. Hij, verslaafd. Wou die bij me werken. En ik zeg, nou goed, jongen, gaan we het gewoon proberen, weet je. Ik geef iedereen gewoon een kans, weet je wel. Nou, die jongen die werkt gewoon 10 uur achter elkaar, rondje, de klokje rond, echt niet normaal, keihard. Hij ja? Vult vakken, hij maakt schoon. Ook als ik er niet ben, als ik dan die winkel open, dan staat hij er nog te werken. Het is bijna onmenselijk. Ja. Nou, vandaag komt er een of andere Pipo binnen. Nou ja, wat jij zegt, helemaal... groot pak. Leek wel een of andere Mad Max pak, weet niet of je de film kent. Groot, weet niet wat voor een... Ja, precies iets. Nou, hij zag er een beetje luguber uit, zeg maar. Ja, ik snap wat je bedoelt. Iemand met een geel pak, dan ook een heel apart allemaal. Nou, die bestelt dus ook weer 2 pakken morfo's. Maar ik herkende die stem. En ik dacht nog, hé, ben jij dat? Frederik? Is dat dezelfde stem als... Hoe? Frederik. Ja. Frederik wie? Kaasman. Dat weet ik niet. Hij noemt zichzelf Frederik. Ik zei, hoe moet ik jou noemen dan? Hij zei in eerste instantie niemand. Maar ja, we hebben inmiddels werkt hij al een tijdje bij mij. Ja? Ja, maar ik kan jou toch niet niemand noemen? Dan zegt hij, nou noem me dan maar Frederik. Die, ja. Echt dat lugubere persoon. Die mag jij Frederik noemen. Ja, dat lugubere persoon, ja. En jij herkende zijn stem? Ja, ik herkende zijn stem inderdaad. Waarvan? Ja, gewoon van zijn stem. Van zijn, ja. Ja, hoe kan je een stem herkennen? Ja, van, jij kent hem ergens van. Ik ga elke dag met iemand en die komt opeens komt hij wel in een totaal andere verschijning. Maar hij bestelt wel weer 2 morfo's, weet je wel. Dus dat is, en hij is de enige in de hele stad die dat bestelt bij mij. Oké, en hij wil verder niks van je? Nee, hij werkt gewoon bij mij. Hij werkt letterlijk bij jou? Ja, in de winkel. Zegt hij ook dat hij nog iets anders doet naast dat? Nee, dit heeft hij niet gezegd. Ja, ik stel ook verder geen vragen of zo. Dus het is verder gewoon een doodnormale werknemer. Alleen hij ziet er een beetje raar uit. Ja, een knul eigenlijk wel, ja. Nou, dan zie ik dit als een grote grap eigenlijk, jongens. Die gast. Nee. Ik hoop nee. Het ook. Nou, nee? Dan breng je me maar weer terug. Dat is een vergissing. Wacht, wie is dit? Mijn voorspelling zal eens een keer niet juist zijn. Nee. Bert, wat is er? Kom eens. Jongens, alsjeblieft. Jij zegt nee. Jij herkent Frederik dinges. Ja, ik heb net met iemand gepraat. Ja? Die meer over die ene mutatieman wist. Ja, over wie? En over die ene gemuteerde. Weet die Frederik. Ja. Zo noemen we hem. En, je stemband even lager. Wie? Bert. Sorry. Ja, en hij zei ook iets van morfine en zo. En als ik dat dan vergelijk met het verhaal, klopt het wel. Dus het gaat om, en jij weet wie het is? Ja, redelijk zeker van, ja. Is het handig om nu naar hem te gaan? Die persoon waar ik net heb gepraat... Ja? Die is... is niet meer in de stad. En ik denk als het die met hetzelfde probleem is... Ja, die komt er dan ook niet meer in. Ja, dan... Oké. Dus je weet wel om wie het gaat nu, wie die gast is. Ja. Oké, dus en jij kan hem ook contacten en dan... Wacht, trouwens, wie die gast is. Jij weet ik wie... Ik weet zijn naam, maar ik kan hem niet contacten. Die gemuteerde dat gast die Alexander mee had vandaag. Oké, prima. Dus we hebben nog meer in deze gast, denk je? Ik weet niet. Ik weet er ook niet zoveel van. Over. Nee, ik ook niet. Ik weet ook niet of ik het nou echt serieus moet nemen of wie nou zoveel werk in moet stoppen. Wat heb jij gedaan? Wat doe jij hier? Wat wil je? Ze zegt, heb ik ook een slechte jeugd. Weet je wat het is? Ik ben ook de hele tijd gestigmatiseerd omdat ik eruit zie zoals ik eruit zie. Daar ben ik ook scheidziek van. Weet maar je, als je toch wat mij scheren? Als je iemand wilt aannemen, wil je toch weten wie je aanneemt? Heeft Max nog vuurwapen? Ja, die heb ik nog. Die heb ik nog. Je bent Janneke gaat aannemen, die alles mee gaat nemen in de broekzak en er vandoor rennen. Nou, hij heeft nooit wat gestolen. En als je bent Janneke aanneemt en die werken 10 uur in de rond en die werken meer dan al je werknemers bij elkaar. Ja, dan stel ik geen vragen verder. Nou, dan ga ik net heel veel vragen stellen. Oké, dat zijn wij dan.
Ja, dat is denk ik het hele verschil tussen jou en mij. En daarom heb ik een winkel en jij ontvoert mensen met een pistool. Nou, dat vond ik een mooie vergelijking. Toen viel het stil. Nou ja, goed. Ik zit hier niet in de positie om stoer te doen, dus alsjeblieft. Nee, dat... Ik denk dat we wel genoeg weten, jongens. Ja. Alsjeblieft, laat me gaan, weet je wel. Nou, ik zal je wel terugbrengen, tenzij als iemand anders hier nog vraagt. Hier hebben we verder niets, nee, hier hebben we verder niet aan. Niks aan. Laat me gaan. Hier hebben we verder niks aan, jongens. Wat is Willem aan het doen? Wat is Willem aan het doen? Willem, wat ben je aan het doen? Meneer Willem? Ik kom zo aan met Alice, dus niet. Nee, wat is er? Wat ben je doen? Bespreking. Dus met wie? In je eentje? Ja, met de raad van 11. Je hebt ook niet goed, hè, Willem? Gaan we? Wat? Gaan we of niet? Ja, ik denk het wel. Je moet echt opletten met je ja op mijn wat. Echt. Ja, het wordt te makkelijk. Niet meer. Alleen overigens ging het duel niet echt om iets bijzonders. Is hij gone? Ja, yep. Nou, hier hebben we niks. Grote grappas. Ja, maar Bert weet op zich wel wie, wie Frederik is. Dat weet ik niet. Nou, dat het gewoon een mascotte is. Dat we het niet serieus kunnen nemen, dat het niks bijzonders is. Die subtext? Kan. Ja, dat is dus de vraag. Er vanaf voor dat je... Als hij met zo'n gast, ja, we weten een naam. Hij noemt zich zo Frederik, hij werkt bij de, wat is die, ik weet niet hoe die winkel heet. Ja, bij de buurtsuper. Buurtsuper, hebben we hier wat aan? Überhaupt aan hem. Of Bert moet met die informatie komen die hij tegen jou heeft gezegd. Ik weet niet wat het is, dus... Ja, dus ik heb net met dingen gepraat, met Louis, zoals ik zei. En diefst, dus hij zat eerst achter de human aan, zo zijn we met de locatie gekomen en zo, oké. Heb ik een beetje uitleg gevraagd. Komt het erop neer dat Louis die subject redelijk goed kent en mee omgaat. Hij kan praten. Maar we noemen het een subject. Ja, nou, Frederik. Is het een want de subject denk ik aan iemand van Edward, aan Riddler, zeg maar. Ja, de Riddler moet je er sowieso buiten houden. Ja, dat wou ik net zeggen, maar dan de subject. Doet hij zich voor? Wat is het? Het is gewoon Frederik. Het is gewoon Frederik, hij de mascotte. Hij zegt zelf ook. Ja, Frederik de mascotte. Dat vind ik een goeie. Frederik de mascotte, nou daar hebben we dus niets van. De stad doet het overigens weer. Komt er een beetje op neer dat hij terug is opgestaan uit de dood. Die Frederik. Dus, maar even ter zake. Dan hebben wij er niks aan en moet je eigenlijk dat met Alexander bespreken. Hallo? Maar vertel maar ik bedoel meer te zeggen van dat wij hier niet heel veel aan hebben en Alexander wel. Hallo? Ja, voor mij leek het een beetje alsof dat het om Titan ging eigenlijk, toen dat hij hierover praatte. Ja, maar weet ik. Alleen Alexander kan dat onderzoeken. Jullie hebben niet zoveel aan, hè, jongens? Dus. Ik mis de handheving. Ja, de handheving is leuk, jongens. Ik kan ook wel weer als de handheving rondgaan een keertje. Willen jullie dat? Willen jullie dat ik een keer weer mijn handhevingbusje terugbreng? En als handheving rond ga rijden in Roefveen. Wat is dit? Speed zeker, hè? Met zo'n rare... Ja, met zo'n lelijke wagen. Willen jullie dat ik weer een keer als handheving ga rondrijden? Ja. Heb je al je playbutton? Nee, ik kan hem nog steeds niet eens aanvragen. Ik heb hem nog niet eens kunnen aanvragen. Ja, we hebben niet zoveel uit kunnen halen. Met die gast. Althans, weten dat hij zich zo Frederik noemt, die is, dat is het, die mascotte. Frederik, de mascotte. Ja. Dus jij bent actief zo. Nee. Hebben we verder nog iets te doen? Nee. Nee, hè? Nee. Oh, jongen. Nou, oké. Ja. Prima. Kloten. Staan we weer. Sta je dan met je goede gedrag? Sta je dan met je goede gedrag, ja. Inderdaad. Ja. Hey, Jordi. Nee. Jordi, kom op. Wat is er nou? Skateboard, over het randje daar. Nee. Kom op. Nee, dat doe ik niet. Geef mij die lol, doe ik het ook. Nee. Wie is dit? Rick. Houdoe, Rick. Hij gaat er niet overheen kunnen. Oh fuck! Wat oh, hup! Lekker voor hem. Lekker voor je. Slash E skateboard. Dank je. Nou, ik ben er van door. Ik ga mijn G-klasse ophalen. Skateboard. Ik ga even naar de autowinkel. Ik ga kijken of iemand een auto wil kopen.
Zo! Oh, oh, oh. Zo, ik moet... ik moet gelijk naar het ziekenhuis, gast. What the fuck? Hier, wacht. Holy shit, jongen. Wow. Ik ga naar het ziekenhuis en... Oh, nee, prima. En ik ga even kijken wie mijn auto wil kopen. Die subject, heeft die een naam? Oké, okay, dus je skateboard ligt daar. Waar is mijn fucking verband hier? Donaties, ja jongens, donaties. Nasri met de 1 euro zegt, yo, hey, yo, dankjewel voor de donatie, want ik shout het naar jou. En dan is Stef Nabben, je streams erg leuk, ga ze door, dan ga ik in met Toos Gerard Henkie een auto monteren. Ja, dat is ook wel een leuk idee, hè? Dat is ook wel een leuk idee. Dikke shout naar jou, man, voor de 3 euro donatie. Ja, misschien is dit wel... Ja, op dat filmpje. Je hebt dat filmpje gezien. Oh, ik weet dat trouwens. Ja. Hij is doodgeschoten. Daar is hij recht door zijn kop ingeschoten. Wie? Ja, Frederik K. Frederik K, de... Wie is dat? Die net... Of die monster of zo. Dat is... Maar die is door zijn kop geschoten. Ja, maar hij is uit de dood opgestaan of zo. Krijgen we weer een Titan van jou, of... Ik weet het niet. Daar, weer een Titan. Daar moeten we via Alexander achterkomen. Waar is Alexander? Niet hier. Oh, die is die gast... Maar die moet hem eerst onderzoeken, dus dat duurt nog even. Dat duurt nog wel even, dat onderzoek in, prima. Ik ga even kijken of iemand mijn RS7 voor overkopen. Ik ga gewoon letterlijk naar mensen toe. Want ik wil het RS7 kopen? Ja, ik wil hem kwijt. Want heb ik geld. RS7? Nou, daar rij je even langs het Blokkenpark en je hebt hem zo. Ja, ik ga erheen. Hey, thanks voor je auto, Rick. Daar ga je, Rick. Rij eerst even langs een garage, dat ik even mijn auto terug ga zetten. Ja, nee, is prima. Oké. Oké, jongens, we gaan even kijken of je mijn RS7 wil verkopen. Of wil kopen. En dan gaan we kijken of we een motor kunnen kopen. Of dat we misschien een andere extra auto erbij kunnen kopen. Ik heb natuurlijk al mijn Luma. Waar ik eigenlijk 24/7 rij. En ik vind het eigenlijk zonde om een tweede auto erbij te hebben. Maar wie weet is een motortje erbij. Dat kan wel eens van pas gaan komen. Een motortje erbij. Ja, maar ik weet het niet. Sure. Ik heb... Waar, wat? Wie is die RS5? Dat is Willem. Ja, ik moet even kijken, jongens. Jullie moeten me even helpen daarmee zometeen. Dan moet hij me even mee helpen. Ik kan echt niet rijden. Oh, what the fuck? Dat hek spalde echt voor mijn neus in. Wie de neuk is die RS6? Sorry. Ik denk niet dat jij het kan. Tonk. Tonkenbonen, jongens. Oh, gast, wat is dit? Wat is de weg lelijk hier of zo? Toppas dat je niet gaat vliegen, want dit zijn echt van die weggetjes waar je heel snel gaat vliegen. Hier zo links zit een garage. Samuel! Yo. Kijk uit, pik. Motor. Ja, jullie zeggen allemaal motor, laat hè? Je reed vol tegen me aan! What the fuck, ouwe. Het is geen driftauto, man. Hij is... Ja, je kan er wel mee driften, maar... Ja, maar heel moeilijk. Ja, je moet gewoon goed kunnen rijden. Dat is het. Ga je weg. Ja, dan is het voor jou dus ook niet weggelegd. Oké, Samuel. Zou ik die Ferrari verkopen als ik jou was? Ja! En die kreeg je terug, eikel. Okay, wat? Hier, op je ruit. Hier, ruit kapot. Kut, joh, jongen. Nee, dit kan niet maken. Nee, dit kan niet maken. Dit moet wel mees zijn, toch? En jij stinkt. Ik stink. En ik weet ook gewoon dat het mees is. Fucking mees, hoor. Ik zag je Ferrari niet staan. Een fabelbeentje. Ik ga daar staan en Ferrari die zit onder me. Hey, breng me even naar de impound, Willem. Nee. Stap in dan. Nu. Oh, yes. Even naar de impound. Oh nee, dit gaat... Willem aan het stuur. Willem kan echt prima rijden, oprecht. Willem aan het stuur. Jordi op de muur. Willem zal je eens wel wat laten zien. Laat zien dan. Wat ga je doen dan? Drift keihard langs de politie dan. De eerste volgende politie die je ziet. En dan wegrijden. Achtervolging. Mooi man, oh, nee. Dit. Uitbek. Oké, Willem kan hier rijden. Ik koop een auto, koop een boot. Ja, ik had in 2.0 had ik een jetski. In 2.0 had ik een jetski, jongens. Weet je dat nog? Daar wilde ik nog shit mee doen, maar uiteindelijk is 2.0 natuurlijk gestopt. Ik ga natuurlijk niet 150 over kruispunten. Hey! Nee! Oh, Jezus, Willem, kijk uit, man. Hey, Jackie. Jack, ik dacht wel dat het Alexander was, maar dat is Jack Boat. Nee, Jack werkt er ook. Dus Jack Bot. Oh, die werkte samen natuurlijk, hè? Jack Bot en Alexander. In actie, nieuw. Gaat Willem, jongen. Ik krijg een keer dood met jou in de auto.
kom maar goed. Ja, het kan altijd erger, hè? Je kan altijd tijdens een illegale street race over de kop vliegen met je Luma. Ja, je kan nog altijd locatie verkopen voor een paar duizend mensen natuurlijk. Nee, niet eens verkopen. Gewoon weggeven, wat dacht je daarvan? Gratis verkopen. Hé hey, meneer. Wat? Hey, Willem, stop. Willem. Ik ga uit. Meneer, pas op met de auto pakken. Motie, ja, ik denk dat motor wat leuk is. Ja, ik heb hem al bijna hoor. Ik heb hem al bijna. Je kan er nu al beginnen met pakken. Ja, is goed. Ik heb de mooiste auto namelijk. Oké, zo. Ik ga deze auto verkopen. Nou, die hebben het geld niet. Heeft iemand het geld voor jullie om deze auto te kopen? Nee, hè? Zeg je? Heb jij het geld om deze van mij over te kopen? Ik ben het al aan het sparen voor een R7, dat is niet. Hoeveel heb je al? Ik heb nu... Iets harder. 50k in deze auto. Hoeveel heb je 50k in die auto? 50k. Nou, dat ga ik niet redden. Als je ooit genoeg hebt, kom naar me toe. Misschien heb ik hem nog. Ik kom verkopen namelijk. 110k ga ik voor, oké? Ja, is goed. Top. Oké, ik ga even kijken of mensen een auto willen verkopen. Of willen kopen, bedoel ik. Kijken wie hem wil kopen van me. Want ik vind hem wel mooi, maar ik rijd er gewoon nooit in. Ik rijd er gewoon nooit in, jongens. En ik wil eigenlijk even een snellere. Want hij is wel leuk, maar hij is helemaal niet zo heel snel. En hij rijdt een beetje als een vrachtwagen in deze auto. Wat zit je te toeteren? Wie is dit? Wie is dit? Moet je volgen? Wie is dit? Meneer? Ja? Heb jij geld voor een Audi RS7? Even kijken. Nee. Nee? Dan helaas. Helaas voor mij. Ja, ik ga het gewoon iedereen vragen die ik tegenkom. Of hij geld heeft voor een RS7. Hij staat al op Autoscout, maar ja, tot nu toe wil nog niemand hem. Dus kijk of iemand anders zin heeft om deze auto van me over te kopen. Kijk of iemand anders zin heeft om deze auto over te kopen. Misschien een blokkenpark. Ik word anoniem nummer gebeld. Laten wij even overnemen. Yes, hallo. Hey, Klomp. Hé? Hey, Klomp. Moet je me gewoon Jan noemen alsjeblieft? Wat is er? Wat ben je aan het doen vandaag? Ik ben aan het rijden en hopen dat iemand mijn RS7 wil overkopen. Ik. Jij. Ja, sorry voor het niet. Jij. Gezondheid. Gezondheid. Maar, Jesus Christ, Klomp, rustig aan. Wil jij mijn RS7... Ja, graag. Daar heb je het geld voor, of is dit een of andere kutgrap? Je hoeft ook niet gelijk een kutgrap te doen. Ja, maar... Dat is normaal. ik heb de grootste fucking winkel in mijn bezit, ja. Ja? Je wilt serieus mijn RS7 kopen? Luister, ik heb de... Hoeveel kost? 110.000, doe ik. Gozer, ben je debiel? De 115 dan? Vind je dit grappig of niet? Nee. Ken je de MWSF Gift Shop? Nee. Dat is de winkel bij de stripclub. Dat is mijn winkel. Oh, wacht. Kom daarheen, oké? Okay? Oh, ik weet welke winkel je bedoelt. Dat is mijn winkel. Ja. Daar heb ik momenteel 200.000 in zitten. Zo. Daar heb jij wel geld om mijn auto te kopen. Als je wilt natuurlijk. Oh. Wil je dat? Of? Kom maar langs. Ik ben er al. Wat had je daarvan? Jawel. Ik loop nu naar binnen. Waar dan? Je jokt. Waarom je ligt tegen Jan? Nee. Waarom dit is niet lukt? Nee, ik ben er nu. Tel af, dan 3 seconden en ben ik binnen. Boom. 2. Oh, wacht. 8. 1. 5. Boom. Hé, hey, Jan. 3. Hé. Hey. Sorry. Ik heb nooit gezet. Wat? Jan. Sorry, jouw hoofd is een grap. Ja, ik weet het. Wacht, wil je het nog leuker zien? Oh, wacht. Ik volgens mij... Hier. Ah! Hij is niet meer, hoor. Hij is nep. Hoe heb jij een nep hoofd? Hoe ik nep hoofd heb? Gewoon. De poppenkast getrokken. Jee, zo. Maar wil je hem kopen, Jan? Hij staat buiten. Alsjeblieft, ik wil hem kwijt. Niemand wil hem. Kom kijken. Niemand wil hem, Jan. Gun mij. Je mag hem zelfs een andere kleur geven.
Ja, dat... Nee, niks over de kleur zeggen. Dit was een fase. Ja, ja. Ik ben auto-expert, ja? Ik ben ja. Nee, neem je tijd. Je mag er ook in zitten, even. Oh, hier. Nee, ik hoef er niet in te zitten. Je hoeft er niet in te zitten. Weet je wat lelijk, zeg? Ja, hè? Ja. Die zou ik wel willen. Wil je even normaal doen over mijn auto? Ja. Ja, nee. Hoezo? Ah, god. Lul. Nooit meer doen. Dus, even over die auto. Ja, zeg maar. Ik heb momenteel het geld niet. Hey joh! Hier! Lul! Jan! Wat kan je niet doen, Jan? Of ben jij zo traag? Oh god, hij heeft een mes. Jan, niet doen! Die gaat de fouten, Jan! Zeg sorry, nu! Zeg sorry! Sorry! Bedankt. Dat is trouwens mijn winkel, dus als je nu niet krasloten koopt, ik maak jou bot. Ik ga nu krasloten kopen. Nu! Ja, ik ga kopen, ja. Oké, okay, Jan, ik heb een idee. Misschien wil mijn vriend die auto kopen. Wie is je vriend? Wanneer? Ik zal even bellen. Wanneer? Wanneer? Vandaag. Oké. Dit is genoeg. We weten genoeg. Nee, natuurlijk niet. Wat? Hey, zo ben je. Huh? Wat wanneer? Wacht. We kunnen nog, het kan nog steeds. Huh? Wanneer, meneer? Wanneer? Doei. Wanneer, meneer? Ah. Was ik het? Het kon nog steeds, hè? Het kon nog steeds. Ik ben aangereden. Nee, maar wij weten genoeg. Wij weten genoeg. Dat is niet goed. Als jij mij 30.000 geeft, ja, dan heb ik genoeg geld voor die auto. Gast. Dat klinkt echt als een of andere kutdeal, jongen. Ik weet niet of jij een of andere Donald Trump Art of the Deal op mij probeert te poelen hier, maar... Ik spreek geen Frans, sorry. Jij spreekt geen Frans, maar hoeveel geld heb je? 80.000. Hij zegt dat je 200.000 in je winkel hebt zitten. Ja, maar dan ga ik er niet uit halen. Voor een mooie auto. Dan koop ik 10 krasloten bij je winkel. Hè? Ik vind het heel lastig. Oké, ik koop 5 voor. Dan koop jij voor 110.000. 105.000 maken we ervan. Jij koopt 10 krasloten. Jij verkoopt voor mij voor 50.000. Ja, ik heb het niet. Oké, nog één keer. Ik koop 5 krasloten. Bij jouw winkel. Ik ga naar Blokkenpark. Ik zeg dat mensen nu naar jouw winkel moeten kopen om krasloten te kopen. Ik maak zieke reclame voor je. En dan koop jij hem voor 105.000. Ik geef je nog krasloten om dat gewoon niet te doen. Ik denk dat als er iemand met zo'n enge baard en zo'n... Ja, zo enge baard. Ja, dan ga ik zo naar de dinges toe. Benader ik ze op deze manier. Dat is misschien nog wel erg. Benader ik ze op deze manier. Dat is het mooiste. Oké, weet je wat? Nee, wacht. Valser, ja. Ik ook niet. Dus. Nee, dat klopt. Maar. Op mannen. Oké. Jan. Nee, wat? Luister. Ik heb een idee. Ja, vertel eens. Volgens mij waren dat andere mensen. Wat is je idee? Lul. Wat is je idee? Ik praat uit de auto. Even naar de kledingwinkel. Oké. Okay. Wat ga je aan doen? Ik ga wat laten zien, ja. Oké. Okay. Er is een nieuwe superheld in de stad, ja. Hoe heet hij? Batian. Batian? Batian of Batian? Batian. no offense, maar ik verstond nog steeds niet of de Batian. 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 Batman heeft Batians idee gestolen, ja. Batians idee gestolen. Wie is Batian? Ja, dat Batian is Klomp vraag. Of? Wie is. Even normaal doen. Nee. Wil je buiten verwachten? Oké, er is letterlijk niemand anders in de winkel. Ja? Oké, prima. Ja. Batian Klomp. Die auto staat nog open, ja, boeien. Kom wel goed. Batian. Wie is Batian?
jongens, wie is Batjan? De grote mysterieuze superheld in de stad. Hoor ik nou een hond blaffen? Wie heeft mij opgeroepen? Oh. Ik ben Batjan. Ziet er meer uit als een crimineel. Moet je even normaal doen, ja? Ik ben het superheld. Dus wie ben jij? Ik heb je niet eens opgeroepen. Nee, dat heeft die Jan Klomp gedaan. Die is ja. Nu even weg. Waar is die? Die heb ik... gedood. Maar ik moet je wat bekennen. Nou? Ik ben Batjan. Wie ben jij? Ik ben Jan. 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 Ja? Ga je mijn auto nou kopen? Nee. Gaat Batjan mijn auto kopen? Kan je Batjan vragen of je mijn auto wil kopen? Batjan is helemaal blut. Maar dat is dan zo dat de Batjan mobiel zijn. Die heb ik al. Wat is de Batjan mobiel? Pantel helemaal zwart geverfd. Oh mijn god. Geverfd ook echt? Ja, ja. Hij is niet, helemaal zwart. Niet gespoten, gewoon geverfd. Nee, met een kwastje. De kwastje en wat kan Batjan? Wat doet Batjan man in de stad? Criminelen, ja. Bijvoorbeeld wij... Ken je de MWSF? Ja, dat is letterlijk die winkel. Ja, nee, dat is de winkel van de MWSF. Wat is de MW... Wat is dat? De Merriweather Special Force. We zijn een beveiligingsbedrijf. Even een dingetje, en ik maak geen grap. Ja? Die auto's die jullie van de handhaving gebruikten, ja? Dat waren letterlijk onze auto's. Was jij daarbij toen de tijd? Ja. Was jij degene die... onze auto's. Was jij degene die toen achter me aan zat die tijd? Ja! De hele MDSF zat achter jou aan, want wij waren hier al een half jaar. Toen kwamen jullie neken met jullie handhaving. Ja, grappig, grappig. Ik was echt pissig. Was je oprecht boos dat ik aan mijn handhaving kwam? Ik was wel een beetje pissig. Ja, maar kom op, handhaving was leuk. Nee, dat was echt geen kut aan. Ja, de handhaving vond ik echt leuk. Ja, nou, ik niet. Ik zat er nog aan te twijfelen om de handhaving terug te brengen. Gast, mijn auto is gestolen. Dat... Nee, wacht nou even. Oh, we hebben waar is Batman? Batjan, waar is hij? Wil je even normaal doen? Nee. Wil je mij nooit associëren met die golf? Met wie? Waar is Batjan, man? Ik zal hem even oproepen. Ik moet mijn auto halen. Batman, Batjan bedoel ik. Mijn auto is gestolen. Ik heb je hulp nodig. Oh god, je hebt ook echt een gun. Wat de... Batjan heeft legit een wapen, jongens. Batjan heeft een wapen. Geef de auto terug! Ik ben Batjan. De Batjan. Redder der werelden, de vernietiger der planeten. Batjan. Ja. Of Ling, ja. Ling. Ja? Heb jij een RSC ergens gezien? Is dit Batjan? Nee. Ling is een superheld. Ling staat hier om de hoek met G. Met wie? Met G. Met G, oh god. Oh! Oh nee, wacht! G! Motherfucker. Jou moet ik nog even hebben. Jan. Ik denk dat wij dit is Batjan. Dit is Batjan. Ik ben Batjan. Ja, Batjan, ik moet niks van jou hebben. Wij zijn Chinees in jou aan het vieren. Ga maar niet lastigvallen. Motherfucker! En Jee, hoe is het? Batjas, gelukkig nieuwjaar. En Jee, hoe is het? Hoe is het, Jee? Wacht even. Is niet blij. Hoe is het, Jee? Goed, met jou. Gelukkig. Ja, goed, ik ben met Batjan. We are. Ik ben met Batjan. Batjan? Ja. Wat? Dit is Batjan. Maar ik ben alleen maar perfect. Ik weet wie dat is. Wie? Jij. Ja. Wie ben jij? Ik ben Batjan. Ik ben Batman heeft mijn idee gestolen. Oh, wat een vieze lek. Heeft iemand van jullie een RS7 gezien? Nee, zandkleurige. Daarin, in de steeg. Ik geef het in mijn hoofd, maar ik zal hem maar niet maken. Oké, prima. Sian zijn wereld, nieuw sub. Hey, dankjewel, we hebben een nieuwe gemiddelde noot. Sian zijn wereld, Kian, dankjewel voor het lid worden. Dikke shout aan jou, man. Wat zei je? Ik heb hem gevonden, ik moet even eten kopen. Wie rent... Nee, ik vroeg geen niks, sorry. Wie pakte hem? Wie rende er weg? Batjan, we hebben de auto gevonden. Batjan? Ja? Kunnen wij mee op avontuur met jou? Luister. Iets bestrijden. Luister, jongens, luister was het. 3.
2. Oh god, rennen, Bart-Jan. Bart-Jan! Hé, wie heeft mijn auto genakt? Wie ben jij? Hij heeft mijn auto genakt hier! Bart-Jan, we hebben hem gevonden! Ja, waarom heb jij de auto genakt? Ik heb niet genakt, ik vond hem en ik wou hem terugbrengen. Ja, dat zou ik ook zeggen. Ik ben een eerlijke burger. Ja, vieze crimineel. Nee. Jij bent grijs kop, mijn ergste aardsvijand. Weet je wie crimineel is? Nou? Eigenaar van die winkel. Oh. Welke winkel? Even afstand nemen, denk ik. Deze winkel, ik koop 8 krasloten, ik win niks. Ja, gozer, dan ben je ook echt een debiel. Ik maak geen grap, ze zijn er letterlijk in de winkel. Andere winkels zijn ze voor 380 en niet 450. En dan kopen ze alsnog... Ja. Holy shit, man. Ik wil de eigenaar van Ling Ling. Ja? Hey, motherfucker. Ja. Kan je wel rijden? Van de MWS hebben ze of ik wel kan leiden? Ja, kan je leiden? Ik normaal rijden volgende keer. Maar jij bent wat jij. Goeie. Hoe is het? Ik ga nou mijn auto gaan betalen. Ja, kun je even normaal rijden? Je rijdt zomaar niet over. Oh, er is politie, jongens. Dat vind ik niet leuk. Beter ga je nu mijn auto gaan betalen. Hey, succes, Ling Ling. Ik protesteer. Volgende keer niet meer die auto omdraaien. Rijden. Dag Jee, dag Ling Ling. Allemaal gestoord, Chinezen. Even één. Oei. Hey, Batjas, Bart-Jan. Bart-Jas. Kan je alsjeblieft instappen? Hey, kan je uit mijn auto gaan, meneer? Even uit, Grijskop. Grijskop, grootste aardsvijand van Bart-Jas. Wat gebeurde hier? Ik heb gisteren iemand door zijn kop heen geschoten. Volgens mij zoeken ze me nog. Zoeken ze Bart-Jas? Wat zeg je nou? Bart-Jas, je super aan de naam. Luister, de politie staat daar in een steegje. Ja? Ja, dat was het. Oh, Grijskop! Grijskop, de aardsvijand, jongen. Idioot. Gisteren, ik liep 2 seconden door de stad. Ja, ik was naar AWB. En ik komt er een gast met een rendiermasker op me afgerold. Maar rendierman die leeft inmiddels niet meer. Oh, god. Nee, ben je de lul. Bart-Jas, wat ga je daar doen? Ja, komt u maar. Ja, rustig, hè. Dan is hier helemaal geen stoplicht. Is hier legit. Maar achter geen stoplicht. Je weet dat dit een stoplicht was, hè? Je weet dat dit is... Kut! Ik ben er echt klaar mee. Police, alsjeblieft, laat me met rust, ja. Dit is Bart-Jas, man. Ik heb echt een kutdag. Maar even okay. Mijn parkeerplaats. Ja? Maar... Wacht, laat mij even bij zitten. Oh, ik zat even voorop, voorin bedoel ik. Ja. Wat is dit? Dit is niet mijn auto. Dat maakt het alleen maar nog erger. Rij maar even mee naar... Waarom? Omdat ik dat zeg. Maar je hebt geen stopteken. Ik zie geen stopteken, meneer. Nou, mijn collega daar een stopteken. Ja, die is voor jullie. Ja, omdat die kapot is van ons. Ja, dat krijg je ervan. Om bepaalde redenen. Dus als wij nu doorrijden, hebben jullie geen legale reden om ons aan te houden. Zeker wel. Oh, kut. Daar heb ik u. Dat had u niet verwacht. Ja, maar er staat iemand voor je. Ja. Hey, Rex. Ga maar gewoon naar die... Ben je Rex? Ja. Wil je maar die auto terug? Hoezo? Ja, gewoon. Ik ben hem ook alweer zat. Ik hoop hem over voor een tientje. We kunnen gewoon normaal hierover praten en we gaan even parkeren. Ik ga hem zo meteen wegrijden. Als ik zeg bananenbrood, we gaan... Ja. Oh mijn god. Bart-Jas, man. Wil je normaal doen? Oh, gaan we even kijken. Ja. Oprecht. Ik ben echt boos nu, ja. Hoezo? Jij noemt mij Bart-Jas, ja. Ik ben niet Bart-Jas. Ik zou van de politie. Hey, zou van de bestuurder zijn en rijbewijs mogen hebben. Waarom? Omdat ik het zeg. Hé, hey, ik wil eerst een reden weten. Nou, omdat ik u staan hou en u moet zich legitimeren. Oké, ik zal even opzoeken hoor. Is in mijn rechterbroekzak. Ja, u mag hem zelf aan mij geven. Nee, u heeft niet te maken met Bart-Jas, man. Ik ben Bart-Jan. Ik weet niet, maar het gaat in ieder geval om wat daar gebeurde. Ja, dat dachten ze. Wat doe je nou? Deze kant mag je niet op! Ja, maar je bent toch al weggereden, dat mag ook niet, jongen. Ja, nu rij je verkeerde kant van de weg. Ja, waar is iedereen? Oh ja, anders rijden die pionnetjes ervan. Zijn de hersenlozen weer... Oh mijn god, ze rijden letterlijk terug. Ze rijden ook tegen de richting in. Dit is niet protocol. Jij bent Bart-Jan. Jij, dit is jouw doel in de stad. Hou die politie tegen. Bart-Jan, man. Bart-Jan, Jasman. Nee, ik ben niet. Luister, ik moet wat vertellen, ja? Ja. We hebben momenteel een onderzoek lopen naar de groepering die zich voortmoet als Darkness, ja? Jij kent Darkness? Nee.
En we hebben al mogelijk ideeën van wie er in die groep zitten. Ja. In the darkness. Yep. En wie zit erin? We weten dat Renzo Otten, Mike Bartels, dat die betrokken zijn. Denise de Bruin. Denise de Bruin. We weten Jordi Blanco. Ja. En we hebben ook vermoedens dat de Riddler er ook in zit. De Riddler die hoort, die is volgens mij de leider van die groepering. Ja, van echt? Wat ik op de straat gehoord heb. Interessant, ja. Volgens mij Gerard Boersma, die is ook erg betrokken erbij. Wie is Gerard Boersma? Opa Gerard. Die is opa, oh ja, die. Die oude lul. Dat is echt een lul, ja. Ik heb volgens mij is Jan Klomp. Eerlijk gezegd, nu we het met z'n tweeën zijn, even tussen ons, ik vind Jan Klomp wel een beetje, ik weet het niet, vooral die winkel van hem. Wat vind je daarmee? Huh? Wat vind je daarvan? Ja, een beetje lul eigenlijk. Vooral van Jan Klomp. Maar dat houden we tussen ons, Bart-Jan, hè? Jij wordt ook opgepakt door de politie, hè? Zo. Jij wil je mij niet breedchecken? What the fuck? Hij reed bijna radios dood, joh. En dat was zijn fout geweest, hè? Ik wilde om te breakchecken. Ik wilde gewoon dat jij uitstapte en dat jij dan opgepakt werd. Dan was het jouw fout. Oh nee, zijn fout. Dat hij reed achter. Ja, we kunnen deze situatie omrijden. We kunnen deze echt als een complete debiel. Ja, maar we kunnen deze situatie omrijden. Als hij op ons inrijdt, dan is het zijn fout. Hij rijdt achter ons. Ja, goed. De wet. De wet is de wet. Ja. En ik ben Bat-Jan. Luister. Ja. Ugh, ik ben verdrietig, ja. Hoezo? Wat is er, Bartje? Ja, altijd. Ik word gepepst, ja. Gepepst? Luister, ja. Ja, maar... Yep. Ik luister. Sorry, ik heb soms sprake, ja. Ik wil woorden zeggen, maar woorden komen niet uit mond, ja. Waarom hebben we niet de Panto? Die gaat veel beter. We zijn echt een lul trouwens. Heb jij geen sidekick? Nee. Wat, waar is je Robin? Je... Ja, goh, Robin? Ja, hoe heet die? Wil je nooit mij met die Batman vergelijken? Je bent toch Bat-Jan? Ja? Waar is je... Hoe moet ik hem dan noemen? Je sidekick? Sidekick. Hoe heet die? Gozer, die is gisteren dood gegaan. Waar is Ronald? Hij heet Robin, maar... ik wil niet dat je me associeert met die lul van een Batman, ja? Nee, jij bent Bat-Jan. Ik ga trouwens zometeen schieten. Doe dan. Nee. Waarom jij push mij? Ik doe niet dat goed. Pinpress, doe dan. Geef je tientje. Ik kom kraslot. Oké. Okay. Ja, dat zeg je eigen fout. Komen ze naar mij toe, jij je kraslot zet te doen. Ja, waarom de fuck koop je ze dan daar? Ja, dat is toch debiel, dude. Ik koop 20 krasloten. Als jij nu schiet uit het raam. Ja, dan moet je... Ik ga eerst even stilstaan, anders dan... Ik heb twee handen aan het stuur, ja, je weet. Dan rij je iets achter, je kan wel... Ik rij ook altijd met 100, met één hand aan het stuur, dat kan makkelijk. Kijk hoe hard deze gozer gaat. Wat ga je doen nu? Ik ga onder je echt zitten, hè? Houd je ervoor. Wat doe je? Lol. Waarom sta je... We gaan even wat rustiger rijden, ik ben er klaar mee. Oh, what the fuck? Hey, yo, dude! Hij pit je gewoon! Wat een debiel! Hij pit je gewoon, gast. Hij pit je gewoon! Oh mijn god, hij schiet echt. Zeker. Debiel! En daar rijdt gewoon rustig door. Je moet zo afstand houden, toch? Uit protocol of zo. Gast, maar nu ben ik ook de lul, nu ben ik medeplichtig. Ja, je bent toch wel de lul, dus. Wat doe je nou, help? Oh, wat zou ze luister je help? Wat is dat nou even, vriend, debiels? Waarom doe je dat? Help! Ja, zeg het dan gewoon, waarom doe je dat? Dat is zo geen meerwaarde. We zeggen het wel even de licht uit, want nu komt even Jan's escape plan. Ja. Oké. Okay. Dat rijmt. Ja. Wat rijmt? Wacht even, één moment. Je gaat niks doen, oké? Okay? Nee, ik doe niks. Ik doe niks. Oh ja. Ik wilde mijn pistool pakken, maar ik... Het schip van pas op hoor, ik... Ik sla de lucht. Ik sla deze specifieke lucht. Oeh, pas op. Kan je niet hun niet schieten, gelijk neer. Gelijk moord op je geweten. Ik wil niet zo gericht schieten. Luister, ik ben niet zo moordlustig, ja. Ik wil gewoon de banden raken. Maar jij bent Bat-Jas. Wees beter dan Batman. Batman, die killt niet. Doe je dit oprecht of niet? Want je zegt nu weer Bat-Jas.
Gozer, dit is niet grappig, ja. Ik ben hier net, ik word nu al gemeld. Jij bent Bab-Jan. Wees beter dan Batman. Batman die killt niet. Batman die killt geen personen. Wees beter dan Batman. Ik en wel. Dood. Die... Oh, en ja, dood. Wees de Bab-Jan die we nodig hebben. Die deze stad verdient. Ja. Wees de Bab-Jan die wij niet misschien verdienen. Misschien kan ik de Riddler hebben. Als mijn aartsvijand krijgen. Ja? Dat zou wel iconisch. Bab-Jan versus de Riddler. Kan jij niet even, weet ik veel, even jezelf met een... In een vat nucleair zooi gooien, dan word jij de Joker, ja? Jij wordt mijn aardsvijand. De Joker die... Wat? Alsof de Joker in een nucleair vat is gevallen. Ja. Is dat serieus? Eigenlijk wel, ja. Echt? Oh. Zo! What the fuck? Waar hoor je dat ook? Wat was die explosie? Wat was dat? Wat was dat? Dat geluid, dat is het geluid als een auto crasht, maar dat was... Oh. Ik weet niet wat hier zou gebeuren. Mijn trouwens, we hebben niet over benzine meer, dus we zijn wel een beetje de lul. Oh, kom, ga even tanken. Hou zonder schot, dat tank ik. Oké. Okay. Nee, dat gaat echt werken, vertrouwen. Oké, okay, ik wil die banden, ik ben er nu klaar mee. Je wil die banden? Ik heb ook een band voor je. Ja, ik heb een band. Je hebt een band? Band zijn kapot, ja. Nou. Van bang maken, je weet. Ja. In mijn thuisland. Af, joh! Wauw. Bab-Jan. Ja, het is de achterkant, maar... Kom maar, tank, we moeten tanken. Op. Yep. Maar hij rijdt... Hoe kan hij nog rijden terwijl letterlijk de banden lek zijn? Wat is deze? Ik weet het niet, er is een kans dat we zometeen trouwens een flinke links moeten nemen en gewoon de berg af moeten jieten. Want anders komen we hier nooit vandaan, ja? En dan gaan we dood. Yep. Bab-Jan, alsjeblieft. Nee. Gaan we roem, ja. Mm-hmm. Oké, okay, ik heb een idee. Jij gaat tanken. Heb je geld op zak? Contant? Nee. Je lult echt. Nee, echt. Ik heb letterlijk nul. Hoeveel? Nul? Echt nul? Echt nul, zeg maar. Dit is zo'n dom idee. Stap uit, dan geef ik je wat geld. Oké. Okay. Oh! Fuck, is dat nou weer, dat geluid? Geef me geld dan. Oh mijn god, je schiet ze echt neer. Bab-Jan, ik dacht dat je niet je principes waren. Bab-Jan, geef me wat geld! Bab-Jan! Bab-Jan! Geef me wat geld! Ja. Oké, okay, oh, we gaan nog aan! Bab-Jan! Bab-Jan! Wie schoot? Wie schoot er nou? Ja, die agent daar om het hoek. Oh mijn god. Volgende tankje is zo'n tanken. Ik heb een beter idee. Nou? We gaan dood. Bab-Jan, alsjeblieft. Oké, okay, wacht. Hier gaan we gewoon... Ik ben er klaar mee, ja. Sorry van je auto, echt oh, sorry. God. Dat is toch al niet heel mooi. Kom, ga niet zo... Kut, dude, lol. Wat? Bab-Jan. Volgens mij heb ik er eentje trouwens echt geraakt. Ja, je gast, hij viel neer. Je hebt het letterlijk geraakt. Bab-Jan. Dit is echt heel stijl, ja. Oh mijn god. Wat ben jij voor... Je bent niet eens een superheld, je bent gewoon supercrimineel. Oké, okay, ik schiet je nu neer. Oké, okay, je bent mijn grootste superheld. Dankjewel. Ik val op mannen, maar jij niet. Dus... Oh, wacht. Wat? Oké, okay, gewoon rennen. Gewoon blijven rennen. Het ziet er echt dom uit. Het ziet er heel debiel uit. Het is echt heel snel. Oh nee, Bab-Jan, help. Oprecht. Ik ben er zo klaar mee. Ik ben net fucking een half uurtje heb ik je een keer. Het is het langste dat ik met jou al doorgebracht heb. Bab-Jan, we gaan dood. Oh, kut! Bab-Jan! Ja, ik ben er zo klaar mee. We gaan dood, Bab-Jan. Ja, dit krijgen we niet voor elkaar. Ik duw je, kom. Duw me ook. Ja, ik ga weer naar beneden. Ik ben echt schuin lopen hier, kom, volg me. Kom, volg me. Volg me, oh nee, Bab-Jan. We kunnen gewoon letterlijk iemand dichtschieten en een auto. Ik kom hier niet meer op. Hier, volg mij. Hier, kom, volg mij, schuin lopen. Kan het hier. Ja, je moet zo lopen, zo. Oh, hier. Oh, ja, nee. Nee! Wat doe je? Bab-Jan! Oké, okay, we gaan naar de snelweg. Oh, jezus, we gaan naar de snelweg. Oh. Gast. Waar ben je nou? Huh? Oh, hier. Bab-Jan. Haal hem uit de auto. Bab-Jan! Ik dacht dat jij niet doodde. Maakt niet uit, joh. Gast, je skilt letterlijk een... Oh, jij mag muziek.
Oh, wat? De stad uit. Oh mijn god. Oké, we gaan heel rustig rijden. Ja. Oh mijn god. Looster, ik kan hier niks aan doen, ja, dit is... Oh mijn god. Dit is niet mijn fout, je kan me hier niet de schuld van geven. Gast, hoe zijn jullie internet? Dat kogelgat. Kijk vooruit. Kon jij überhaupt al iets zien? Nee, bijna niet. Oh mijn god. Ik moet even de router uit. Dit is echt... Oh joh, ik heb altijd pech, ja. Dit is altijd Jan's pech, ja. Jan heeft pech, ja. Oh, dank Jan. Maar we zijn ontkomen. Ja, waar zijn ze? Ze zijn gewoon ook gewoon weg. Wie hebben we nou neergeschoten? Ik heb geen idee. Is hier een impound? Want dan pakken we mijn auto. Ik heb ook een auto. Ja, die hebben we hier zo volgens mij. Hoop ik. Zit hier een impound? Volgens mij wel. Ja, die is dat? Je had toch geen contant geld? Nee. Stonden. Wat? Nee, ik heb geen geld. Oh fuck. Ik dacht dat jij me dat ging geven. Ja, dat heb ik. Oké. Okay. Maar dat heb je dan niet nodig bij de impound? Dan heb je geen contant geld. Even over die auto nog. Ik hoef hem eigenlijk niet. Nee, dat merk ik. Ik heb hem letterlijk gewoon in de bergen gedumpt. Gozer, wat maakt dat nou uit? Nee, oké, okay, dat moet je niet. Trouwens, jouw identiteit gaan ze wel achterhalen. Oh. Ja, maar jij bent natuurlijk Batjan. Ik ben Batjan, ja. Ze hebben een Ik zeg gewoon dat ik ontvoerd ben door Batjan. Dat mag je best zeggen hoor, dat maakt me niet heel veel Ik kan dat zeggen. Oh. Pak jij je auto of pak ik hem? Ik pak hem wel. Ik ga op een badje aan op pad. Ik heb nog een Urus. Heb je serieus een Urus? Ja. What the fuck? Ja wacht, ik pak mijn Luma wel. Dan de minst criminele auto. Oké. Okay. Ik moet wel het outfit denk ik veranderen. Denk je? Nou maar heb je ze gezien? Ben je uitgestapt? Was je uitgestapt? Dat is totaal niet crimineel. Nee, daarom. Het is de minst criminele auto die ik heb. Gosser. Hierachter is een kledingwinkel. Ik weet niet waarom je nou wegrijdt. Een beetje apart dit. Jongen, Bartjan. Luister, ik ben, je kan mij hier niet de schuld van geven. Ik kan jou niet de schuld geven van wegrijden. Waarschijnlijk een agent doden. Nee. Die hier ook waarschijnlijk bij het ziekenhuis hier is. Wat is dit voor vette winkel? Geen idee, ik kan er niet in. Dit is geen Wat zijn we? Waarom zijn we hier uitgestapt? Ja, ik kan het zeggen, wat doe je hier? Ja, ik zag in die winkel en ik dacht... Hé, hey, je moet er heen. Je wil hier een kledingwinkel, hoor. Ja, even kledingwinkel. Ja, misschien voor jou ook wel handig. Ja, oké. Okay. Oh. Ik ben echt de lul. Ah joh, ik zeg wel als ik dingen zie. Opgeslagen outfit, net. Wat heeft hij nou weer voor outfit aan? Wat is dit? Bartjan? Wat? Wat heb jij voor outfit? Oh, dit is een pak. Voor het galen. Mooi pak. Lijkt wel op iemand. Dankjewel. Je hebt wel eens een keer Ivo ontmoet, ja? Ivo? Ja, Kijk, zie ik er niet stoer uit? Je bent hartstikke stoer. Waar heb je Jan gelaten trouwens? Wat? Ik ben Jan nu. Oh, je bent nu weer Jan. Ja, net als Mega Mindy, je weet. De ene keer en de andere keer. Wat een gast, jongen. Oh. Ja, dit is. Ik vind dit wel kloten, ja. Wat? Ja, gewoon verdriet. Jan heeft verdriet, ja. Jan heeft verdriet. Hé, hey, zullen we even bij het ziekenhuis kijken? Waarom? Ja, is goed. Wacht, eerst even. Oh, ja, dat kan wel. Eerst even tanken. Want anders dan gaan we even naar het ziekenhuis. Ja, is goed. Je had geen geld. Nee. Ik heb je ook geen geld gegeven. Nee. Hoe heb je deze auto... Ja, dat kan. Dat hoeft niet via contant. Oh, dat is ook zo. Dat kan gewoon via... De bank. Zouden ze hier zijn? Meestal zeiden ze wel hierachter. Nee, niet dit ziekenhuis. Dan zijn ze nooit. Jemig, joh. Zo niet. Waarom zijn ze niet hier? Omdat dit echt een verlaten ziekenhuis is. Hoezo? Mijn neef werkt hier, ja. Maar hij is dood inmiddels, dus... Hij werkt hier en hij is dood inmiddels. Yep. Damn. Oh. Daarom bedoel ik, er is geen werk daar, ja. Je hoeft niet te werken. Sick. Luister, ik weet niet precies wat jij denkt dat je aan het doen bent de hele tijd. Je doet gemeen tegen Jan. Of jij jij zorgt dat Jan heeft politie achter ze gaan, ja? Ik heb niks gedaan, letterlijk. Jij reed weg, ik zat ernaast. En jij hebt geschoten. Jij doet mij pushen, jij hebt gezegd, hey, ja. Jij schiet, jij krijgt geld, what the fuck. Ja, ik moet jij bent net zo medeplichtig, ja. Ik ga zeggen dat ik ontvoerd was door jou. Door mij, ja. Was jouw auto. Oh. Jij mag! Nee!
dat doen. Wat kan jij wel? Ja, gaat het jou goed? Jan, help. Als ik uitstap, ik zit vast. Ik wacht, ik geef hem een trap. Nee, Jan, alsjeblieft. Jan, oh, Jan, nee, Jan. Oh. Hij valt op de rots. Ik krijg hoofdpijn. Jaap, gaat het? Oh. Ik stap wel even uit. Oh, ik krijg gewoon hoofdpijn. Ik wil gewoon duizelig van het lachen. Dankjewel. Oh, ik wil gewoon duizelig. Ik vind het echt niet leuk. We moeten een ambulance bellen, gast. Of iets. Of iemand. Ik kan wel iemand bellen. Ik ken iemand die ons kan helpen. Ik ga even zitten. Wacht. Oh. Ik ga even iemand bellen. Ik heb ook wel een idee. Wat is je idee? Voordat ik iemand bel. Mike. Dit is de roleplay waar we voor staan. Oh, dit is het, jongens. Dit is de kwaliteit roleplay waar iedereen voor komt. Mike. Oeh. Mike. Ha, die Mike. Oh, man. Mike. Oh, ik heb gewoon... Ik ben duizelig van het lachen. Oh. Ik ben gecrashed. Gast, we zijn van een fucking cliff afgevallen. We zijn van de cliff afgevallen, Mike. Gast. Oh mijn god. Oh. Alsjeblieft, Mike, help mij. Ik weet je hebt vliegtuigen. Harko? Ja, doe dat maar niet, inderdaad. Oh. Mike. Ik dacht dat wij vrienden waren, ja. Moet ik iemand bellen, Jan? Nee, hoorde je trouwens ook, of niet? Huh? Hoorde je hem, of niet? Nee. Ik bel wel iemand. Ik bel wel iemand. Die kan me wel helpen. Oh. Jacobon. Oh, ik kan niet rennen. Balen hey. Op een handig moment en je kan balen op een onhandig moment. Wat is er dan? Op een onhandig moment gebeld. Wat is er? Ik ben op een moment aan het scouten voor een meeting. Ja, ik was zojuist met fucking Jan Klomp van de cliff afgetiefd met mijn auto. Ik wil vragen of... En we hebben zojuist een achtervolging gehad met de politie, dus we kunnen niet echt makkelijk naar het ziekenhuis of zo. Oké. Okay. Dus ik weet niet dus? Of Alexander er is. Ja, het is heel even met mij bezig. Ja, we gokken het ziekenhuis. Daarna, ja, ik weet niet hoe erg is het. Nou, op zich, ik kan nog staan. Dus misschien dat ik wel langs het ziekenhuis kan. Misschien dat het wel is. Ik vraag wel, Jan, wat is jouw, wat wil jij? Ik weet niet of dat zo slim is. Hé, hey, Jan. Ja. Langs het ziekenhuis of moet iemand laten komen? Ik ben verdrietig. Jan is verdrietig. Ik weet niet waarom ik zo raar sta te schatten trouwens. Nee, ik fix wel iets, Piet. Kom maar goed. Ik heb een idee. Kom maar goed. Kom maar goed. Daar is een haven, ja. Hang jij even op? Ja. Yo. Joe. Wat? Wat zie ik? Zie je die stijger daar? Ja. Daar, we gaan heen, ja. Daar gaan we heen lopen. Gast, mijn auto is... Allebei mijn auto's zijn kapot. Ja, en wiens schuld is dat? Nou, die eerste jou en de tweede mij. Yep. Gast, we brengen allebei ongeluk. Het gaat ook gewoon. Ik ben duizelig, jongen. Wat? Ik ben duizelig. Ja, Galzer, dit is echt compleet kut. Dit is klut, ja. Oh. Oh! Oh. Wat gaan we bij die steiger doen? Ja, als daar geen boot ligt, dan, dan ga ik mijn testament schrijven, ja. Dan gaan we dood. Ja, Autostyling, Gelderland, 5 euro. Je moet vaker live gaan met Jan. Dit is geniaal. Jan is goud. En Mike en Harko. En wie was dan de telefoon? Piet. Dat was Piet. Piet, ja. Piet is mijn vriend. Piet, ja. de Belg. Piet, ja, is een goede vriend van Jan. Mm-hmm. Ja, Piet de Zwart. Yes, Piet de Zwart.
En dankjewel voor de 5 euro, dankjewel voor de 5 euro, man. Oh mijn god. Als hier zo geen boot ligt, dan weet ik het echt niet meer. Pas je op met hier naar beneden. Oh mijn god, ik vind het echt klut. Oh. Kijk nou eens uit. Gast, ik doe mijn best hier. Oprecht, ik snap ook niet waarom... waarom wat? Beland jij over de vangrail? De vangrail had niet eens een deukje. Nee, we gingen er vlogen gewoon P-direct overheen. Ik kom hier niet overheen, Jan. Echt? Oh. Echt ik zie geen boot, overigens. Oh, verdomme. We gaan dood. Nope, ik wil even een telefoontje doen, ja. Jongens, ben je nog niet gewoon meneer checken of we het gewoon met je naam boven in beeld? We brengen deze even naar de 100 nog. Moeten we misschien zwemmen hier? Even een duik nemen, Jan, vanaf hier. Luister, Jan kan niet zwemmen, nee. Jawel. Ik help je wel, ik begeleid je. Oh. Ik begeleid je, dat, weet je die rotsie, dat gaat zo zie wat kut. Ik aan heb, dude, wacht even. Ja, maar oké, dan moet je even niet... Ik weet, jij valt niet op mannen, nee, maar we moeten echt even... Zo, ik wil dit. Oké, ben je klaar voor Jan? Even duiken. Wacht, even mijn slippers uitdoen. Nou ja, anders verlies je je misschien. Oké. Oh mijn god. Oh, ik kan niet gewoon staan. Oh. Oh, hier niet. Jan, je kan wel zwemmen, dit lukt wel. Oh, jemig! Wat? Jan, wat is dit? Jan, ik duw je, kom. Ik duw je. Oh joh, jemig. Hier, op, oké. Je hou je vast aan die rots. Hou je vast aan mij. Wat? Ik hoor een helikopter. Zie je die helikopter daar? Ik zeg maar niet dat het een Zulu is. Ik ga even kijken. Dit zou wel een Zulu kunnen zijn. ik heb een ding bij me. Waar is hij? Deze trek ik even uit mijn onderbroek, wacht. Ik kijk even wat voor ding. Oh, ik kan niet zo hoog kijken. Oh, het is een Zulu, ik zie het al. Echt? Hij is weg, hij is weg. Niks aan de hand. Oh. Wat fuck? Volgens mij vlag Jan de lucht in. Jan. Jan. Ja, even een telefoontje doen. Oh. Kijk even aan de andere kant van dit fucking gebied. Wat moet ik doen? Even een telefoontje of zo, kijken of je nog iemand kan bellen of zo. Iemand die ons op kan halen. Ja, ook kut. Dat is goed. Oké, ik kijk of iemand ons op kan halen. Oh, ik ga even iemand bellen. Kijken of iemand ons op kan halen. Jedi is er ook niet meer. Mees, Rick. Ik vraag wel eens Rick ons op kan halen. Rick is in gesprek. Is Willem er niet meer? Willem is er ook niet meer. Bert, Mees. Ik kan Mees bellen of hij ons op kan halen. Mees is ook in gesprek. Jongen. Huh? We hadden wel een boot gevonden. Hebben we wel iets gevonden? Oh mijn god, hij heeft iets gevonden. Hij heeft iets gevonden. De klomp, de held. Hij heeft iets gevonden. Oh, Jan. Ik kom eraan. Yo, je hebt iets gevonden, Jan, waar lag hij? Slim, ja. Waar lag hij aan de andere kant? Letterlijk achter die fucking steen. Oh, wow, what the fuck. Nice. Okay, ik wil hier weg, ja. Ik wil nooit meer hier naar toe. Nee, prima. Maar die Zulu die zoekt ons niet. Dat is prima. Hoe weet je dat? Dat weet ik niet. Waarom zeg je dan dat hij ons... Ja, precies dat. Ik hoop dat hij ons niet meer zoekt. Alsjeblieft, er is een verschil, ja. Als ik wil alleen mijn auto verkopen aan jou... Ja, Gozer. Gaan we en... Waarom jij belt Jan altijd zo compleet? Jij belt redden, mij, je vraagt om pizza aan mij, ja. Jan, jij belt mij. Vraag mij om pizza. Jij wil mijn auto kopen, zeg je via de telefoon. Dan wil je het niet, interesseer me aan Bak Jan. Schieten we letterlijk een agent volgens mij dood. Crashen we, lopen we door de bergen, vallen we door de bergen. Ja, sorry, maar... Oh, jij nog! Gozer, luister, jij valt door de bergen. Dat was ik niet. Nee, jij bent ook... We zijn letterlijk samen door de bergen gevallen. Jij bent medeplichtig aan mijn autocrash. Dat is ontdekt. Jij bent medeplichtig aan hoe ik van de berg af. Hoezo? Vandaag, ik ben verdrietig. Ja, dit alles gaat... Valt. Hoezo vraagt hij ook nog? Ik vond het wel goed gaan. Ik ben in ieder geval geen twee auto's kwijtgeraakt. Jongen, die eerste komt door jou. Nou, vind ik ook niet, maar... Oh, mijn god. Ik ga ondertussen even met een agent bellen. Ja, met wie? Harker Dakker, zeker? Harko. Kun jij nee, hem... Renzo Otter. En daar heb je op doen, of heb je het koud? Even kijken, hoor. Oh, mijn god, jongens. Wat een stream, hé. Dus... Wat een stream. Hey, Renzo Stotter. Hey, hoe is het? Stotter. Renzo Stotter. Lol. Is het klopt? Je zit in een helikopter! Waar? Bij Palito? Oei. Gelukkig ben ik daar niet in de buurt. Doe me op luidspreker. Precies. Hoe doe ik jou op de luidspreker?
Shift S, spier. En hoor, is dit nu? Ik hoor niks. Oh, je bent nu permanent op de speaker. Ik hoor helemaal niks. Oh mijn god. Oh, oh wacht zo. Oké, Renzo, luister. Ik ben verdriet, ja. Ik ben Ik ben met een topcrimineel, ja, met de Riddler. Oh, een topcrimineel. Oh? Waarom, wat doe je met de Riddler? De Riddler zit bij mij... Hij gek links voor ons, heet hij. Sorry, ja? Bij mij achter op de BMX, ja. Ah, lekker. Oh, je hebt gelijk koud zeker. Voel die wind al, ja, je hebt koud, hè. Huh? Jij weet wie Sandy is? Ik vind het echt lekker. Dat is een character van SpongeBob. Aha. Vraag of we lift mogen. Maar jij zit in een heli, zei je? Ja, dus het is een beetje lastig. Kan je me ooit een keertje oppikken, gewoon gezellig, ja? Ligt aan waar je bent, maar het zou ooit een keer kunnen. Vertel hem de waarheid, dat we vluchten van een politieachtervolging. Wacht even, we hebben ook schotenmelding tussen de kisten. Schotenmelding? Ja. Ja, ik krijg hem ook binnen inderdaad, voor hem van de MWSF. Ja, ik... Ah. Dat is niet goed. Nee, maar we worden in drukke dienst vandaag, hè, Renzo stotter. Ja, dat klopt, meneer Klomp. Hashtag lom. Hashtag lom. Oh, wat doe je? Oh, Jan. Alright. Jan. Oh, wat ben je hier van plan te doen? Ik verder gaan met dit gebied uit. Welk gebied uitzoeken? Wat ben je aan het doen? Wat ben je hier van plan om te doen, Jan? Wat ben je echt aan het doen, Renzo? Vertel eens. Ben je ontvoerd? Nee, we zijn niet ontvoerd. We zijn fucking hard van de berg afgecrashed. Oh mijn god, we zijn echt van een letterlijk een cliff afgejiet gewoon, met z'n tweeën. Oh, hou hem tegen. Ah. Ik moet nog steeds naar het ziekenhuis, hè. Ik moet nog steeds naar het ziekenhuis. Ja, maar dat is toch niet erg op het strand? We gaan een nieuwe auto scoopen, jongens. Dus we gaan een nieuwe auto scoopen. Twee mensen op zoek die op het strand liepen. Ah. Oh. Hier, stap uit je kutauto, jongen. Hier, lekker voor je. Stap eruit dan. Stap eruit dan. Stap eruit dan. Stap eruit dan. Waarom stapt hij niet uit? Wat is dit? Oh, kut. Oef! Sorry. Okay, sorry, ik krijg een klap van de Riddler. Oh. Auw. Oh jee, nog, de Riddler wordt aangekomen. Nee. Even een dingetje. Heb je ze nog in... Rex voor ons. Ik denk dat je ze nog in het zicht hebt, of niet? Ja, mogelijk nu wel, ja. Dus ik ga je even ophangen. Gast. Hij heeft ons in het zicht. Een masker, waar moet hij weg? Gast. Er zijn twee mensen midden op de weg. Oh mijn god, ik hoor hem nog. Wacht, Jan! Jan! Ik hoor hem nog! Ik hoor hem nog! Hij belt jou! Ja, ik zie hem letterlijk daarboven! Hij daar. Belt jou! Dat we mensen aan het zoeken zijn en jij bent het! Ja, luister. Wat moet ik doen? Moet ik iemand neerschieten en dan... ...telen of zo? Schiet op hem! Schiet op hem! Gozer! Hé, hey, pak deze auto. Hier, kijk, wacht. Hier. Nee, luister, dat... De hersenlozen zijn wat sterker geworden, ja, mentaal. Dit werkt niet meer, nee. Ook niet als ik dit doe? Oh, kut. Nee, we moeten hopen op een motor of zo. Oh, en is dat een drone? Trouwens nu ook een... Wat? Oh, dat is een vogel, maar die blijft gewoon op zijn plek hangen. Drone. Kijk, nog een drone. Echt, wat is er mis met jou? Ik dacht dat er veel mis was met mij. Luister, moet ik iemand neerschieten in de auto of zo? Ja, doe maar. Ja, maar... gozer, dan hebben we gelijk... Ja, maar gast... Ze weten toch niet wie ik ben. Ze hangen toch boven ons. Hier, ik heb ook een helm bij me. Oh mijn god, Jan. En dan kies je een fucking Hummer. Dan kies je dit. Al die auto's hier en dan kies je deze. Op. Oh mijn god. Deze valt niet op, joh. Oh mijn god. Nee, het valt niet op met de kop. We zijn echt te lul. Nu hebben we het echt verpest. Oh mijn god. Ja, maar ja. Maar hangt hij nog boven ons? Ja, tuurlijk hangt hij nog maar boven ons. Maar ik zie hem niet meer. Ja, hij hangt waarschijnlijk echt recht boven ons. Oh mijn god. Dit is compleet kloten, ja. We zijn de lul, Jan. Ik ben ontvoerd. Ja, nou, dat mag je best wel claimen, hoor. Ik vind dat niet erg. Stop! Oprecht, dat slaat wel nergens op. Ik kan op zich op de Zulu schieten en hopen dat ik iets raak, maar ja, ik weet niet. Ik vind schieten vind ik niet zo fijn, ja. Ah, oh, jij doet niet zo. Hij schiet ook niet aan de hersenloos, nee. Hè? Probeer het, hij hangt niet eens zo dicht boven ons nu. Nu kan je best wel goed schieten. Ik kan hem misschien legit nog wel... Ja, hij hangt oprecht niet dicht boven ons. Probeer het. Zien dat je iets voor elkaar krijgt. Wat nou als je hem echt hebt? Oh mijn god, heb je hem? Nee toch? Nee toch? Hij gaat nu lager hangen, nu kan je hem helemaal pakken. Gast, jij schiet kogels alsof ze uit je reet komen. Waar haal je ze vandaan? Luister, ik nogmaals, MWSF, ja. Ah. Ja, maar nu zijn we echt te lul. Nu komt de fucking DSI op ons af. Gast,
op jou vooral. Het waren jouw auto's, ik kan gewoon zeggen dat ik ontvoerd was. Dit is, jij rijdt zo meteen als een vuurwapen. Weet je ze ervan. Gaat zo meteen als we aangehouden worden, heb jij het vuurwapen. Maar hoezo blijft hij nog boven hangen? Hij heeft toch 100 miljoen kopers op je gehad? Vuurwapen heb ik toch snel in jouw vak? Ja, dag. Dag. Lol. Hashtag lol. Maar waarom gaat hij niet weg? We zijn de lul. Ja. We moeten in een tunnel, ja. We moeten in een tunnel. Dat is echt letterlijk de enige optie die we hebben. Ken je die ene tunnel? Nee. Ik weet de locatie voor je. Oké, zet gewoon een waypoint. We gaan daar kijken of we daar naartoe gaan. Daar zit nog wel redelijk wat benzine. Dus Oh, wat een kutweg. Waar is dat? Waar is die cave? Er is een soort miners cave. Hij noemde mij een retard. Waar is die? Ik weet dat er een soort miners cave hier ergens is, maar waar? Luister, ik ben echt verdrietig vandaag, ja. Hier ergens, hè? Waar is die miners cave, jongens? Die moet ik vinden. Dit is een soort cave. Ik wil gewoon even hangen hier, met mensen, mij. Ja. Ja, dat snap ik, maar we zijn daar lul. Daar komt het om neer. Ja, hey, er is heel hard te lul. Er is hier ergens een, oh mijn god. Een soort mijn waar ik in kan. Dan gaan we gewoon schuilen. Ja, maar dan moet je opblazen. Nee, als je gewoon heel hard met de auto er tegenaan rijdt met de achterkant. Ja, dan breken we het vast. Dan weten ze niet dat wij daar zo in zitten. Nee, maar dan blokken we de weg en dan gaan we schuilen. Wat een dom idee. Nee, vertrouw me. Weet je dan toch dat we die mijn ingegaan zijn? Nee, dat is een... Nee, dan laten we ze dat denken. Oh god. Wat? En dan weet je zelf ook. Zijn de lul. Gast, hoe gaan we met deze auto nou wegkomen? Rustig, gewoon even rustig. Hè. Oh, rustig. Zijn gewoon twee normale... Hey. Wacht, ik zei van de telefoon. Hey, Joop. Oh, ik dacht tegen mij uit. Dit is Jan. Oh, ik ben Jan. Ja, je staat op de luidspreker. Hoe is het? Oh, we zijn echt de lul. Ja, dat gaat goed, Joop. We zijn echt de lul. Je bent de leider van de MWSF, ja. Luister, Joop. Oh. Ik heb je hulp nodig. 2800 mensen, leuk hier allemaal zijn. Check of je gelijk hebt. We hebben 1.8 likes. Check of we daar 1.9 of 2000 likes zelfs van kunnen maken. Ah. Check of je hebt geabonneerd. Je naam komt boven in het midden in beeld. Breng hem even naar de 103.100 abonnees. Ik weet niet of we het nog halen, maar check even. Kleine moeite. Nee, kijk ja, hoe ver we ik komen. Was van een mees gehoord. Ik weet niet of het 10 mees is. Mees is ook een vogel, weet je dit? Ja, fuck dit. Lekker Jan dit. Oh, we zijn de lul. Je hebt groot gelijk, ja. Oh... Ja, hey, Joop, ik bel je even zometeen terug. We worden namelijk achtervolgd door een Zulu momenteel. Kan je ja, niet komt helemaal goed, Martijn. Joop, bedoel ik, kut! Ik ben er echt klaar mee. Het is al laat, ik wil naar bed, ja. Kan jij niet die gast uit de Zulu bellen, Jan? Ja, tot ziens. Wat Jan? Kan jij alsjeblieft even ophalen? Kan jij niet die gast uit de Zulu bellen? Ja, Bartjan. Kan, maar dat, ja, wat heeft het voor zin? Dan zeg je dat hij even moet stoppen. Vraag je ja, het wat aan. Wat is dat dan weer voor een achterlijke vraag? Ja, vraag. Dat doet hij nooit. Maar hij weet niet dat jij hierin zit. Zeg tegen hem, ik ga iemand vermoorden als je nu niet naar me toe komt. Hey. Ik vind het niet eens een heel dom idee. Ja, oprecht. We hebben letterlijk geen andere opties op dit moment. Bel hem, zeg, als je nu niet naar me toe komt met Zulu, dan vermoord ik iemand. Ze blijven ook gewoon gestopt. Schiet ze zo meteen echt neer. Ik maak geen grap, zo meteen gewoon gericht schieten. Het maakt me echt niet meer uit. Hey, Rens! Ik heb momenteel iemand ontvoerd, ja? Joop Bakker. Joop Bakker. Oh mijn god. Yep. En ik wil binnen 5 minuten, ik wil een onderhandelaar, ja? Wat? Wat bedoel je? Wat? Ik zit letterlijk op dit moment met Joop Bakker in de auto, dus... Ik weet niet of dit een goede route is. En ik is, zit trouwens. Letterlijk in de stad. Ik weet niet waar dit heen leidt. Wat? Doe me blijven spreken. Shift S. Ik ben bij... Ik ben momenteel bij de HVL, ja. Ik wil jou daar nu hebben, ja. Of iemand, ik wil iemand hebben. NU! En anders schiet hem dat. Tot zo. En? Viel die ervoor? Hey? Hang op, Renzo. Weet niet of die, volgens mij niet. Dat denk ik, dacht ik al. Volgens mij niet. YouTube heeft twee problemen hier, jongens. YouTube ontvangt onvoldoende video voor... op dit moment. Echt? Maar de Zulu niet, toch? Of wel?
Weet ik niet, ik durf dat nog niet te zeggen, wacht. Maar staat bij mij, YouTube ontvangt niet... Oh, wat ga je doen? Ik zag niet dat je gaat rennen. Oh, gelukkig. Oh mijn god, je gaat hem echt doodmaken. Luister, in leven, jij moet soms moeilijk... Hallo? Hey. Ik lukt, ik kom er niet in. We moeten die dingen zien gaan, vertrouw me, die mijn. Oh ja. Hé! Hey. Oh, pas op. Jan. Jan. Pas op, Jan. Kijk, ze gaan weg! We zijn vrij! We hebben het gehaald! We zijn vrij! Heb jij nog wel voor een debiel? Natuurlijk niet. Oh jongens, we zijn ook echt in een poepauto. We zijn echt in een poepauto. Ik ben echt verdrietig. Er liggen nog wat kogels, ja. Ik heb ze in mijn zak, maar ik kan je... Je hebt ze in je zak! Luister, ik weet ook wel dat ik altijd word gezocht, ja. Ik moet eigenlijk ook plassen in mijn hoofd, maar ja. Kunnen we even een plaspauze doen? Zo, een plaspauze? Prima, in je hoofd, wacht maar. Hier even, dan doe ik even in de bosjes. Ja, nee, grapje. Doe maar. Nee, doe maar. Ik zorg wel dat de plaspauze is. Nee, dat kan echt. Wat de fuck is dat over iets debiels? Gast, wij zijn debiel, dus wij kunnen dat voelen. Dat is waar, ja. We kunnen ook gewoon een makke spoelen en gewoon hier vol van de berg afvallen. Doe maar niet, alsjeblieft. Niet nog een keer. Ik heb die fout al eerder gemaakt. Ja, dat klopt. Kijk, je kunt hier beneden ook heen. In dat huis. Ja, ze zitten vlak achter ons. Ze weten niet op het huis zitten. Echt, jongen. Mijn stream lijkt een beetje volgens mij, jongens. Maar er staat ook YouTube ontvangt niet voldoende video voor soepele streaming. Okay. Geen idee hoe dat kan. Alsof ik iets aan het downloaden ben ofzo. We moeten gericht schieten. Ja, kill ze gewoon. Dood ze, daar zijn we vast af. Ja, dood ze gewoon. Ja, dat kan je toch op je geweten hebben. Schietcursus, ja. Ja, het is toch al te laat om dat op mijn geweten te hebben. Dus. Waarom? Stop hier, stap uit. Dude, ik moet even een goede peer pressure, kom op. Stop! Echt serieus, ik voel letterlijk... ik ga het niet zo beschrijven, maar ik moet nog nodiger plassen. Ik maak geen grap. Ah, jemig! Oh, we zitten alweer in de stad, joh. Ja. Oh, ga naar de pier, dan heb je echt een gijzelaar. We moeten trouwens... Ik denk dat we... We hebben niet heel veel benzine meer in dat opzicht. Deze auto is trouwens ook wel echt de meest opvallende auto die ik gewoon heb. Hij is blauw, lelijk, traag, dik, groot. Net als jij. Beschrijf je nou jezelf? Oh. Ik ben niet blauw, dat is even normaal doen. Ben ik blauw dan? Yep. Oké, wat? Oh, ik weet echt niet wat ik moet doen. Ik zit even te denken. We gaan naar de winkel. We eindigen ons avontuur waar we het begonnen. Hallo? Ja, ja, ze gaan naar rechts. Ja. Ik zit momenteel in een auto en ik word achtervolgd door de police. Even kijken hoor, download ik iets op Steam of zo? Nee hè, nee. Waarom lag ik dan zo? Wat is dit? Nou, mijn internet doet raar. Ben jij iets aan het downloaden? Dankjewel, nee, Alexander. Nee hè? Mensenrechten! Wat? Sorry, wij waren ooit in de gevangenis samen, daar waren geen mensenrechten. Kunnen we hier geen autoswitch maken? En nou gewoon iemand op zijn sneeuw. Dan maak je het alleen maar nog erger, Jan. Een autoswitch, dat is helemaal geen slecht idee. Oké, wat slim, wat de fuck? Kunnen we even naar de ANWB, misschien kunnen die iets doen. Kan je onze auto volteken? Ga hier tanken, links. Ze durft toch niks? Gewoon heel, heel casual gaan tanken hier en dan ben ik echt klaar mee. Ik ben echt pissig. Hoezo? Vandaag, hè? Hoezo? Oké, weet je wat we gaan doen? Ja? We kunnen ook op de fiets. Jan. Ik maak geen grap, de fiets is echt letterlijk perfect om te ontspannen. Hoezo? Ik maak oprecht geen grap, omdat hij overal heen kan. Je kan trapjes op met de fiets. Oh ja, maar ze kunnen toch schieten? Ze schieten niet op iemand die op de fiets zit. Gast, wij hebben al 100 miljoen keer op hun geschoten. Gericht hebben we geschoten. Ja. Stop de auto in Henkie's garage. Vinden ze ons nooit. Gozer, stop in met Henkie. Wat? Ik heb zo'n hekel aan die gozer. Hoezo? Hier, we gaan hier naar binnen. Nee, Jan. Jan. Oh! Het was echt dood. Ik maak geen grappen. Je raakte me bijna, waar gaan we heen? Gast, ze hebben een hittecamera. We kunnen toch niet wegrennen? Nee, we gaan hier tussen over. Wat? Oh mijn god, hier liggen wapens, gast. Oh, kut! Dit is het hoofd van de Riddler. Dit is het hoofd van de Riddler. Dit is trouwens oprecht, de Riddler heeft hier ooit... Oh mijn god, ik wou het zeggen, ik herken het. Luister, ik herken het. Doe alsof ik een gijzelaar ben, alsjeblieft. Ja, dat komt sowieso goed. Mocht ik dit niet overleven, ja. Oké, mag ik dan hier? Wacht. Ik ga nu even een plaspauze doen trouwens. Ja, dan doe alsof we gijzelaars zijn. Ik wil hier uitveiligen. Ja, goed zo. Nee, tot zo. Ik ga even een plaspauze doen. Zie me alsjeblieft niet neer. Nee, ik denk ik.
Kut. Hij is een plaspauze. Hij is een plaspauze aan het houden. Plaspauze aan het houden. Oh mijn god, jongens. Daar gaan we. Daar gaan we. We zijn de lul. We zijn gewoon echt weer de lul. Maar dan op een leuke manier. Oh, maar in ieder geval jongens, welkom bij de stream. Ben je nou nieuw en ben je nou nog niet geabonneerd? Check even of je bent geabonneerd. Je naam komt boven in beeld. Breng deze even nog een stukje verder omhoog. Kijk hoe ver we komen in deze stream. Ja, verder jongens. Ik weet niet, ik vind het wel leuk. Ik vind het gekloot vind ik oprecht heel leuk. Een beetje kloten en zo. Ik wilde misschien gewoon langs de autowinkel mijn auto verkopen, maar dan kom ik met Jan. En dan krijg je dit voor rare shit. Leuk dat je die uitroeptekentjes gebruikt in je berichtje. Huh? Leuk dat je die uitroeptekentjes gebruikt. Oh, weet je. Grappig. Jan. Jan. Help. Jan, help. Alsjeblieft, Jan. Jan is even plassen. Hij is even naar het toilet. Ik heb de hik. Oh, wat kut dit. Ik heb de hik, hik, hik. Jan heeft een kleine, kleine... Klik. Dat is wat ik wilde zeggen. Klik. Jan, Jan, Jan. Bad Jan. Je moet in bad, Jan. Je stinkt. Banaan. Ik heb geen idee wat ik allemaal aan het lullen ben. Ik heb geen idee wat ik allemaal aan het lullen ben. We zijn wachten tot Jan terug is. De politie. Is hij waarschijnlijk aanwezig? Hey, bad Jan. Kan niet als bad Jan. Dat je toch nog als mysterieus persoon bent. Gozer. Alsjeblieft, schiet me niet neer. Haal niet de verkeerde knop over. Ik weet trouwens niet hoe deze dingen werken, ja? Ja, alsjeblieft. Dit is een pistool. Gast, je hebt echt 100 keer geschoten. Laat even... Oh, mijn god. Oh, mijn god. Ik heb niks gezien, Jan. Er is niks gebeurd. Er is niks gebeurd. We gaan verder waar we gebleven waren, kom. Nee, oh my god, ik stop ermee. Wat? Ja, ik doe de shift H-spier, ja, en dan ik schiet. De shift Daar kwam het door, ik maak geen grap. Ik deed de shift H-spier, maar dat is ook maar mijn spier om de top te houden. Maak je zinvol. Fuck. Zijn ze er nou? We zijn echt aan lul trouwens. Ik maak geen grap, we zijn letterlijk te lul. Help! Wil je niet help roepen alsjeblieft? Je hebt hier net zoveel mee te maken als ik. Maar is goed, in het Engels, we doen het roleplay, ja. We doen maar even acteren, roleplay. Ja, we roleplay even. Dat ik, help! Help! Me help! Ik bedoel, help! Me help. Me help. Help! Het is nu achter. Help! Ik schiet hem neer! Maar ik denk niet dat hij zijn vriend gaat neerschieten, over. Help! Hoezo vriend? Oh, wacht, dat hoor ik helemaal niet. Help! Gaan ze het geloven, denk je? Wat? Gaan ze geloven dat ik echt, Nee, natuurlijk niet. Maar gast, help! Ja, maar ze weten... Help! Ja, dit is compleet dom. Ik ben ontvoerd door Bad Jan. Dit is zo debiel. Ik ben niet Jan. Bad Jan, zeg ik. Oh. Bad Jan, wat een kut. Oké, wacht. Ik wil dat je klimt, ja? Oké. Okay. Wacht, ik kan niks. Wacht. Spatie-spier. Ja, spatie-spier. Zit er nog steeds een zoeloe hier of niet? Nee. Ga over de daken. Ik heb het idee dat die fucking zoeloe weg is. Ga over de daken. Als dat zo is, dan kunnen we net zo goed gewoon letterlijk nu gaan hollen. Oh, ik was zo bang dat we daar zo hier zo naar gaan. Dat is letterlijk een afstapje naar een kleine dak. Ik zat achter te kijken. Waar is je winkel? Hebben we geen... Mijn winkel? Wat is er voor een doms? Kan je naar de overkant springen met mijn handen? Dat lukt je. Ik geloof je. Ik hou je vast. Dat kunnen we. Dit kunnen we. Gozer. Oké. Okay. Dit kunnen we. Oh, het komt serieus. Hier. Tof. Dit is echt... Help! Ja, wat dan help? Help! Me help, dat moet ik doen. Oh, sorry. Ik zit te kijken of die Zulu er nog is. Ik kan hem. Dit is zo debiel. Elk skelet zou dat doen. Hé, daar kan je nog naar het dak, daar. Ja, daar kan je naar de volgende dak. Nou, ja, nee, serieus, vertrouw me. We hebben een BMX nodig, een Bumx. Ja, een Bumx. Daar kan je naar het andere dak, vertrouw me. Eerlijk, waarom is het eigenlijk geen Bumx? Bumx. Ga naar het dak daar achter je, links achter je. Dan kan je naar nog een dak. Jawel, dat is het volgende dak. Wat moeten we daarom vanaf doen? Daar komen we weg.
Gozer, ze staan hier overal. Ze hebben dit lemmerk omsingeld. Hier zo staat een agent, daar zit een agent, daar waarschijnlijk ook. Maar het andere dak niet. Vertrouw me. Hier, dit redden we makkelijk. Kom op, Patjan. Ja, ik ben er echt klaar mee, dude. Nou, klim over het hek met me. Dit is echt arm. Dit is zo dom. Dit is zo dom. Help! Help! Alsjeblieft! Ik wil geld. Ik wil niet dood! Ik ben er echt klaar mee. Hier links, hier links. Ik moet zometeen echt nog door je. Nee, alsjeblieft niet doen. Help! Hier is een rampje. Wat is dit nou? Dit is de laatste keer je gaat zonlicht zien. Help! Alsjeblieft, help! Help! We staan nu beneden. Luister. Help! Alsjeblieft. Luister, ik schiet hem neer als jij mijn... Van de oude armen zijn. Rekken. Nu niet laten gaan, ja? Ja, hier heeft u... Wat wilt u? Help! Weg. Nee, ze staan hier in de pijn over. Ik wil twee bumpsen. Twee bumpsen? En dat is? Eén bumps trouwens. Ik ben een Batjan, ja? Batjan. Ja, waarom gijzelt u die persoon? Ik dacht dat u een held was. Omdat ik ben verdriet, ja. Je bent verdrietig. Van, en dit is een crimineel, ja. Hij heeft crimineel. Ooit, hij heeft mij gepest op de basisschool, ja. Dat is niet waar. Het is wel waar. Meneer, help. U wilt een BMX? Een boom. Een boomx. Welke kleuren? Rood graag. Ja. Met twee of vier, ze willen twee bumps, rood van bumps. Ze willen twee, ik wil helemaal niks, ik wil vrij, help! Heel even, ik ben heel even hij wil twee bumps. De BMX, heel eventjes aan het fluisteren. Heb jij nog een wapen of zo? Ik heb helemaal niks. Ik ben hier niet op voorbereid. Ja, bij de oude aardig zijn, bij die keer. Luister. Nee, maar we wilden naartoe lopen. De BMX worden geregeld, maar het heeft wel tijd nodig. Luister, ik ben al een tijdje met deze bezig, ja, met deze man. Hij is alleen maar weg. Luister, luister dan. Luister, hallo? Luister je of niet? Ik ben gek, hè? Ja, daar kan ik niet over leggen. Ja, de gijzelaar moet u wel gaan vrijlaten als we die BMX geven, meneer. Dus ja, dat gaan we ook doen. Luister even, ja? Ik ben nu al een uur... Die gijzelaar gaan vrijlaten straks. Ja, ga je even luisteren? Hij luistert niet. Meneer, hij is boos. Luister alsjeblieft naar hem. Anders gaat hij me zien doodschieten. Hoor je mij? Nu wel. Debiel. Luister even. Ja, zeg het eens. Dingetje, ik schiet hem neer, ja? Maar ik wil hem niet neerschieten. Je wilt hem niet neerschieten, ja. Ja? Vroeger, wij waren vrienden, ja, maar nu hij heeft mij verraden, ja. Ja. Oh mijn god. Maar... Wij hebben gisteren nog gezellig gespeeld, ja, samen in de zandbak. En nu... dit is kut, ja. Maar we moeten wel gaan ruilen, meneer. Dus het is die BMX... Ja, we gaan ook ruilen. De bunks voor deze man. Ja, oké. Okay. Een bunk voor deze man. Ik wil hem niet door zijn hoofd in schieten, nee. Ik vind hem aardig, ja. Maar dit is echt... ik ben hier klaar mee. En... hij... Hij zei nog tegen mij, ja. Mm-hmm. Hij zei, help niet mij ontvoeren, maar ik ben nu al een uur heb ik hem ontvoerd, ja. Uur? Oh. Ik ben al een uur met hem onderweg. Nee, voor informatie. Ik moet al zo lang plassen. Informatie? Over de MBSF. Oké. Wie regelt die rode BMX, laat ik? Ik wil nu een ja, BMX. Rustig. Nu, en anders ik schiet hem neer. Ja, ze zijn een beetje boos. De Batjan... Ze? De Batman. Hij noemde die Batman! Hij noemde die Batman! Noem mij nooit meer Batman! Mijn naam is Batjan. Hé, hey, Batjan. Ja? Geloof ze, denk je? Ja, nee. Moet ik nou met je mee op de BMX, of? Ik kom naar beneden, ja. Moet ik nou mee op de BMX, of? Niet, jij bent ontvoerd. Oké, dan blijf ik hier naar de BMX. Je bent letterlijk ontvoerd. Help! Luister. Police. Maar zit nu ik heb er juist... Ja? Police. Zeg eens. Ja. Waar is mijn rode bumps? Ja, die wordt nu geregeld door collega. Maar die okay. Moet helemaal van blokken pakken. Nee, ik vind deze situatie niet grappig. Nee, dat snap ik ook, maar een BMX is moeilijk te regelen. En het is een beetje allemaal stressvol. Oh ja, moeilijk man. Moeilijk een fiets. Nu! Ja. Hij wil gewoon even die man gewoon een bumps. Dus waar blijft die bumps? Kutname, bumps. 706. Dat is de Batmobiel. Geen Batmobiel. Even normaal doen, Batjanmobiel. Probeer met alle spoeten. Batjasmobiel. Ik zal niks proberen, meneer Kane. Oké, meneer Batjan. Toch, Batjan? Ja, ik weet Batjas. Waar u bent. Ik weet namelijk Batjas. Waar u Batjas. Vond, ja. Hey, nog één. Ik vond hem, weet ik veel. Pluk een bloem.
Oké, okay, wacht. Even luisteren. Dat is een echte lulde. Jij, trouwens. Doe eens Eros. In je hoofd, Eros. Nou. Mijn gijzelaar heeft wat voor u. Oh, nee, houdt u maar lekker in uw handen, meneer. Meneer, hij wil dat ik dit geef. Hij wil dat hij dit geeft. Hij wil dat hij dit geeft, dat ik dit geef. Ik vind hem ook op de grond leggen. Ik vind u knappe man, ja. Nee, meneer, houdt hem maar even afstand. Het is even voor mij. Meneer, help. Alsjeblieft, meneer. Ik heb nog even uw wapen, dus ik hou lekker afstand. Ik hoop niet. Waar is de bunks? Ja, de bunks wordt geregeld. Ik wil een bunks. Weggaan, meneer. Wegrijden. Nee, wacht, deze auto wil ik. Nee, wegrijden, wegrijden. Vorder hem nu. Oké, dan schiet ik hem neer. Nee, meneer, alsjeblieft. Vorder hem nu. Meneer, alsjeblieft. Vorder die auto nu. Vorder die auto, oké. Nu? Ik moet nu fouten voor erover. Let 3. Op. BMX niet meer nodig. Ja, 2. Rustig. Je moet uit. Is de BMX niet meer nodig? 5. Ja. Ah, daar heb je net de bumps! BMX niet meer nodig, komt hij net aanrijden. Nou, wat lullig. Hier. Ja. Oh nee, dat is. Wat is er? Oké. Okay. Ja. Meneer, uw Oh. Dit is de bumps. Hey! Dit is mijn bumps. Nee, ik wil Plaksnor. De bumps vrij. Meneer, laat die geijver. Plaksnor, help! Okay, nee. Eerst wil ik dat jullie afstand nemen. Nee, oké, we houden afstand. Plaksnor, help! Ik ben Gert-Knet! Maar moord ik Plaksnor niet? Ik ben kampioen kickboksen! Oké. Schiet hem alsjeblieft neer. Luister, kan jij achter de auto? Ik wil jullie allemaal achter de auto, ja? Achter de auto. Oké, laat die geijver vrij. Oh mijn god. Oh mijn god. Bent u gewond? Oh mijn god, nee, het gaat op zich met me. Oké. Kan iemand bellen om je op te halen? BMX aan 06. Ja, ga maar gewoon. Ik regel iemand. Kom maar goed. Oké. Ik regel iemand. Belde de politie. Ja. Daar is oké. We kunnen nu achter die BMX aan over. Ik ben net te laat, meneer. Hij is gereld. Ik merk het inderdaad. Je bent echt net te laat, maar hij is op een BMX, dus ver kan hij niet komen. Kunnen we er zelfs achteraan rennen. Ik denk dat we hem letterlijk bij kunnen houden. Als we er gewoon achteraan rennen. Kijk, hier ging eens heen. Oh mijn god. Ik heb rennen met zijn camera, jongens. Oh, wat gaan we hebben ook gewoon 3000 kijkers. Welkom, leuk dat jullie er zijn. Check of je bent geabonneerd. Als je niet bent geabonneerd, maakt het niet uit. Want je kan abonneren en dan komt je naam in beeld. We gaan deze auto scoopen. Oh, wacht. / skateboard. Dat is een goeie. Skateboard. We gaan erachteraan. Op het skateboard, jongens. We gaan erachteraan. In de achtervolging, op het skateboard. Jan is de lul. Jan is officieel de lul. Jan Klomp is officieel de lul. Maar we zijn onderweg. Op zijn BMX, op zijn bumps. Gaat hij ook echt weg. Op zijn bumps. Dat gaat hij toch nooit redden. Oh, mag. Mijn skateboard. Mijn skateboard. Oh mijn god, ik ga ook echt op mijn muil. Oh, wat is dit, jongens. Waar is mijn skateboard nou? Waar is hij nou? Hè? Op de bumps. Hoe lang zijn we überhaupt live? Al 3 uur of zo? Ik wil de grap niet maken, maar dat is per skateboard. Hey, nee, hij is hier. Kijk. Hoppakee. Waar zijn ze heen? Ik ga hem bellen. Oké, moet ik de Riddler bellen, jongens. Ik weet dat het Jan. Jan heeft namelijk hetzelfde nummer als de Riddler. Dat is foutje in mijn mobiel. Met de camera. Ik bel niet met de Riddler, nu ik ben met Jan. Hallo. Jan? Ja. Waar ben je? Welke kant ging je op? Waar ben je, Jan? Dankjewel. Waar ben je? Ben je met de camera? Ja. Hallo? Jan. Is hier allemaal man? Plomp. Dat weet ik niet, ik ga dan niet meer. Waar ben je? Ik hoor je niet. Hè? Hoe kan hij nu al weg zijn? Hoe kan hij nu al gewoon verdwenen zijn? Oh mijn god, hoe is hij weg? Hoe is Jan Klomp weg? Precies 3 uur. Oh, hij heeft het gesprek beëindigd. Waar is hij heen? En hoe kan hij nu al weg zijn? Wat ga ik hard? Oh mijn god, ik ga veel start. Oh. Sorry! Dit was niet mijn bedoeling. Nou. Wacht, wie is dit? Wie is dit? Wouter, gooi. Oh, sorry. Ik verwaar je dan. Weet jij waar een BMX achtervolging is? Een Bumps. Nou, die ben ik zelf ook aan het zoeken. Oh, je bent de Bumps aan het zoeken? Ja. Mm. Dus nee, ik weet ook niet, man. Ik ga je helpen. Komt goed. Ik ben een goede burger. Nou goed, als twee tanden doen bellen. Ja, komt goed. Oké. Okay. Ik ben een goede burger. We gaan Bart-Jan zoeken. Waar is Bart-Jan, jongens? Bart-Jan, waar ben je? Bart-Jan. Oh mijn god, ik doe het weer. Ik doe het gewoon weer. Oh mijn god, ik kan echt niet skateboarden, jongens. Ik ben er echt slecht in.
Ik ben echt fucking slecht skateboarder. Waar is Jan? Waar is Jan op de bunks? Waar is Jan op de bunks? Volgens mij is Jan. Oh mijn god, ik doe het gewoon weer. Pas nou, oh, jij meneer, mag, pas op. Meneer. Ja, wat is er? Mag ik bij jou instappen? Ik ben te slecht skateboarder. Ja, top. Ja, wat is er helemaal aan de hand, man? Ja, ik weet het ook niet. Ik weet het ook niet. Kan jij... Waar wilt u heen? Doe maar politiebureau. Is goed. Yes. Owen Kaanstorp, gemiddelde nood, dikke zijn jou, dikke hype. Aangenaam, Gert Knut. Gert Knut, ik ik weet niet waarom ik dikke zei. Je bent gewoon dik. Je ziet er een beetje dik uit. Ik denk dat je wat een beetje moet afvallen, meneer. Dat denk ik ook. Ja. Nou, ik ben vroeger drievoudig wereldkampioen geweest. Ja, dat zei je net ook al. Ja, dus moet niet met mij fucken. Ja, waarom zeg je dat zo? Ze maakt je geen vrienden. Wacht, ik word gebeld. Oh, nou. Yo, dan, hey, met wie spreek ik? Hoor je me? Hey, Bart-Jan. Hoor je me? Ja. Ik ben ik weet niet waarom je mij niet hoort, ja, maar ik werd net beschoten door Dizzy. Waar ben je nu? Ja. Plezierhaven in de buurt. Oké, moet ik die kant op komen? Hij moet nog steeds naar de politie. Ja, weet niet, naar is het slim? Sorry. Jawel. Ik zou het niet doen als je mij met ja. Ja, oké. Okay. Er is in ieder geval geen Zulu meer voor zover ik weet. Je hebt echt wel gelijk over met de Bumks. Nee, mij hoeft dat niet meer. Nee, niet. Die Bumks is handig. Goed. Die Bumks is echt handig, ja. Wat vindt hij van mijn beugelt? Mooi hoor, breng me maar aan de impound. Is goed. Hey, als je me nodig hebt, Bart-Jan, dan moet je me bellen. Ja, plezierhaven ben ik in de buurt. Ja, je nog, ik kijk wel even. Ik ga wel gewoon even rond. Jo, is goed. Bart-Jan. Met wie heb ik het genoegen? Met Makkes. Makkes? Makkes. Een skateboard, ja, boeien. Boeien, joh. Nogmaals, Gert Knet. Ja, Gert Knet, drievoudig wereldkampioen. Zeker, zeker. Kickboksen. En de zwarte band met judo. En de zwarte band met judo. Ik zal dat onthouden. Gert Knert. Is goed. Ik zou ook Makkes onthouden. Ja, Makkes op je bakkes. Doe dat maar. Makkes bakkes. Makkes bakkes, is goed. Makkes bakkes. Nou, ik weet ook niet wat er aan de hand was. Ik was gewoon aan het rijden en ineens van ja, de auto. Ja, ik was gegijzeld eventjes, maar het zit al goed. Gegijzeld, oké. Okay. Gegijzeld, maar het zit allemaal al goed. Niks aan de hand, joh. Oh, pot. Oh. Top. Hey, nou, dankjewel, meneer. Fijne dag, hè. Dankjewel, Gert Knert. Drievoudig wereldkampioenschap kickboksen. Ja. Geen probleem, hè? Geen probleem. Yes, joejoe. Joejoe. Jongens, in de tussentijd heb ik met mijn verzekering alles geregeld en is mijn auto weer terug in impound beland. Dat heb ik allemaal snel geregeld achter de schermen met de verzekering. Houden we het bij. Hey, kijk jongens, hebben jullie ooit wel eens een Dikkie Dik gezien? Oh, als je het niet wilt. Vroeger, ik heb Dikkie Dik vroeger nooit gelezen, maar ik heb wel, ik heb boeken van Dikkie Dik. Maar ik ga niet uitleggen waarom ik hier een Dikkie Dik knuffel heb. Maar dit is Dikkie Dik. Dus ik wil allemaal even dikke shout-out naar Dikkie Dik in de chat. Spam het even zijn naam. Dikke shout-out naar Dikkie Dik. Oh, dat klinkt wel leuk. Dikke shout-out naar Dikkie Dik. Dikkie shout-out naar Dikkie Dik. Dan doen we dat. Hoppakee, ik weet niet. Ik ga niet uitleggen waarom hier een Dikkie Dik ligt. Ik ben inderdaad niemand verschuldigd. Maar ik wil gewoon even shout-out doen naar Dikkie Dik. Oké, ik ga naar Plezierhaven, jongens. Want daar blijkt Bart-Jan te zijn. Plezierhaven, hoppakee. Dat is als het goed is een beetje daar in de buurt. Nou, gaan we even kijken. Gaan we even koekeloeren. Of wij daar Bart-Jan-man kunnen vinden. Oh mijn god, wat een stream dit, hé. Wat een gekloot. Wat amazing. Wat goud. Kijk, de dikke shout-out voor Dikkie Dik. De dikkie shout-out voor Dikkie Dik is in de chat. Wat leuk. Wat goud. Wat goed. Wat mooi. Oké, we gaan Bart-Jan even zoeken. We gaan Bart-Jan even zoeken. Nou, hoe laat is het? 10:30. Ik heb trek, joh. In een shippie en een serie. Oh. Ja, ik blijf me ignoreren. Nee. Ik zei ik heb trek in een shippie en serie. Als een hint naar jou, als in zometeen. Zo, lekker shippie erbij. Lekker serietje. Oh, zo, wat heb ik daar zin in nu al? Om serie te kijken zo. Oh, wat heb ik daar op echt zin in. Joink. Ik kijk daar nu al naar uit. SO naar Dikkie Dik. Ja, jongens. SO naar Dikkie Dik, jongen. Wat een legend is dat. Wat een legende is Dikkie Dik. Oké, laten we even kijken of wij Bart-Jan op zijn Bart-Jan mobiel kunnen vinden. In de buurt van Plezierhaven. Bart-Jan! Alsjeblieft zeg maar dat Bart-Jan hier is. Nee, hè? Nee. Jongen. Ik ga hem bellen. Ga ik hem ophalen of ga ik hem helpen? Ik moet Bart-Jan nog helpen met dit. Ik vond het wel mooi hoe ik instant vrij werd gelaten gewoon. Bart-Jan heeft hetzelfde nummer als Riddler, jongens. En ik ga niet uitleggen waarom. Mijn mobiel werkt raar. Mijn mobiel werkt raar. Nou, laten we kijken. Kijken of Bart-Jan al gepakt is. Kijken of Bart-Jan al gepakt is inmiddels.
Kijken of Bartjan al de lul is. Volgens mij is dit plezieravond trouwens, toch? Oh mijn god, wat doet de politie hier? Hier ben ik helemaal niet toegestaan om te zijn. Weet je wat? We skippen deze locatie. Doei. Doei. Nou, hij neemt niet op. Dan is hij de lul. Dan is hij aangehouden waarschijnlijk. Dan is Bartjan aangehouden. Zo, wat heeft hij een probleem? Waarschijnlijk wordt zijn wapen in beslag genomen. Oh, wat is hij de lul? Wat is Bartjan de lul? Ripjan klopt, jongens. Mijn auto is niet verkocht. Dus ik ga wel heel even nog langs de autowinkel. Toch even kijken. En dan vind ik het wel mooi geweest. Maar we gaan eventjes kijken. Vind ik altijd leuk om te doen. Want we gaan uiteindelijk mijn RS7 verkopen aan iemand. We moeten nog echt uitzoeken wie die auto wil kopen. Want ik ga hem niet droppen bij Lauwman. Want dan krijg je te veel verlies. Dat vind ik zonde van mijn geld. Om hem daar te droppen. Dat vind ik oprecht zonde van het geld. Zo. Oh. Jongens, welke padje, wat vond ik het goud? Wat vond ik dit leuk? Gewoon het rondrijden met Sander was dat. Dat is natuurlijk Sander. Dat is hetzelfde als de Ridder van hetzelfde nummer. Maar wat goud was dit, zeg. Wat gekloot gewoon. Echt mooi. Echt heel mooi. Nou, we gaan even langs de Lauwman. Even koekeloeren wat we in kunnen. Want een motor, die P1 of R1, wat is het? Ik heb geen verstand ervan, van die meuk. Dat is altijd leuk. Hé. Hey. Ik dacht even dat het een kleinere auto was. Zo, uitstappen. Auto op slot. Wat voor auto staat hier in de winkel? Wat is dit? Oh, zat hier nooit een deur? Nee. Waarom staan de deuren open? Dit is die Jaguar? Elektrisch, toch? Of niet? Of is dat niet deze? Oh, Jaguar, ja. Ik ben echt... Weet je, laat maar. Ik ga mezelf niet eens proberen te corrigeren. Jongens, dit is een Jaguar. Kijk. Top. Mooi Jaguar, hè? Ik ga mezelf niet eens corrigeren hier. Ik ga hem duwen. Hier. Kan ik erin? Nee, ik kan er niet in. Ja, mooie Jaguar, jongens. We houden het bij Jaguar. Ik ga mezelf niet corrigeren. Daar houden we het bij. En dit is een Ferrari. Ook een hele mooie Ferrari, dit. We kunnen even zelfs een testritje maken. Zetten we de motor aan. Hoppakee. Motor aan. Had dat geweest als we weg konden rijden. Arme Jan. Jan, ben je aangehouden? Metergame even. Metergame even. Mag wel. Dan weet ik het niet in game, maar weet ik het op stream. Zijn iedereen is benieuwd. Kijk jongens, ik wil deze namelijk kopen. Die staat bij de Toyota. Dat is niet waar. Ik weet niet wat ik aan het lullen ben. Die staat bij de Yamaha RE. Dit is een goeie, joh. 75.000 euro. Maar in principe hoef ik daar mijn auto bijna niet meer voor te verkopen. Want ik heb bij me... ik heb al heel veel geld. Dat is het ding. Ik heb al 57.000 euro. Hallo. Hallo. Is iemand van jullie hier geïnteresseerd in een Audi RS7? Nou, toevallig een vriend van mij. Wie? Moet ik hem even voor je bellen? Ja, graag. Graag. RS7, hè? Ja, een RS7. Een RS7. Even snel bellen. Ik ben niet live. Nee, dat weet ik. Maar of ben je aangehouden? Dat is toch wel de vraag. Yo, jij wou toch die RS7 kopen? Nee, wanneer ben jij geïnteresseerd in RS7? Daarnaast heb ik daar dan weer geen geld voor. Oh, nee, dat is prima. Geen probleem. Maar ik heb hier ook al iemand die geïnteresseerd. Ik dacht, maar misschien als er meerdere zijn. Oh, ik word gebeld hoor, 2 seconden. Fijn dag, meneer. Hey! Hoe is het, Bartjan? Hey, kom op. Ben je vrij? Habibi. Ja, Habibi? Lastig. Lastig, lastig? Lastig, ja. Ik ben net uit gevangenis. Je bent net echt... Hallo? Hoezo? Ik kan er niet over praten, ja. Je kan of je wilt er niet over praten? Het voelt alsof ik ooit ben doorzeefd, ja. Ben je echt doorzeefd? Ooit. Ja. Ik weet het niet meer, ja. Heel lastig om dit zo goed te doen, snap je? Waar ben je? Dus ik weet de conclusie. Wij hebben... Ja, ik was net met een of ander bakje aan de pad. Wat je ook maar denkt, dat is inderdaad wat er is gebeurd. Dus dat is alles wat ik zal zeggen, ja. Oké. Okay. Ja, ik ben kijken of iemand de auto wil kopen. Ja, sorry, hij heeft op dit moment het geld nog niet. En hij heeft op dit moment het geld niet, dus dat wordt... Oh, op zich lijkt me wel leuk. Ja, sorry. Wil je een auto van me kopen bij Jan? Moet je nu vragen of ik het geld heb? Nee, wil jij mijn auto kopen? Dan kom ik even naar je winkel. Het wordt vast leuk. Rondom. Ik wil die kut altijd van mooi humor. Ja, mooi is, hè? Ik sta nu trouwens bij Lau. Bij Lau? Waar? Oh nee, vrouw bedoel ik, Lamman. Ja, echt een lul. Bedankt. Ja, hey, bedankt voor het leuke avontuur, Jan. Oh. Hey, meneer, dan wordt dat geen probleem. Dan wordt het hem niet. Hey? Nee, ja, sorry. Dan wordt het hem niet. Hey, wat is er? Die Luma, zeg maar, droomauto. Ja, mooi is, hè? Ja. Ja, hij is echt mooi. Top auto.
Hey, ik zie je nog wel ooit. Yes, komt goed. Komt goed. Joujou. Hey, Jan. Ik ben verdrietig. Gozer. Kan je dat nooit eens normaal doen? Je lijkt op een kikker. Ik ben ook een kikker. Ik niet. Jij niet. Nee, jij bent ik een... Ik ben een konijn, ja. Jij bent een konijn. Hé, hey, ik ga lekker slapen de stad uit. Yep, is goed. Ja, ik vond het gezellig met je vorige leven, zeg maar. Makkers van kakkers, ik spreek jou, ja. Komt helemaal goed, Jan. Ik ben verdrietig. Dag. Hé, hey, jongens, ik vond het mooi geweest. We rijden mijn auto even naar de garage. Zet hem even in de garage en dan ga ik lekker serie kijken, Shippy pakken, wat drinken erbij. En daar heb ik nu al ontzettend zin in om te gaan doen. Oh, wat heb ik trek in een Shippy, een serie. Oh, je hebt wel zo'n momenten dat is op zich wel leuk, weet je. Dan heb je van, zullen we een serie kijken? Dan denk je ook van, ja, prima, leuk, weet je. Maar je hebt ook van die momenten dat je echt denkt van, ik heb zoveel zin om nu een volle bak, al zijn er twee volle zakken chips te pakken, wat drinken erbij en dan gewoon een serie te kijken. Hoe chill is dat? Heb je ook zin in nu, hè? En ook gewoon veel te veel chips? Dat je gewoon misselijk wordt? Dat niet, maar... Huh? Kipfrikandelletjes. Huh? Kipfrikandelletjes? Kipfrikandelletjes, wat voor... Oké, wacht. Hey, Jeffrey. Hey, even tussendoor. Ja. Ik zou niet in de omgeving van Blokkenpark komen. Er is hier namelijk een motoragent naar jou aan het rondvragen. Naar Makkers van... Ja. Plakkers. Hey, volledige naam. Weet je ook dat je gekleed bent? Hoezo? Zei hij ook hoezo? Vroeg jij hoezo? Nee, ik heb niet gevraagd hoezo. Nee, oké. Nee, ik ga toch de stad uit nu, dus... Oké. Maar ik ben gelukkig nu bij Rode Garage. Oké, okay, dus nee, is geen goed, probleem. Ik, Maar er werd naar mij gevraagd. Mm-hmm. Ja, moment, ben even aan de telefoon. Excuses. Oké, okay, nee, goed dat je het zegt. Dankjewel, want ik was letterlijk onderweg naar Blokkenpark. Yes. En nu ben ik letterlijk Rode Garage gegaan, omdat jij me belde. Dus daar ben ik echt top. Yes. Ben ik heel blij mee. Oké. Okay. Hey, dankjewel, man, later, man, voor het waarschuwing. Echt oprecht, yes. Dankjewel. Joujou. Nou jongens, het is leuk. Altijd als ik zeg, ik ga mijn stream eindigen, is het echt de kijkers. -1000 gewoon, dat iedereen denkt, nou, daar komt de outro wel, weet je. Kipfrikandel, dat ken ik niet eens, weet je dat? Kipfrikandel, dat ken ik niet. Wat? Kipfrikandel, dat ken ik niet. Dat heb je net vergeten. Was dat de kipfrikandel? Was het toch gewoon een normale frikandel? Dat je vader bij Jan Klomp of zo gehad. Wat? Dat je vader bij die Jan... Wacht even hoor, ik krijg deze hier op mijn neusje. Hey, ik hoor u niet, meneer. Doe je handen eens tegen de muur. Oh, ik hoor je nu wel, ja, tuurlijk. Tegen het paaltje hier? Nee, tegen de muur zei ik. Oh, ja meneer, ik moet wel, ik heb niet heel lang nog in de stad. Dus, nee, oké, prima. We gaan. Heb je wat bij je? Ik heb helemaal niks bij me. Oké. Ja, de heer van Plak is aangetroffen, Rode Garage, eerste verdieping, achterin. Nou, dan duurt het nog iets langer, maar ik ga wel eens stoppen. Ik ga wel letterlijk de stad uit zo. Ik heb niet lang, ik zal letterlijk nu stoppen dus. We hebben nog heel eventjes. Niet zoveel buiten een hoop geld. Hm. Heb jij een ID'tje voor mij? Ja, tuurlijk. Mag ik hem omdraaien dan? Of wil je hem zelf pakken? Ja, je mag omdraaien. Ah, oké, prima. Hey, jongen, ID, wat is de reden hier trouwens van? ID. Ah, dat weet je zelf ook wel, toch? Nou, ja, ik was ontvoerd, maar ik mocht gaan. Je was ontvoerd, maar je mocht gaan. Ja, dat is letterlijk uw agent die zei van, kan iemand je ophalen? Zeg, ik regel iets. En toen ben ik letterlijk iets geregeld. En dan vraag je daarna naar Jan Klomp. Dan vraag ik daarna naar Jan Klomp? Ja, boor, dan, we kregen net te horen dat jij naar Jan Klomp op zoek was. Nou, van wie heb je dat nou weer gehoord? Nou, dat maakt niet heel wat. Ik ben niet naar Jan Klomp aan het zoeken. Je bent niet naar Jan Klomp aan het zoeken? Nee, ik wil letterlijk net de stad uitgaan zelfs. Hmm. Oké, okay. Die G-klasse is voor jou? Ja, nou ja, dat is Luma. Maar ja, G-klasse is een soort van ja, zelfde. Ja, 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 ik snap wat je bedoelt, ja. Allright, kan jij die Luma even checken? Of er niks in zit? Ja, wordt toch gedaan. Top. Allright. Wacht, dan gaan we nog even het een en ander uitzoeken. En ja, prima. Prima, joh. Ik ben gewoon... Ja? Ik ga meewerken. Ja, ja, dat bedoel ik. Ik werk mee. Ik zou ook als ik jou was. Ja, ik heb ook niks bijzonders, hoor. Ik heb letterlijk niks bijzonders hier. Ik werk gewoon mee. Okay. Hey, ik hou jij die nog even op zak. Ja, prima. Prima. Binnen 3 minuutjes bij je. Yes, helemaal goed, joh. Nou, dat dacht ik net de stad uit te gaan. Ik was letterlijk aan het lopen. Altijd wat ik doe is mijn auto inzetten, dan loop ik weg en dan wil ik mijn outro doen. En dan, klaar, done. Maar we wachten nu nog heel eventjes, maken we dit even af en dan zijn we klaar.
Jammer dat ik had niet moeten zeggen dat ik ging stoppen, want nu zijn er duizenden mensen weg. Omdat ze zeggen dat als ik ga stoppen, ze gaan de mensen weg, weet je? Maar als ik dat niet had gezegd, had iedereen dit nog gezien. Druk even, ja, ik heb zwart geld bij me, maar ik weet niet eens meer hoe ik daar aan kom. Ik weet oprecht niet eens meer hoe ik aan zwart geld kom. Ik zeg gewoon dat het alles in deze stad is duur. Je moet altijd kunnen tanken. Altijd gekrasloot, weet ik veel wat. Alles in deze stad kost cash. Ik zeg dat wel gewoon. Ik heb zwart geld bij me. Wat is hier nou gaande? Mijn hele auto wordt onderzocht daar. In de verte, kijk. Mijn auto wordt onderzocht. Maar ik heb niks in mijn auto liggen, dat is het mooie. Ik heb letterlijk niks in mijn auto liggen. Dus ze hebben niks. Ze hebben niks. Ik was gewoon ontvoerd. Ik was letterlijk ontvoerd. Ik heb dit legit niet gedaan, wat? Die zwart geld aan me gegeven? Nee, dat heb ik ooit een keer gedaan. Volgens mij met Eduardo zaakjes of zo. Geen flauw idee hoe ik aan zwart geld kom. Geen flauw idee hoe ik aan zwart geld kom. Volgens mij Eduardo. Maar ik ga wel gewoon... Alles in deze stad kost geld. Als ik 2000 euro op zak heb, dan meestal omdat ik dan capina. Weet ik van wat. Dat is mijn excuus. Niks bijzonders. Er zit geen diep gedachte reden achter. Ja... Volgens mij hebben ze niet zoveel om me aan te houden ofzo. Volgens mij hebben ze geen grondig bewijs om iets van me te willen. Ze hebben letterlijk geen bewijs om iets van mij te willen. Kijk jongens, ik heb deze avond 2 blikjes cola. Op. Allebei zero. Zero proef je toch altijd wel. Ik blijf altijd het verschil proeven bij zero. Dat is het ding. Ik vind zero lekker. Normale blijft lekker, maar zero is wel iets beter. Huh? Ik dacht dat jullie cereal zo lekker vond. Nee, ik zeg maar, het verschil proef je bijna niet, maar je proeft zeg maar altijd een beetje het verschil. Alleen, zoals vandaag dat ik cola bij jou had, dan merk ik dat ik gewoon... Maar misschien komt het omdat ik nu ook... Nou, trouwens, ik weet het niet. Ik weet het niet. Hij is niet over datum in ieder geval. Ik heb een keer cola van het daar over datum en het was vies en ik had het niet door. Ik dacht dat het aan zero lag. Dus sinds toen vond ik zero niet lekker en letterlijk een week later kwam ik erachter dat het gewoon dinges was. Over datum en daardoor was het vies. Oh mijn god. Is er wel een hond, jongens? Ze hebben gewoon een hond. Oh, ik wil niet wijzen. Ze hebben een hond. Wat leuk. Wat amazing. Wat amazing. Ik ga Jeffrey appje sturen dat ik gevonden ben. Wat heeft Rick voor profielfoto, jongen? What the fuck? Oh, dit is Jerry. Lijken op elkaar, Jeffrey. hebben me gevonden. Niks aan de hand. Doh. Zo. Nou, je mag even omdraaien, handen tegen de muur, wordt aangehouden op verdenking van medeplichtigheid aan voertuigdiefstal. Voertuigdiefstal? Hoezo? Ja, gewapend. Ja, dat is toch gewoon mijn auto? Ik rij me om, ik denk mee hoor. Laten. Ja. Maar... En het vluchten voor de politie, mogelijk medeplichtig. Gaan we zo meteen op het bureau verder uitzoeken en dan komen we er ook nog bij op terug. Oké. Je hebt in ieder geval recht op een advocaat, mocht je die niet kunnen veroorloven, wordt hier toegewezen door het Openbaar Ministerie. Ook of niet te antwoorden op de vragen die we gaan stellen. Ja. En heb je recht op tolk, mocht je de Nederlandse taal niet beheersen. Dat komt wel goed. Collega. Ik moet wel oprecht, althans ik, ik ga zo de stad uit. Maar ja, ik prima. Ik let op. Ik ga gewoon zo de stad uit, jongens. Of ik nou een scenario ineens aanga nu, of niet. Ik ga gewoon zo de stad uit, dat is wel het ding. Ik was letterlijk nu net van plan om de stad uit te gaan. En dit is niet dat ik nu veel langer... Over zo het ook, dit. Ik vind het altijd leuk. Maar... Ja, met wie zit ik in de auto? Gaat je niks aan, vriend. Hey. Of is dit een andere persoon? Is. Andere persoon? Andere persoon. Andere persoon, oké, daar weet ik niet wie je bent. Pas op dat je niet te hard remt, meneer. Want straks komt Joof nog op de toeten. Dat wil je niet hebben. Ja, dat heb je wel eens. Dat heb je wel eens, hè. Streamsnipers? Nee, vast niet. Nee, joh. En anders, boeien. Maar ik denk het niet. Oh, nou, dan handelen we dit even snel af. Dan handelen we dit even snel. Wat gebeurt hier allemaal? Wat zijn die schaduw? Is je ook die schaduw hier? Of... Even wacht. Wat is dit voor schaduw hier? Wat gebeurt hier? Yes. Ga je mee lopen? Ja, natuurlijk joh. Prima. Ik kan wel wegrennen, maar... heeft niemand zin in. Wat is dit? Horen jullie dat ook? Wat?
Wat? Ik hoor ineens een lingling. Een lingling? Wat gaan we het cellencomplex of verhoor? Wat doen we? We gaan eerst even cellencomplex. We gaan eerst cellencomplex. Ik dacht dat ik eindelijk van de drukte af was vandaag. Ontvoerd door een of andere Batjan. Pak die maar. Gestoord is de kop. Ben ik vrij? Heb je iets bij je? Handboeien. Heb je iets bij je? Nee, ik ben al geveerd. Ja, dat doen we nog een keer. Ja, prima, maar ik heb letterlijk niks bij me. Niet dat ik weet. Oh, ik was niet bedoeld. Ik heb bij me letterlijk niks. Bijzonders. Nou, vooruit, die joint mag je houden. Oh, je mag hem ook hebben hoor. Waarschijnlijk heb ik die een keer in mijn broekzak gekregen van iemand, geen idee. Ik heb kicksmokes niet. Krijg je rare netvlies van. Vind ik kut. Nou, mag je even blijven staan, kom een collega eraan. Ja, prima. Mag ik me dan omdraaien of moet ik blijven staan? Nee, je mag je omdraaien. Oké, prima. Yes. Er komt een collega aan. Nou jongens, geen idee waarom ik word aangehouden. Ik was niet gegijzeld, ik weet het. Maar volgens mij letterlijk was er niet zoveel bewijs. Geen idee. Maar we zullen het zien. We zullen het zien. Ik ben moe. Ik ga serie kijken zo. Ik heb er ontzettend veel zin in. Ja, en kipfrikandelbroodjes. Kipbroodjes, ja. Kipfrikandelletjes. Oh, lekker airfryer meuk eten. Heb je patatjes? En patatjes? Oh ja, dat heb ik zo. Ja, patatjes. Frikandelletjes. En dan gaan we geen chips. Doe chips een andere keer. Mm-hmm. Gaan we gewoon airfryer meuk eten. Mm-hmm. Lekker, hè? En dan serie kijken. Ja, daar heb ik zoveel zin in. Om lekker serie te kijken. Frikandellen. Dat erbij. Gaan we gewoon een hele maaltijd maken. Zo. Dan gaat je headset. Kan iemand opschieten? Want ik ga letterlijk zo de stad. Als iemand mij hoort. Hallo? Is er iemand? Jongens, ik kan wel leuk hier zijn, maar geef hem maar even snel als veldstraf dan boeien. Maar ik wil gewoon weg. Ik wil legit weg. Wat heb je dat? Yes, hallo. Hi. Hey. Volgens mij hebben we elkaar je noemen. Ja, vorige keer was dat zwemmen. Met die hele rare advocaat. En dat is het shit. Ja. Dat is raar, ik kom je wel even uit te horen over een paar dingetjes die zojuist zijn gebeurd. Ja. Dus ik denk dat het makkelijkste is dat ik jou even meeneem naar een kamertje. En dat ja, verhoord. Vind ik helemaal prima, ja. Wil jij van te horen nog een raadsman daarvoor hebben? Nee, joh. Ik niet die weer dan van vorige keer. Nee, dat daarom. Ik ken niemand anders, dus dat doen we maar niet. Ik zou wel niet uitloggen. Alright, dan ga je straks te lul zijn. Ja, maar gast. Hallo. Ik heb ook gewoon een leven hiernaast. En dat gaat zeg maar boven dit. Sorry? Ga je lastig doen of niet? Nee, ik heb helemaal... voor mijn gevoel heb ik sowieso niets gedaan. Dus ik denk dat ik alleen maar in meer problemen kom. Als ik iets doe. Kom. Ja, natuurlijk joh. Ik loop gewoon rustig mee. Oh, we gaan zo. Dat goed. Ja, maar ik loop over mee. Ik ga niet moeilijk doen verder hoor, jongens. Maar soort van. Medeplichtig aan... Een pistool op mijn hoofd hebben. Ik weet niet of het mensen nog aanwezig zijn die te plaatsen waren. Ja, ik kan. Ja. Ik heb wat mensen uitgehoord, dat komt goed. Rechts, voorkeur. Dat maakt me echt reet uit, oprecht. Links hoor je meestal de minste mensen die bij het cellencomplex zitten. Als hij al de mensen horen die niet wil horen. Neem plaats. Ja! Ja. Even kijken, dan pak ik heel eventjes het dossier dit. Nee, een beetje. Zo. Check hoor. Goedendag. Hey, jij was net te plaats, of niet? Oh, nee, niet. Huh? Sorry. Ik was vanaf het begin betrokken. Oké, wat kom je doen? Ik dacht ik ga voordelen, maar was ja, tot nodig. Dan gaan we eerst even uithoren over hoe of wat en dan weet ik pas of die medeplicht is. Ja, dan kleed ik me weer even om. Juist, zo gaan we doen. Even kijken. De feiten waarvan je verdacht wordt, dan ga ik je even voorleggen. En dan leg je daarna heel even uit wat zeg maar daar de onderbouwing van is. En dan kun jij dat in ieder geval... Ja, ze hebben mijn rechten trouwens niet volgelezen, klopt. Maar ja. Je wordt in ieder geval...
verdacht van de medeplichtigheid van het gewapend... Oh, we zullen de donatie even checken, jongens. Stelen van een voertuig. Dat is gebeurd ten hoogte van de A1 voor de Binsberg Business 1 van de 2, als het goed is. Dat is die winkel die daar zit. Ja. Daar ter hoogte is dat gebeurd. Dat is toen gespot door een politiehelikopter. Mm-hmm. Daarbij is iemand kritiek gewond geraakt. Mm-hmm. Die ligt nu... Nou ja, als en ik weet wel door wie. Ja, ja, daar bent u dus bij gespot, medeplichtig. En het leek er in ieder geval voor de agenten op alsof u op dat moment daar niet gedwongen aan meedeed. Niet gedwongen, oké. Okay. Nogmaals, dat is hoe het... Ja, nee, ik laat je uit hoor. Ik ga niet moeilijk doen nu hoor. Ik wacht tot jij gewoon al je dingen hebt gedaan. Daarna hebben we ze geconstateerd dat jullie met hoge snelheden gevlucht zijn. Voor de politiehelikopter daar ook nog meerdere malen op geschoten hebben. Ja, als ze wel maar recht volgen. Ook ingevlucht. En dat is de hoogte van het IKEA-gebouw. En daar zijn jullie beide binnen geweest. Een periode van ongeveer 4 à 5 minuten. Voordat jullie in gesprek waren met een onderhandelaar waarbij u in één keer een pistool op uw hoofd had. En het in één keer een hele andere situatie werd voor ons. Daar lag op een gegeven moment eerst de prioriteit bij de persoon met het pistool. En vervolgens is de conclusie getrokken dat we u ook nog willen uithoren hierover. Ja, dat snap ik. Ik snap de verwarring. Absoluut. Maar ja, dat is dus in ieder geval wat er geconcludeerd is vanuit ons. Dus ja. Ik probeer heel eventjes heldere zaken te krijgen, zodat OM kan beoordelen of ze dat willen veroordelen of niet. Ja, nou, ik kan in ieder geval zeggen dat ik vanaf... Hoe is het trouwens met hem geëindigd? Voordat, dat was sowieso mijn vraag. Die persoon? Ja. Om het nog licht te zeggen, die ze lichtelijk doorzeeft. Oké, nou... Nou, kan ik in ieder geval zeggen dat ik vanaf het begin af aan... ik stapte letterlijk vrijwillig in. Waar mijn auto begon het allemaal. Ik was op zoek... Mm-hmm. Zal ik gewoon het hele verhaal vertellen? Wil je dat? Hoe het gegaan is? Ik heb de tijd, dus ja. Ja, prima. Ik heb niet heel lang de tijd, hoor. Maar ik zal even een versie vertellen van het verhaal. Goed. Ik was met in mijn RS7. Die wil ik graag verkopen namelijk. Ik kreeg een belletje van Jan. Hey, hallo. Weet ik wat, hij belt me altijd op rare momenten. En ik zeg, wil jij toevallig mijn RS7 kopen? Hij, ja, nou, ik daarheen. Nou, ik kwam op het punt dat hij toch niet wilde kopen. Zijn we samen in mijn auto gestapt, werden we staande gehouden. Nou, toen zat ik eerst vrijwillig in zijn auto, weet je. Dan werden we staande gehouden. Nou, toen volgens hij knijterhard wegrijden. Nou, als wij 100 op de snelweg rijden, harder zelfs, ga ik er niet uitspringen. Dus op dat punt was ik na het vrijwillig ingestapt. Maar ja, wat doe je op zo'n moment? Uitstappen? Natuurlijk niet. Toen bleef het maar doorgaan en doorgaan en het duurde allemaal langer. En op een gegeven moment kwam er zelfs een pistool in de kwestie. En toen werd ik even geschokt. Van wat de fuck gebeurt hier? Mm-hmm. En op een gegeven moment kwam letterlijk op het punt dat ik zei van... Ik wil niet meer meedoen. Ik wil weg, weet je. Laat me gaan. Ik vond het leuk op het begin dat hij niet achtervolging maar een beetje te zijn. Maar hier wil ik niet medeplichtig gaan zijn. Ja, want hij is ook uiteindelijk nog een overval gepleegd als het goed is, toch? Een overval gepleegd? Nou, jij heeft veel dingen geluld. Hij heeft heel veel gedaan, veel geschoten, veel gestrest. Ik heb nog net niet in mijn broek geplast. Maar volgens mij is er geen overval. Heeft hij geen overval gepleegd? Althans, nou ja, wat wij weten is dat in ieder geval richting die winkel ten noorden van de stad zeg maar is geschoten als het goed is. Dat weet ik oprecht niet. Of u daar ook bij... Nee, dat weet ik oprecht niet. Dat u daarvan afgesplitst. Nee, dat weet ik oprecht niet. Daar wordt ook niet van gedacht hoor, maar dat... Nee, weet ik. Maar ik ben oprecht heel eerlijk hierin. Ik heb geen idee. En op een gegeven moment was ik het zat en toen wilde ik echt gaan. En toen zag hij eigenlijk de optie in om mij als gijzelaar te nemen. Want ja, hè, dat is een goede manier om weg te komen. Ja. Ik kan ook wel weglopen, maar ja, dan is hij echt de lul als hij één keer uitstapt en weet ik veel wat. Ja, hij heeft natuurlijk een pistool, maar ik was best wel een goede optie voor hem. Dus als ik niet meeliep, dan kreeg ik kogel door mijn kop. En toen zijn we op een gegeven moment inderdaad naar die plek waar je dat zei. Eigenlijk de hele route lang al. Dat was al ergens in het noorden, werd dat verteld. Weet je dat ik mee moest lopen, alles wat ik doe. Mm-hmm. Uit het ging je een auto stelen, moest ik mee. Anders kreeg ik kogel door mijn kop. Nou, ingestapt. Nou, nog een keer, om niet een keer denken dat ik dood ga. Verder kwamen we bij het huis aan. Toen ging je even nadenken. Toen was je heel even snel in zijn hoofd weg. Vandaar dat het wat langer duurde. Mm-hmm. En toen kwam hij terug. En toen in één keer pakte hij me vast. Zei hij, nou, we gaan nu naar buiten. En toen weet ik wat, alleen op zijn manier. Hij is... Op begin kon ik hem niet serieus nemen. Maar omdat ik hem niet serieus kon nemen, was ik bang dat hij echt zou schieten, weet je. Mm-hmm. Ja, dat is eigenlijk een beetje wat er gebeurd is. En toen uiteindelijk werd ik vrijgelaten door hem. En toen zei de agent dat ik mocht gaan. En toen heb ik iets geregeld en ben ik weggegaan. Ja, klopt. Nee, dat klopt. Meer kan ik eigenlijk er niet over vertellen. Alright. Toen er een politiehelikopter aanvliegend was richting het noorden, voor dit incident,
Ja. Toen zijn de twee personen gesport op het strand. Ja, dat was ook de reden dat ze op de terugweg de hele kustlijn nog hebben gecheckt. Ja. En daar bent u op een gegeven moment opgevallen op de snelweg. Ja, klopt. Was u degene die ook op dat strand aanwezig was? Ja, dat klopt. Werd u daar ook al onder druk gezet? Behoorlijk. Er was nog geen wapen in het spel, als dat is. Nou, weet ik niet of die bij jullie was, maar ik wist dat hij een wapen al had. Ja, oké, maar was die geborgen of was die op dat moment getroffen? Die was wel geborgen, ja. Maar ja, ik ben niet dom, weet je. Ik ga niet, als ook al heeft hij hem. Althans, was hij geborgen? Ik denk het. Oké. Dat ging allemaal heel snel ineens. Het ging echt ineens heel snel. Gaan we er binnen. Van auto naar auto. Gingen we. Alright. Renzo. Ja? Heeft voor jou op dat moment dat hij op dat strand stond, was er al geschoten, dus... Nou, dat kan. Had hij al onder druk gezet worden met een vuurwapen? Nou, dat bedoel, dat zeg van ik een overval was trouwens geen sprake, naar mijn weten. Alleen, ja, kleine pitstop om te tanken. Straks wat ik door de acht. Nee. Ja, nogmaals, het is gewoon een ondervraag van persoon over de feiten. Nee, maar dat je ook een beetje context nu krijgt. Ja. Meneer, ik denk dat het verstandigste is, want u had tijdgebrek, zei u, hè? Ja. Wat is dit? Ik heb gezegd wat er gebeurd is, meneer. Meer kan ik er oprecht niet van maken. Schreeuw, joh, gek. Ja, het is jij nog heel specifiekere vragen hebt natuurlijk, voor specifiekere momenten, maar het ging allemaal zo snel. We gaan sowieso aan de hand van uw verklaring kijken of dat overeenkomt met het verhaal wat afgelegd wordt vanuit... Ja, prima, tuurlijk. Komt uit de camerabeelden van de Zulu. Tuurlijk. Maar dat kunnen we of doen terwijl u in hechtenis zit, maar dat is misschien overbodig. Wat ik kan doen is, ik kan u later even een mail sturen als u snapt wat ik doe. Ja, prima. Met daarin een dagvaarding. Dus het kan zijn dat u dan nog terug moet komen. Mm-hmm. En als u dan terug wordt opgeroepen, zou het kunnen zijn of voor een verhoor, of omdat u dus nog wel als dader wordt geacht, zeg maar. Ja, of als dader wordt door het OM. Kan ik misschien tegen die tijd een advocaat regelen? Is dat een optie? Ja, nee, maar dat zou nog wel een aantal dagen overheen gaan. Ja. Dus dat hoor ik zien we dan. Stel dat is dan op dat moment aan de orde. Ja. Ik krijg weer een schotsmoment. Stel dat is op dat moment aan de orde, dan wordt u wel verwacht om u op het bureau te melden. Mocht dat niet gebeuren binnen 2 dagen, dan wordt er een verzoek tot aanhouding voor u uitgeschreven. Dan wordt u zoals vandaag weer van opgehoord. Ja, prima. Ja, komt goed. Dat komt helemaal goed. Heeft u dan alleen nog eventjes een... even kijken hoor. ID of zo? Ja, sowieso even uw ID. Okay. Roos zijn rood, Roeveen is verraderlijk, thanks voor de stream, Max en Ray eet smakelijk. Dankjewel Rodney voor de 5 euro en voor het leuke compliment. En een compliment voor het leuke rijmpje bedoel ik. Dikke shout aan jou man. Dan nog Sander met 3 euro, aparte situatie to be honest. Wie is uw advocaat? Ja, die moet ik dan... Oh, sorry, die moet ik dan nog regelen, dat is het ding. Okay. Ja, ik dacht anders kan ik het via daar doorsturen, snap ik bedoel. Oeps, wacht nog één keer, anders kan je... Ja, het gaat meer om die dagvaarding doorsturen op het moment dat dat nodig is. Dat ja, nee, ik heb nog geen advocaat, dat zou ik dan moeten regelen. Ik stel je zo even donatie verder, Sander. We moeten even kijken op welke manier we dan nog in contact kunnen komen. Je mag mijn nummer. Dat als ik in de stad ben, dat je me gewoon mag bellen. Als dat een optie is. Ja, dat is wel een optie. Dat vind ik geen probleem. Doen we dat wel. Ja? Ja. Oh, Kan ik er nogmaals, dat het niet gebeurt hoor, maar mocht het gebeuren ook. Ja. Ik geef je gewoon mijn nummer. Alright. Oh, dat doe je niet via hier, hè? Dat doe je via hier. Ook. Ja. Hier, zo. Ja, mocht dat dus nog gebeuren. Ja. Mocht dat dus gebeuren, dan wordt er dus inderdaad nog gebeld. Is vaker gebeurd. Mocht het niet gebeuren, dan hoort hij niks. Of dan krijgt hij misschien nog een bericht van, joh, je bent. Ja, prima. Volledig vrij. Ja, 14 maar is helemaal goed. Is helemaal prima. Oh. Hey, is goed meneer, dan. Nou, dan ik zal in de tussentijd wel even contact opnemen met de advocaat, zodat je in ieder geval weet wat je recht hebt. Ja, daarom. Dat komt goed. Hoor je dat nog. Dat komt helemaal goed. Hoe heet u eigenlijk? Renzo. Renzo, oh ja, dat was het. Oké. Hey, nog wel even één dingetje. Ja? Excuses voor de manier waarop u werd aangehouden, maar dat is toevallig de eerste eenheid die u spotte. Ja, ik werk mee. Ik bedoel, als ik niet mee zou werken, dan had het een ander iets geweest, maar... Dat had u eigenlijk wel zo nodig. Nee, maar in ieder geval, dat was een beetje een lullige manier. Maar nee, prima, joh. Oké, ik neem u in ieder geval even mee naar buiten en dan... Ja, ik loop wel gewoon mee, joh. Alright. Renzo. Yes? Ze verzoeken Zulu, gaan we weer de lucht in? Negatief. Oei. Zo.
Ja, ik vorige keer hadden we nog een leuk avontuur, hè? Was ik helemaal vervoerd en zo. Weet hij vanuit Renzo gaat en zijn genen zo de lucht in over. Dat was echt, echt heftig. Nou ja, mocht dat, misschien dat het binnenkort met die ervaring nog nodig is, maar het zie je wel. Nou, ik hoop het niet in ieder geval. Ze willen vluchten in een helikopter. Zien jullie die schaduw hier ook? Sorry? Die bewegende schaduw, of ben ik dat alleen? Ja, dat is, ja, okay. Dat is de televisie. Maar als u in ieder geval daar uw voertuig weer mee wilt nemen, het slot is alleen wel open. Oh, hij is meegereden. Nee, komt goed. Daar ben ik eigenlijk wel blij mee. Ik had al gedacht, nou, dan moet ik nu weer gaan rijden. Alright. Top. Wens ik u nog een fijne dag verder. Yes, hetzelfde. Joe. Nou jongens, we zijn er soort van goed van afgekomen. Sander met, hey, volgens mij hebben ze mijn auto gerepareerd, of niet? Hebben ze mijn auto gerepareerd? Ah, zo. Weet ik niet. Hey, Sander met de 3 euro donatie. Aparte situatie, maar het lijkt me niet dat, ze, dat dit er iets is waar ze op kunnen pakken verder. Nee, ik denk, ik heb het ook gewoon volgens mij best wel goed afgeluld. Geen idee. Verder mag ik gewoon aangeven dat je zo snel mogelijk de stad uit wil. Wat is een leuk scenario? Ja, ik vond het amazing, Sander. Ik vond het oprecht echt zo goud. En ja, ik had ook gezegd dat ik zo snel mogelijk de stad uit wilde. Maar het is willen en niet moeten, weet je. Dus dan vind ik het ook lullig om het scenario uit te gaan. En ik kan ook wel een brompot zijn en dan gewoon weg willen. Maar ja, daar heeft ook niemand zin in. Dus, even kijken of ik nu wel mijn auto kwijt kan. Ik denk het niet. Volgens mij is hij nog steeds stuk. Maar we kijken even hoe ver we komen. Rijden we naar Blokkenpark. En dankjewel voor de 3 euro donatie. En dat is inderdaad goud. Ik vond het echt geweldig. Ik weet niet eens hoe lang ik live ben. Volgens mij ben ik echt al belachelijk lang live. Oh, zo! Oké, weet je wat? Auto hier. Even achterkwint. We zoeken het maar later uit. Hey jongens, dank jullie wel voor het kijken naar deze stream. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik ga even leuk outro muziekje voor jullie aanzetten. Misschien is er wel een nieuwe. Hey, calm music. Er is een nieuwe. Is deze leuk? Is die leuk? Kijken. Ja, op zich. Een beetje cool cat muziek. Hey jongens, dank jullie wel voor het kijken naar deze stream. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Bedankt voor het abonneren als je nieuw bent. Bedankt voor het liken als je geliked hebt. Ja, dik shout-out naar Sander voor het, weet ik veel, wat gekloot dat we deden. Oma ook gewoon naar de gang van het begin. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende keer. Spreek je later, glaasje uit. Ik heb nog steeds zo'n mooi dingetje die ik ooit heb opgestuurd gekregen. Hoe heb ik die ook alweer opgestuurd gekregen? Huh? Via je vaders bedrijf. Huh? Via je vaders werk. Is hij toen naar hun werk opgestuurd van mijn vader? Ja, ik ga hem toen mijn adres geven. Dus je hebt dat... Ja, oké, okay, prima. Ik denk dat ik nog nooit beseft heb van hoe is dit eigenlijk opgestuurd. Want we hebben het adres nooit gegeven. Deze heb ik ooit een keer gekregen, dus dat ben ik. Het staat letterlijk spreek je later, ook verkeerd, dan spreek je later, glaasje water, tel tot 4, flesje bier. En dan staat eronder, Max Dekker. Jammer dat er niet Max op stond, dat had ik nooit gemaakt. Maar, jongens, eigenlijk spreekt het voor zich. Dikke shout-out aan iedereen. Dank jullie wel voor het kijken, tot de volgende keer. Doei. Tot spreeks. Houdoe, Oetmon. Groetjes thuis, doe de groetjes aan je tante en je oom. En je hond en je kat. Dag. Letterlijk gewoon dag. Ja, gewoon dag. Wat een goede muziek dit, hè. Ik ben echt een goede streamer. Ik ben echt de beste streamer die er is. René, ik ben de beste.
Nee.